IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Slaapschepen groeit. En daarom zijn we op zoek naar nieuwe collega's die met ons mee willen bouwen aan bijzondere projecten op en rond het water. Binnen onze organisatie hebben we verschillende vacatures. Van techniek en projectmanagement tot financiën en planning. Ben jij op zoek naar een nieuwe uitdaging waarin je jezelf kan ontwikkelen? Solliciteer en groei met ons mee. Maak je die kleer voor het grootste zielevenement van het jaar. Van 1 tot en met 8 augustus brengen wij het Scootseziel dichtbij. 64 scootjes, 4 klassen in 6 verschillende plakken, 28 wedstrijden. Maak je het mooi, van de kant, het wetter of weerstek best. Feel de street, de passie en de emotie. Dit is de IFKS. Geef voor alle info naar ifks.frl en onze social media. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hegel Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hegel Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van stijgers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. In de haven van Harlingen, waar zwaar werk de routine is. Al 20 jaar staat KTF klaar voor hijswerk en transport dat niet vanzelf gaat. Van bruggen tot windmolens. Van scheepskasco's tot superjachten. Kranen tot 500 ton. Speciaal transport door heel Europa. KTF Harlingen, waar kracht en vakmanschap samenkomen. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.
De C-klasse is on het inzielen. Er staat wien en was het net leeuwen, want we hadden trui nog om, maar het is Code Giel. Het wordt het een warme dag. Welkom en goeiemorgen bij die treien van de IFKS bij Heeg. Welkom ik heren, Sjoerd, Mart, mooi dat je me bij binnen, commentatoren van de C-klasse. Ik hiet al iets beetje het waar, Mart, want Ja. je hebt grip even contact met mijn waarman Jan Jonkman. Ik heb even bezocht een tabel in en dat is wel lukt. Wat zei het er? Nou, Jan die joeg aan dat dat we het aan één stuk terug kunnen zielen. Want we hebben nou een treien, maar lietse uitzitters in de fjouwer. Giet wat meer naar het eerste dan nog. En vanmiddag kan het een fjouwer, maar misschien uitzitters in de vier wijzen. Dus alle klassen kunnen je het zielen. Alle klassen kunnen je het zielen. Dat wordt voor het eerst deze week. Ja, dat is ik zei. Ja, want juist het de C-klasse Wolsielekind. Die hebben nou de eerste wedstrijd gewoon, Joet de tweede. Als we nog even weer rondjoggen naar Juster. Wat voor die wie het voor de IFKS C-klasse? Ja, ik denk dat we een dag hier met vrij lichte omstandigheden. Het wie een windkrachtje 2. Ik nog wel mooi, hij skifte hier en daar wel een beetje. Maar wel, eigenlijk degene die wij tipt hielden, die kwam me toch wel goed uit de verven bij. Dus we hebben een mooie dag aan. En de koprinner, de vrije vogel van Eus, die roenen wel een heel lang uit. Dus dat wie wel... Huis, Ja, Hester Joet, ik ben vertrouwen in of wordt dat een hele oren die terug oor wetter, oren wien? Nou, we hier te krijgen even hoor, maar ik denk wel dat hij zeker wel goed mee gaat van. Maar als we Joet dus in mee zetten, dan zouden we misschien de waagsdom wel die Joet Waarop Renneseel? voorop Renneseel, ja. Ja, Sjoerd, waarom de waagsdom Joet? Waarom hem die als favoriet? Nou, we hebben een beetje meer winjoerd. Ik denk dat het kip wel leidt. En zoals juist direct, ze kwamen net super uit de stad waar, maar ze zielen toch vrij gemakkelijk weer naar voren. En dat zien we eigenlijk sneun in de lichtere omstandigheden dat ze vrij gemakkelijk tot veel naar voren taskarrelen. Dus als het Joede en mooi zit, is een goede start, dan kan ze een heel mooi komen. Ja, dan hebben we het even naar de orenkant. We hebben een favoriet, maar waar valt bij hem op die het minder goed mooi komt? Nou, eigenlijk nog net echt per se iemand die duidelijk naar voren komt van waar we meer van hier verwachten. Dus ik denk dat er best wel een mooie strijd is bij de eerste 4, denk ik. Ja, is ik misschien nog dreig te zeggen? Nee, in een echt volslaande wedstrijd. Ja, een oral-wedstrijd. Ja, precies. Ja. Ze binnen het inzielen, de wedstrijdcommissie die leidt de baan erin. Hebben jullie al een idee wat de commissie dwaarzeel joet? Ja, ik denk dat we zo vol mogelijk op een delbaan variëren. Dat komt een beetje door de vergelijking met Juster en jij Juster. We hebben een beetje beperkte ruimte. En de wind stiet nou nog mooi in de lengte van de vluzen. Dus ja, dan is er op een delbaan eigenlijk sowieso is dat de mooiste optie. Maar qua ruimte technisch is dat nou exact. Ja, wat voor wind zit er? Is het een beetje een constante wind? Ja, hij liep het nou wel redelijk constant. Zoals Mart zei, hij neemt nog een beetje daar en hij zit nog een beetje om. Maar hij is mooi verspreid door de markt. Dus ja. Ja, Mart, als we dan wat meer wien hebben voor de C-klasse als Hewitt, of als Juster, dan hebben we minder wien. Wat doggen de skippen dan Hewitt Oors? Wij houden ze rekening mee. Nou, ik weet net of iedereen die luxe heeft natuurlijk, maar vaak zet je er dan wat een orenvak op, maar je met iets minder bolling erin. Want Hewitt wil je dan iets vlakker vak hebben. En ik vaak strop je de tuigen wat vlakker, zodat je wat minder bolling erin hebben. En dan worden de tuigen wat vlakker en dan kan de wien wat makkelijker uit. En dan, de wedstrijd je wat minder scheef in. Want zo'n je hele holle tuigen hebben, dan hing je er wel heel erg in. Ja, dus daar houden ze wel rekening mee in de trim. Zweden, gebeurt er nog iets mee? Het kan dat de Zweden, er zitten schakels op. Dat die misschien iets meer naar voren gaan of iets meer naar achteren. Ik denk dat ze nou een beetje naar achteren gaan, ja. Ja, en waarvoor is dat goed dan? Nou, er is natuurlijk een verhouding tussen die vak en die zeil. En het is maar krek werden wat meer druk stiert. En stiert er vol wat meer druk dan in de vak, dan dus de Zweden wat naar voren ta. Zodat de kop net helemaal naar beneden ta gaat. Dus dan vangst die wat meer op. Ja. En heeft achter wat meer druk, dan zet ze wat meer naar achteren ta. Zodat de kont net
Zoals ze meer Vergeet. eigenlijk van nature zo rug mogelijk terugvaren. Dat was me eigenlijk, mooi draait. Nee, klopt helemaal. Dat is Ja. minder hoesten sturen als skipper misschien ook. Ja, dat is eigenlijk het ziekje nou, dat de skipper zo weinig mogelijk hoeft te sturen. Want iedere stuurbeweging kost het weer gang. Ja. Want dan gaat het helm of het roer gaat er wat skeef achter en dat kost het gewoon gang. Dus Ja, dan remmen ze eigenlijk het wetter. dan remmen ze het eigenlijk Ja. een beetje, ja. Maar mooi tot wetter liet hij. Dat is de bedoeling. Ja. Ja, dat is ziekje naar de beste balans. Ja, nou kregen we een vraag van de joggers. Dat je hem nou een vraag, ja, stel ze gerust in de reacties. We kregen de vraag over het scootje de toekomst. Ja. Ik zie het vliegen hier mooi skipper Sander Meter. Hij is natuurlijk nooit de SKS gang op het Huizemer scootje. Wat is de toekomst eigenlijk van scootje en waarom is die er niet meer? Ja, de toekomst dat is een scootje dat het Willem Zwaga een aantal jaren kocht van de commissie van de Zuidwesthoeken. Eigenlijk de eerste kampioen in de SKS. En hij had dat kocht met het doel om de jeugd wat meer toekomst te jan. Om in het scootje een kans te krijgen. Flint hier hebben we de Sjoen dat Sander Meter de wiermachine ploeg. En die ging naar Huizum. Wat eigenlijk dus een beetje de bedoeling is. Wat eigenlijk een beetje de bedoeling is. Het is misschien wel wat sneller dan verwacht. Ja. Maar eigenlijk niet de bedoeling dat hij er een periode op zou zielen. Maar het is natuurlijk mooi dat hij nou op Huizum zijn platje voen heeft. En het skip loopt nou helaas stil. Maar ja, het zou wel mooi zijn dat er in de toekomst weer iemand mag iets zien en daar een nieuwe ploeg op krijgt. Ja. Ja. Is dat wat voor Jim? Sjoerd? Misschien? Nee, hè, wij zitten hier prima besplak. Ja, een mooi commentaar jou. Ja, en je ziet mooi in de SKS vanzelfs. Maar je hem eigenlijk skipper in de SKS? Hij heeft een achtergroen? Nee, ik het totaal net, maar maat wel. Maart wel. Zou dat wat wezen, Maart? Of bleef ik gewoon mijn manning en lekker hier bij het commentaar van IFKS TV? Ja, als je een omke hebt dat een periode lief het dat voor de Zuid zocht. En die kwamen dus achter dat wij skipper mooi worden. Maar ik zelf heb die ambitie net. Nee. En ik net de kunde, denk ik zelf. Maar Ik de ambitie net. Ik de ambitie net. Nee, want wat voor functie heeft je aan boord? Ik zit sinds dit jaar bij het stuurboordzwet. En daarvoor in het verliezen heb ik een 15 tot 20 jaar bij de scoort zitten. Ja. Nou, mooi plakje, is het mooi hoesjoch. Ja, zeker. Ja, hartstikke mooi. Nou, je zullen dadelijk weer mooi in het hok commentaar van deze wedstrijd. We wachten het nog helemaal af. Volgens mij leidt het een redelijke baan in. Ik zeg wat Ton lezen. Ja, het lijkt het dan toch wel een op en del, volgens mij, hè? Ja, en sinds juster hebben we de op en del met de dubbele gate. Baan 5. Baan 5. Ja, we hadden al juster even kwart hoorn inderdaad. Maar Johan van der Meulen, de commentator van de Lietse A-klasse. En die zei inderdaad, baan 5 komt erbij. Ja, dat is een hele mooie baan, Jerrik. Maar... Nou, daar binnen meningen wat over verdeeld, nee, maar dan vreven Sjoerd even. Oh, de meningen ik verdeeld onderling, Jerre? Of, Ja, dat valt ik wel een beetje mee. Maar het zien voor zich tegen. Op zich is het een hartstikke leuk concept. Want je krijgt wat meer de kans dat je vanuit het cruisehaak het Vaardewiense rak in vanuit een mindere positie gauw weer de ontsluiting vindt. Ja. Het is wel zo dat het mij zeker bij een beetje meer wien kan het best wel gevaarlijk wezen. Omdat je bij die bovenboeien... het is wat onvoorspelbaarder wat in tegenstander giet. Welke boei pakt er nou? En dat je op het laatste moment de kamertje om een orenboei te pakken. Ja, dan is het soms is de tiert en de romte beperkt om daar nog op te reageren. Ja, wat binnen dan de ideale omstandigheden vast aan baan 5? Nou, zeker net meer wien als nou, denk ik. En daar is ik wel aardige breedte nodig in die mar. Hè? Want die gate die leidt al eigenlijk al 6 skiplengtes uit elkaar. Dus maar 120 meter is die boeien uit elkaar. En dan moet je eigenlijk daarna in het Vaardewiense raak moet je die breedte benutten kennen dat die skip hem heel breed uit hun paard kiezen kennen. Dus zaten wie nou die zou het nog wel kennen. Giet er echt verder naar het eerste ta. Dan komen we meer in de breedte van de mar in plaats van in de lengte. Ja, dan wordt het dan is het wetter gewoon te snel, Jere. Ja, en ik bij het opcruisen, ze gaan natuurlijk allebei een orenkant op. Dus dan heeft misschien ik nog wat meer breedte nodig. Ja. Nou, hier verwachten ze hem dus net. Nou, misschien nou nog wel, maar ik weet het net. In principe is de baan mijn enkele boei bovenin
ja, zwaar het ook voor kostelijke televisie en mooie strijd. Dat is dan wel echt leuk voor u en de volgers vanzelfs om dat te zien. Nou, ik het in de gaten, de Waaksdom houden we het in de gaten. Nog even om daar dan, als we die in de gaten houden, wat voor ploeg zit erop? Ja, dat is voor mij een ploeg die al best wel lang bij elkaar zielt. Ze heeft voorheen altijd op de Breiberg zielt. Hoe lang precies weet ik net, maar wel die zielen wel wat langer dan 4-4 bij elkaar, zeg maar. Dus en die ben enthousiast weer in dit nieuwe avontuurstap. Mijn nieuwe skip en een nieuwe volskip heeft ze gekocht. Ze heeft het skip een beetje verbouwd van het winter. Dus een enthousiaste club die ik wel een beetje maar dit skip hopen een beetje meer en de nieuwe volgskip, zeist? Ja, Dus, ze het net alleen investeert in het scootje, maar ook in nee, dat is heel belangrijk. Hè? De comfort. randzaak moet ook goed voor elkaar wezen. Dus ze hebben voor mij ook het volskip van Ulbeswagen hoe naam. Ja. En ze komen uit Workum, is de thuishaven? Ja, klopt. En daar komt de bemanning goed bij? Of is dat wel wat... Volgens mij ben het voornamelijk inderdaad mensen uit die omkrieten. Uit die hoeken wel, ja. Nou, we horen ze in de gaten. Even zelfs dus de Vrije Vogel die het nou nog boppen onsteert 0,9 punten heeft. En dan wacht ze met hoe de rest het doet. Een heel soort succes. En Wille, ik ben heel benieuwd wat ze ervan bakken, jongens. De C-klasse, dadelijk dus. Om kwartier dan is de start hier op het dijtrijden van de IFKS op de Hegememar. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Goedemorgen alweer. Vanuit onze commentaarpositie hier op de Hegememar. Maatje wij op voor de tweede wedstrijd op de derde dag van het IFKS-kampioenschap voor de wedstrijd van de C-klasse. En ze hadden we al een beetje voorspeld. Hier varen we mooi op een delbaan. Hier op de Hegememar. De wind stiet mooi in de lengte van de mar. Dus wij verwachten een mooie strijd, Mart. Ja, we verwachten zeker een mooie strijd. Was zoals al zei, dus inderdaad de op- en delbaan. Maar de groene vlag erin. Dus dat betekent dat we stuurbord om gaan. Ja, stuurbord om. Zoals we juist direct eindigen binnen bij de Grote A. Het denk ik een beetje te krijgen, maar hoe de wien op hoe de mar heen stiet. En we hebben eigenlijk alle ingrediënten die beloven een prachtige dag. Mooie wien, Sintje erbij. Hartstikke volle publiek hier al, nou al op de Hegememar. De hele armada van volkskepen die is hier juist weer heen veen. Dus we zijn weer op binnenwetter. Ja, en als je weer even naar de winnaars van de oude heren. En dan hebben Flint hier net zield. En dan in 2024 weer dat de Treijdwarpen met Enne de Vries. In 2023 de Ut en Thuis met Luc Elzinga. En in 2022 de Fria Frisena met Age Bandstra. Wil ze hier ik al een paar scootjes die hier aan het inzien binnen. En we zitten denk ik nog een 12 minuten voor de start. Ja, we hebben nou nog een krachtje treien in de wien. En dat zei ik wel 12 minuten, maar als ik even naar mijn klokje zeg dan. En je zorgen weer dat de IFKS-vlaggen er al in hangen. Ja, dus we zitten al in de 10 minuten. Zit al in de 10 minuten inderdaad. Dus je hebt in beeld dus klokje zo'n hele minuut tot de start. Dat betekent dat doet 2 hele minuut de
startprocedure echt wordt opstarten. Maar de 4 minuten. Ja, en dit is dan wat we nou zeggen, dat is, dit hing het op het startskip. Dit is dan, ja, ik ken net heel goed zeggen, maar een rode tonnen met de nummer 1 erin. En de groene vlag. Dit is hoe dan de skippen terugkrijgen welke route de vaart wordt. Ze hebben allemaal een handboek en daar staan de routes in. Ja, de Ziele was de tweede wedstrijd natuurlijk. Ondanks dat het de derde dag is. En die wedstrijd van Sneun, die wordt dus, de organisatie doet hun best om die wedstrijd toch te zielen. En dat zal dan waarschijnlijk waar die wijzen. Als wij eigenlijk een rustdag hebben met die IFK's, maar dan kunnen ze dat moment mooi beroepen om die wedstrijd van Sneun in te hellen. Zodat we alsnog een kampioenschap krijgen, maar ze volle mogelijk wedstrijden. Ja, nou hier ik van de Moon de Waarman even aan de lijn en die was al wat van, het wordt wensje wel heel dreig om in te helpen, want die versteeg nou al dat er misschien wel stierten van 30 knopen in kunnen zitten. Dat betekent mooi lopend windje. Mooi lopend windje. Ja, en dan wil het natuurlijk, want volgens mij hel je we dan in op het Tjoekemaar. Ja. Ja, daar is het net altijd jet, dus ja, daar wordt nog wel een spookje dan. Ja, zeker. Dat is net een fijn plak om een heel soort wien te zielen. Dus er nog een dikke 4 minuten voor de start zitten. Zullen de skippen al op een del varen achter de startlijn. En ik al, om even waarom te komen op dat verhaal van al die wedstrijden, mocht het zo wijzen dat er net een mogelijkheid wordt om die wedstrijd in te hellen. Zou dat natuurlijk schande wijzen, want je wil ze volle mogelijk zielen. Maar voor een volwaardig kampioenschap heb je, ik meen, minimaal 4 wedstrijden nodig. En dan heb je een gildig kampioenschap. Zou je daar net aan komen, dan is er wel een uitslag. Maar dan wil je net kroon tot IFKS kampioen. Nee, maar de waasomstandigheden van de rest van de week, die liet je poer best. Dus dat en goed komen. Ik heb er ook wel vertrouwen in dat de organisatie ergens in deze week nog wel een gatje vindt om die wedstrijd toch ergens in te hellen. Verleent hier bijvoorbeeld... Inmiddels we derde het skotje voor de 4 minuten. Ja. Vorig jaar hebben we bijvoorbeeld de eerste dag op Lemmer de C-klasse nog een keer achter de A-klasse onhand. Om zo toch aan die wedstrijd te komen. Ja, want dat is hier natuurlijk ook altijd nog een mogelijkheid. Dat ze letter op de dij starten. Achter de orenklasse weer aan. En dan ben wij er vanzelfs ook gewoon weer bij, hè Maat? Dan ben wij er ook weer bij. Moet dat werktechnisch al nog wel een beetje regelen, maar dat komt vast goed. Ja, we bellen wel even. Het is de Lonneke die op bakboord eigenlijk contra op de rest vaart. De alle skippen beginnen op stuurboord die in beeld wie een zeer die kant uit varen. En de Lonneke die kiest ervoor om de orenkant te gaan. Dus zich meer onderop een lijn te positioneren Aasen. Want dat hele spul van positioneren dat begint nou al. Dat wie het skot voor de 4 minuten. Wederom maar i-vlaren, maar de buitenomregel. De Waaksdom en de 2 gebroeders van Jan Overwiek die komen nou alweer om op bakboord. En dan is nog trein een hele minuut. En in tegenstelling tot de dag van Juster. Maat, als zijn skip goed op gang is in zijn start, hoe lang duurt het dan om weer zo'n skip uit te remmen als de betiert is? Ja, dat denk ik wel een 20 seconden doorheen, hè, voordat het echt weer echt de gang eruit. Ja, daar heb je natuurlijk verschillende manieren om dat te doen. Dan kun je de zuilen helemaal losgooien. Dan kun je de zwutten er helemaal ingooien. Dat meesten erop gaan staan zodat ze tot de groen slepen. Maar ik wil er wel gebruik maken van een remsek of van een put die erachter gooit. Ja, nou maar dat bij de IFK's officieel net. Oh, nou dan is dat weer nee voor mij. Ja, nee, dat mooi officieel net. Ja, dan hebben ze alleen nog de mogelijkheid dus om de tuigen los te gooien en de zwutten erin te doen. Als we nog een 2 hele minuut voor de start zitten.
En hier bij de eenvoudje bijvoorbeeld, als ik dit zou zeggen, dat ze de nokken wat uitgooien. Hè? Dus de gaffel een beetje zakje letten. Ja, dan bloedt de wien net in de tuig. Die waait er alle uit, dan heeft geen druk in de tuig. Het is hier Eus Nieuwenhuis met een vrije vogel die vrij heeg onder wien als laatste in dit richtje ontsluit. 2 minuten. Het zijn natuurlijk hele andere omstandigheden dan dat we juist er hielden. Toen we het gang zaak dat de dicht bij de line luidest. Omdat er weinig wien wie en dat was net te let wezen. Zo we Joetje en dat ze er wat sneller bij binnen. 1 minuut 50. En hoe verspreidt het er nou hoe die startlijnen? Het is links in beeld Harry Heidsman, maar de Ale die onder de letterkant is, denk ik. Ja, want we zitten nog op een oorlogminuut en die is nog een stukje van de line ouw. Hier de 3 haringen hebben met het witte tuig, maar daarachter die iets wel. Ja, en we jaren alles klapperen. De gangen uit, net onloeken. En zoals er inderdaad zou de zwitten erin. Ja, dus je bij de meeste skippen nou ik het bovenzwut erin hingen. Het bovenzwut is het zwut wat aan de kant zit waar het tuig net aan is. En dat wie het skot voor de 1 minuut. Dat betekent dat iedereen nou onder de line moet liggen. Dat is bij voorbaat al vals. En moeten zij buitenom. Dus, de 3 haringen die zitten hartstikke heeg. Het gevaar is wel dat die skippen die daaronder liggen geen gatsje vrij litten voor hem, zodat er net tussen is. En dat zie we nou gebeuren. Ze kennen er net tussen, met de boven het staatskip Del. Ja, en dan moet je oestar en gijpen en dan ontsluiten, maar dan ben je nooit meer op die voor die start vanzelfs. En ik denk dat het hier weer de zinnenkening is, krijgt zoals Juste die helemaal onderin zijn plakje ziekert. Ja, en die hebben dan, die komen echt maar in tegenstelling tot die jongens helemaal bovenin, maar een bultgang hoe de lijn in. We zullen bovenin ook al een paar skippen die, ik denk dat dat de Waagsdom is, die daar op de betier door de lijn heen gaat. Ja, die worden dan, dus we derde startskot jaren. Dan kan het bij haast net missen dat er een individuele valse start. Ja, dat zien we nou ook. En we hier ook een fluitje, dus dat betekent dat de umpire ook in actie is. Ja, dan zeggen we op het startskip inderdaad de vlaggen met een blauw kruis erin. En dat betekent dat er een individuele valse start is. En we zien je boertje 11 en Jochen, dat binnen de Gerrit Iense en de Taijefte. Ja, dan wie het dus net de Waagsdom, maar de Taijefte die er helemaal bovenin te betiert wie. Weer een Posma die is mooi vrij fut. Het wil een beetje te volle afstand tot de eenvoud. Je wil er eigenlijk wat dichter onder zitten. Dan heeft degene boven die krijgt wat meer last van die. En nou heeft hij een heel lang werk om een beetje richting die lijn van die eenvoud te kroepen. Ja, dus eigenlijk zullen we zeggen dat die krijgt wat een mooiere start heeft dan de eenvoud. En als je voor mij bovenin, midden in het beeld, hoe stuurboord, Eus Nieuwenhuis met een vrije vogel draaien naar rechts. Is dus net helemaal lekker op die startkamer. Dit zijn de onderste 4 skippen. Maar de meest bovenste van de Singelier. Hier maar de witte tuur, de Breibek. Dan zien we de Lonneke nog. De eenvoud en de zinnenkening. Ja, en dan binnen denk ik die 2 skippen die we daar op dat groepje van treien linksboven, om het zo maar even te zeggen. Die voorlopig op de beste plek starten binnen. Dat is Sibren Gossen van der Velde, Jan Overwiek en de Waagsdom. De Waagsdom die zal wel een beetje last hebben van Sibren Gossen van der Velde, maar die is wel. Maar het is toch Jan Overwiek die goed in de startblokken zit, kijk eens eerst. Nou is het zaak om op een plak te komen dat je vrij draaien kan. We zien de Waagsdom nou ver draaien al. En het is Sibren Gossen van der Velde die
die nou de regie in handen heeft en het moment van draaien en uitziekje. Ja, want dan heeft de Waagsdom waarschijnlijk iets te volle last van Sieberengossen van der Velde, maar die iets wel. We zien dat Willem Posma met de zinningening toch al vrij dicht onder de eenvoud zit. Ja, je ziet toch de skippen wel wat meer erin heen dan Juster, hè? En volgens mij zullen we daar de Waagsdom weer weer omgaan. Of heeft hij dan die straf gekregen van de umpire? Dat ze een roentje draaien. Dat denk ik. Ja. Je daar inderdaad het tuur goed in. Wat is daar iets gebeurd? Ja, want de moest die straf nemen zo snel mogelijk als dat kan, hè? Ja. Nou ja, en dat wie dit net, volgens mij. Nee, want we zeggen krijg de beelden dat het wel wat jadder koe. Ja, en als je daar linksboven in beeld inderdaad de twee gebroeders. Het hem nou wat heger dan de skippen hieronder in beeld. Ja, maar dit groepje hier onderin, die zullen toch wat oud wasje. Wat door de Iertswel en de twee gebroeders. Dus die zal wat de volle meters mooi zijn in de cruiseraak. Want het zijn die middelste twee, die Sieberengossen van de Veldeheren, die we sjurren, die kan bepalen wat het moment van draaien wordt. En die maakt het dat voor hemzelf natuurlijk zo ideaal mogelijk. En dan heeft de rest een beetje pech. Ja, je ziet weer dat de zinnekening aardig in lijn is, kwam maar de eenvoud. Misschien wel iets meters is hij wat inroende eenvoud, maar... Ja, die komt nou ook in een positie dat hij last krijgt van de zinnekening. Onderboord is Sjembe al haast bij de vaargeul. En dat is in dit wetter een hindernis. Dus daar moet ze beslist net doorheen. Dat is het einde van het wedstrijdwetter. Nee, want als je dat de zinnekening nou net vrij draaien kan voor, sowieso net voor de Lonneke. Dus dan zoen zij, ja misschien zoen ze er wel achter Del kennen, maar dan zoen zij vrij rond tevreden voor de wal. Ja, en dan moet de Lonneke draaien. Tje, die draaien nou echt. Dus dan hebben ze onrop. Dus ik alle gear draaien. We zullen nou de lege wal die draait er die kennen we wel even terugzetten misschien, maar ja, dan zit je er helemaal onder en nou heb je er de minste last van. Ik denk toch dat deze hele groep op 4 hoe de leelijn in is. Hè? Dus die heeft juist de volle meter shield. Is mijn inschatting. Dus je bij Willem Posma al een knik op gescoord. Een beetje vieren. Ja, want je ziet de twee gebroeders, die is ik hoe stag ging al. Oh, een protestvlaag in het wand. Oh, een protestvlaag inderdaad. Ja, dan liep het mij dat die haast op de lane leidt. En ja, de skippen rust ervan, die binnen al wel een eind 4 shield. En nou is er één skip wat helemaal naar de rechterkant van de cruiseraak is gegaan. En dat is de Vrije Vogel. Hoe komt dat aas nu tussen de Vrije Vogel en de Ierswel? Komen die wat bij elkaar in de buurt? We zien hier de Vrije Vogel. Die komt uw bakboord straks aan op een tonnen. Komt Sieberengossen van de Velde dan nog voor Del? Ja, daar zien we ze. Ja, en dan pakt de Ierts wel hier 10 punten voor het sprintklassement. Ja. Hij wie juist er even gastcommentator. Ja. Bij de Lietse A. Toen heeft hij hem nog even wat tips, joh. Nee, dat net eens. Nee. Maar ik denk dat er wel goed uit jongen het hoe het moet. Ja, hier zien we inderdaad die groep die helemaal daar bij die girls ziet. Dat die boei dik oesielt, hè. Dus dat deze twee die dat feilloos dient.
uit de stad waar. Slag zo lang mogelijk maatje. Net de led draaien. Beslist net de volle meter zielen. Nee, we zien hier de twee gebroeders om de spreader heen gaan. En na hun knappe start van juster hebben zij nou weer het tweede plakje. Volgen terug de vrije vogel. Die juster eerste waard. Ondanks die te lette start eigenlijk toch die kar naar rechts het maken. En dat lekker in die vrije windzielen. Nou ja, het pakt redelijk goed uit voor ze. Dan hebben we daar op plakje fjouwer de lege waarden. Volgen door de Lonneke. Dan zien we op 6 de Singelier. Mooi daarachter Willem Posma. Mooi de Sinnekening. Dan krijgen we de eenvoud van Remy de Boer. En dan wordt het hier straks weer even spannend, want dan komt de Waagsdom er weer aan uw bakboord. En er is een piskip op uw stuurboord. De eerste zal de voordeel kennen. Dus we hier nou links onder in beeld de beelden zeggen van nou het skip. En we binnen hier aan boord van de Waagsdom. Die zet je nou de draai in. De stuurboordskip hem aardig rond te oerletten zodat hij er mooi tussen kan draaien. Hij hoeft natuurlijk net te draaien. Hij mag hem terugzetten, maar... Maar er is nog wel wat werk aan de winkel om uw voorspelling te laten uitkomen. Ja, dat... Stel dus net teleur. En wie de alen van Harry Heidsma die via te let op de startlinie heen en dan toch een beetje ontsluiting vindt in de staart van het peloton. Als je weer het tredje en je weer de breibek, maar het witte tuur en de twee erin. Dan moeten er nog 2 scootjes omheen. Hè. Dat binnen de Tijefte en de Gerrit Iensen. Beide maar de valse start. Die moesten dus helemaal weer om. Dus we... Deze Giepje, dus het net. Hier de Gerrit Iensen. Plakje nummer 4. Dan zien we er achter in beeld nog de Tijefte. Die nog aan de wien op de bopperste ton aankomt. Ja, dit ben nog steeds de Iertwel en de twee gebroeders. Zij aan zij in het Vaderwiense raak. Ja, dus we zien hier de Iertwel zien we hier net op de track en trace, maar die loopt er wel degelijk voor. Die loopt voorop, volgend door de twee gebroeders, excuus. En daarachter de vrije vogel. En als je eigenlijk de skippen erachter, die ligt al wat breder uit. Die zie je wat meer de rond voor vrije wien. Ja, nou staat goed dus, als het voorop luist. Dan kist hij zo'n Vaderwiense raak aardig meters winnen op die achtervolgers. Gewoon goed in de wien, zo volle mogelijk naar beneden te sturen. Net de volle meters mooi. Omdat alles wat achter die zit, volle brede uitmut om vrije wien op te ziekje. En ze hem als je draaien op zich wel een gatje naar de rest van de skippen. Dus hier onder in beeld de Tijefte om de tonnen geert. En dat is dan de nummer 15. Ja, je zullen ze lezen inderdaad, die hier wel. Steeds op kop.
Dus eigenlijk alle skippen met tuur gestuurboord. Alleen nog de... Als je nou ook de zinnekenning trouwens de gijp inzetten. De Lonneke is dat. De en de Lonneke lege waarden. en de lege waarden. De Wakensdom gijp nou. Die gijp nou ik. Proberen ze toch een beetje los van elkaar te komen. Als je hier nou ik de eenvoud, dan wordt het spul ik oer. En dat is zwierwerk, hè, zo'n gijp. Zeker als wat hudde waait. Ja, dan komt het erop aan. Als je we de iert wel, die helpt fokkeloert, hel je ze er al uit. Die zal bijna bij de tonnen wijzen. Die mooi rustig en beheerst. Als je daar krek voor het kopje zeggen we de linkertonnen. Ze zal waarschijnlijk kiezen voor de rechtertonnen. Dan sturen ze nou wel. Dus daar de vrije vogel ik de gijp in zet. Ik kan nou mooi de fokkeloert er in lei uitheljen. Tuur dekt als het ware de fokhou en dan wordt het een stukje minder zwier. En ik snap op zich wel dat die oren boeit kiezen. Ligt het erop, hè? Op het moment we hebben het pas hier en dat er gijpt wordt, dat die wien een beetje meer in kruishakpensioen een beetje meer naar links daar is. Dus tactisch een goede keus. Dat denk ik wel. Het is, die boei lijkt het wel wat ietsje minder verdedigd te lezen. Je moet nou nog een heel eind naar die boei daar. En Simon Gossen van der Velde die zit al in, maar die hier is wel in kruisrak. Ik giet de twee gebroeders om de tonnen. En de vrije vogel die zal wel stredden de orentonnen kiezen. En dan denk ik dat ze haast op hetzelfde moment om de tonnen gaan. Dus dan is het straks zien hoe ze boven weer uitkomen. Je ziet het inderdaad. Het scootje meest rugs wat al onder wien loopt, dat is de vrije vogel. En die komt dus aanzenik vrij gauw die vaargeul weer in als hindernis. Ja, we zien hier in het midden van het beeld nog een redentonne liggen. Dat is de starttonne. Dat is net een geultonne. En we zien daar rugs een oorskip varen. Daar zal de vaargeul ongeveer wijzen. Varen inderdaad in de geul. Dus tot daar mooi ze zielen en dan zullen ze hoe start moeten. En voor mij gaan ze nou al. En volgens mij zien we hier de zinnekening als vierde om de tonnen gaan. En die kwam ze pas als zonder boven. En die een mooi slagje ophellen. Wie zit daar dan achter? Dat is dat Remy de Boer. We hebben de lege Walden. Die kiest voor de rechtertonnen. Die is van 4 naar 5. Inderdaad, denk ik inderdaad dat het Remy de Boer is. Die daar ik voor dit tonnen kozen had. En linker. Is Nieuwenhuis, maar de vrije vogel die zit even in een mooie slag. Want dat hij gaat sowieso denk ik voor de twee gebroeders Del Azen. Die ben beide, de Iertswel en de twee gebroeders ben beide, we hebben omdraaid aan bakboord. Het had net volle hoor, maar hij komt in ieder geval heel dicht in de buurt van de twee gebroeders. Hij ging er een beetje letter in de ton in. Hij laat natuurlijk nog wel een stuurboord. Ja, dus dan is even de vraag. Als hij het net helpt, giet hij erachter del of besluit hij om te draaien? Hier de tonronding van de Alen. Als de meesting op het achterdek de scoort aanloeken, dan loekst hoe meer dat ze me aanloekst, het moet natuurlijk wel mooi op maat, maar loekst het skip als waar ik een beetje naar de tonnen ta. Hoe meer druk dat ze achterop krijgt, hoe meer dat die kop omheen gaat. En het is de vrije vogel die hier onder de twee gebroeders draait. Midden in het beeld.
Zorgen dat de Sinnekening en zijn achtervolgers de slag wel wat meer oud maken. Liet je wel een beetje leger te lezen. Op de hoek die ze varen inderdaad. En dan is de eenvoud de eerste die uit het richtje bijgeeft. Het treintje. Kijk, de Sinnekening nou ook. Hij wie denk ik wat te goed, hè? Dat Seren ook wel een onderslag waar uw strijd kopper in zitten. Hij waart dan te goed op bakboord. En dan zit je daar waar waar de Sinnekening ziet en de eenvoud een beetje in de buitenbocht. Dus dan draait hij wie maar mooi en dan draait hij maar mooi. Maar ja, dan zit het automatisch dat je nou weer een mindere slag in mutten. Hier hebben we de Sinnekening in beeld. Binnen weer naar stuurboord draait. Die ligt wel een stukje heger te kennen dan de eenvoud in het midden van het beeld. Ja, en het is toch Jan Overbeek, maar de twee gebroeders die aardig stand weer te houden in die positie ten opzichte van de vrije vogel. Ja, die kan nou net veel draaien. De skippen is beide op bakboord. En dan is het... dan krijg ik de keuze wat de vrije vogel doet. Ze kunnen proberen iets leger te sturen, dat ze wat meer afstand nemen. Maar eigenlijk wil je een beetje heger sturen, dat je steeds meer in lijn komt te lezen. Dus je nou Jan Overwiek volgens mij ook veel draaien. Dus weer aan boord binnen van de Waagsdom. Als je hier de meesten bij het zwut erin traapje. Ja, want we hebben natuurlijk de oude 2 dagen eigenlijk tot net maar ondiep niet te krijgen. Hebben die hier op binnenwet natuurlijk wel weer meer. Nou is de heren maar zeker op plak waar we nou zien op zich redelijk op dip. Dus we kunnen mooi zwart steken. Ja, beschouw ik dat de vrije vogel is mooi gong in de stuurboordslag. En ja, het liep het mij dat zij de twee gebroeders nou voorbij binnen. Ja, het ziet er vrij gemakkelijk uit hoe ze dat durven. Net ging ik het wingend van, gewoon rustig houdwachtje en dat de kans er is hem vet pakken. De rugs in beeld zien we de Singelier en de Waagsdom. Die maakt de bakboordslag een heel lang nauw. Weer de Iert wel. Sjugge. De koprinner. Ja, prachtig mooi hè. Skip giet mooi door de veer. Er zit weinig beweging in. Hè, in het skeefgaan, zeg maar. Hij laat mooi stabiel. Zeggen we de Lonneke. Die ik het toch een beetje verlend te hebben. Dan ze pas als 5e boven. En het is op zich wel interessant wat Simon Gossen van der Velde hier doet, maar die is wel. Want wij zien achtervolgers bij de orenkant uitgaan, liet hij ze volledig los. En nu controle technische overwegingen hier direct mooi draaien kan. Want stel dat die concurrenten dan wel een orenstrook winnen en die krijgt hij dan nou nooit natuurlijk. Omdat er de Safir ook is. Hij zal natuurlijk beziekje om aan zijn naaien draaien in één keer die tonnen te beginnen. Je ziet hem de draai inzetten en dan zal er bijna op de leylijn zitten. Dus juist er al even uitlijn. De leylijn dat is eigenlijk nou ja, de lijn die je moet hebben om
naar de tonnentat te varen. Dan kun je de tonnen berinnen. Ja, er zit er al 4 boven. Je ziet misschien nog wat de golfjes van de Iselmaar went. Dat valt hier Joet wel wat daar. Dus weer de Sinnekening en de eenvoudjuggen. Zal een stukje heger uitkomen dan de Ierts wel krek kwam. De Sinnekening in ieder geval dan. Hier hebben we de Ierts wel. Ja, ze maatje wel wat meters, maar dat hier nog wel wat meer wijze kent, denk ik. En daarom had ze nou maar hiergang met hun achtervolgers. Dan hier ze wat kwatter op een boei draaien kennen op die leelijn. En dan kun je wat beter inschatten en dan zie je dus automatisch wat minder meters. Ja, want hoe verder je bij de Tonnenwaai bent, hoe moeilijker het in te schatten is natuurlijk. Maar ze doen het hier netjes en behouden hier hun eerste plakje. Ja, en ik denk net dat hij die, daar rennen we misschien wel een beetje te vieren op een zaken voor u. Maar ik denk net dat Simon Gossen van der Velde met die iets wel al een die-winning het boekt in zijn skipperscarrière. Ik door het net te zeggen, maar ik dacht dat ik net. Wie zijn Flint die in het debutant? Of het hier daarvoor misschien, maar net Cecile net volle langer maar dit skip in deze samenstelling. Het is het oude skip van Rijn Jonker, de jonge Rijn. Hier zien we dat de vrije vogel het plakje van de twee gebroeders het oen om. Die sturen hem hier nou als 1200 tonnen heen. Ja, en dan is het ik Willem Posma met de Sinnekening die alweer de ontsluiting vindt bij de nummer 3. De eenvoud wat van hem afschudt. Ja, hier zien we de twee gebroeders om de tonnen draaien. Dus hier links onder in beeld zien we de pijlster. Zien hoe diep het is. En dan moet de Swuddeman moet daar dan op reageren. Dus de pijlster constant maar een stok in het water. Er zit een lijntje op. En dat correspondeert met een plakketje op het zwut. Dus juist nou dat het zwut wat dieper in kan, dan is er de machine 12 op staan. Er zit behoorlijk druk zit er op het zwut, dus het gaat soms wat moeilijk. Er is natuurlijk het gewicht van het hele skip wat er nou op leidt. Wat er zo scheef leidt. Hier hebben we hier als 500 tonnen komt. Tja, en wat doet de singelier? Zetten die hem trouw op bakboord? Of draaien ze hem eronder? Het vakje klappert al, dus een liedje te draaien. Dan noteren we hier de eenvoud op nummer 4. Sapos 8. Dus die hebben treienskippen pakt. En dan is het toch de Waagsdom die weer op stoom is. Ja, want die hebben hier denk ik op plakje size wat hier aan doen. Die kwam, ze kreeg als nummer 12 boven. En hij die toch al size pakt. Rekenkundig, zou dat betekenen dat ze bij de volgende boeironning eerst lezen. Ja, maar ik denk dat... Of zou dit net een lineaire inhaalracewijze? Ik ben bang dat dat god wat te grut is. Maar... Oh, en hier zien we de Lonneke maar de lege woorden. Hier ik de dageraad als zoon, die luistert pas als Jochen. En de lege woorden komt hier als Jochen eromheen. Die heeft al wel een paar plakjes verlaan.
Kwam van Fjouwerau. En linksboven in beeldje we de Vrije Vogel en de Iertswel die nou al redelijk uitgekol is in de breedte van het veld. Het is de Vrije Vogel die bewust de rechterkant voor de wien aanhoudt. En de Iertswel die linkerkant kiest. Dan gaan we nog even terug naar de tonrondingen. Dan zien we de Lonneke op 10. Ze pas op 5. De Alen op 11. Dan laten ze pas ik. Volgen door terug de 3 Haringen. Die kwam van 10 en is er nou op 12. 2 plakjes verlen. Dan betekent het mij dat daar achteraan de Gerrit Iense komt. Misschien valse start. Dan heeft hij een plakje pakt. Ten opzichte van de Breibek. Daarachteraan zal dan nog de Taïef te komen. Ja, was dus zo is hier linksboven in beeld. Je ziet wat ik. De skippen is al een beetje een mooi handje uit elkaar. Die iets wel in de Vrije Vogel. Ja, en ik vind dat de Vrije Vogel hem goed positioneert voor de wien. Net toch goed die laagte te pakken. Net te vol omheen sturen. Mooi in het vlaagje wat mooi sturen naar beneden daar. Hier hebben we de Gerrit Iense. Mooi betonnen. En dat is een echte piepster. Heel liets smel skipke. Voor mij ook nog net onder de maximale lengtemaat. Maar hij is, ik meen maar 52 breed. Dus het is een van de snelste skippen in de grote klasse. Wel een mooi stuk rond de oer tussen hunzelf en de tonnen. Dan hebben die wel een plakje gepakt naar hun valse start. Hier hebben we de Breibek. Het oude skip werd de Workmers Vlindien om een ding. En nou maar een debutant aan boord, Hillewiggers. Dan zien we daar rugs in beeld als laatste de Taïefte, die zich naar de tonnen draait. Die is de eerste skip al bijna weer bij de benedenton binnen. Als je even bij die taai heeft om daar even op rond te komen, die maakt het echt wel wat meters te vol. Hè. Als Safiro die boei in een vast in afstand, ja, dan is het heel dreig om een beetje in te rennen. Zie je ik een grote knik op een scoort. Ik heb het nou mooi Sjan. Het voor de winste stik. Ze hebben nou het tuur aan stuurboord en ja, dus juist eigenlijk de fokkeloert die staat nou aan bakboord. De magazine skip zo breed mogelijk. Of de tuurgage die maken zo breed mogelijk, zodat ze volle mogelijk wienvangst voor de wien. Dus je nou ik aan het vlagje dat ze de wien redelijk van achteren hebben. Ja, we de Singelier, ze pas nog als achtste om een boeigong. Liep het er toch hier links in beeld dat die al behoorlijk in de buurt lezen bij de Waaksdom. Hier hebben we de Iertswel, die gaat om de tonnen heen. Hier, wat mij betreft, wel iets beter die tonnen aan kunnen snijden. Want de scoorten ben nog lang net op maat. En als je de Vrije Vogel bij de overkant in. Ja, die heeft de tonnen nou nog een skipslengte voor hem. Die gaat er nou omheen. Die liet het hem vanuit deze positie wel een stuk mooier aan te snijden.
Dat zie je weer ik. Het speel mooi op maat. En dan zien we de nummers 3 en 4. De splitmaatje. 2 gebroeders naar de ene boei. En de zinnekening naar de orenboei. In haast synchroon beide om de boei. Zie je de man achterop de scoort aanlopen nog. Ja, natuurlijk krek voor de windshield, dan is het natuurlijk helemaal uit. En dan kun je weer helemaal binnen heljen. Zodat je weer heen aan de wien kan zielen. Ja, dan heeft deze eerste fjouwt al wel een godsje. En nou is het wel even mooi straks. En als je weer op de track en trace dat de iets wel is weer draait. En ik de vrije vogel. Dan is het spannend om straks even te zien hoe ze bij elkaar uitkomen. Dan is de vrije vogel toch wel aardig op stoom. Joert. Het is wel denk ik Sibren Gossen van de Velden, maar die iets wel die nog voor deel giet. Die Shubbert. En Soedi hem dan zat wel nemen bij de vrije vogel op zijn bek draaien. Had ik de beslissing mocht maken, dan hier gaat wel ding. Misschien. Nee. Als je de rug zien beeld, de zinnekening, die maakt de slag weer oud. Die dingen ze pas ik al. Ja, misschien wat de verschil nou binnen hè? Tussen die vlagenversie van Gossen van de Velden in zit, hoe heeg die hem heeft en helemaal je rug zijn beeld de zinnekening. Ja, dan laat het wel een uitziet elkaar. En dan is het nou de vraag of de iets wel draait. Misschien al wat jadder moeten, maar dat doet er net. En dan ligt er eigenlijk best een concurrent los. Ik zie natuurlijk ook een beetje, maar dat Vaderwiense skip, wat misschien wat in het paard ziet. Maar het is inderdaad, krijgen ze pas een lange slag door de midden van de mar. Hij krijgt hem nou ook wat minder. Haasten. Dus wel op de achtergrond ik zie dat de orenskip ik een redelijke splitsing maakt in de linker en de rechtertonnen. Vrije vogel draait nog weer naar bakboord daar. We hebben de alen. Als je de turen toch een beetje klapper in en die willen je toch iets meer aan hebben wanneer je om de tonnen komen. Dat zijn natuurlijk prachtige beelden. Hè? We hebben mooi de strijd. Nou ja, het is nou wel de strijd om 2, 3 of jouw worden. Sibren Gossen van de Velden liep toch een liets gatje te hebben. En Willem Posma die meldt hem ook weer in die strijd. En dan zielt hij ik knap naar voren. Als je hem inderdaad midden van het beeld te stuurboord. Zal waarschijnlijk de slag iets meer ouw maken, zodat er straks bakboord richting de tonnen hebt. Wie de voorspelling dat er in de ring van de dag wat meer winst zou komen, maar dat we nou de hele wedstrijd al wat gelijkwaardige omstandigheden hebben. Ja, en op zich volle meerwin heeft natuurlijk ook net nodig. Voor die skippen die liggen al wel on hun praktisch on hun maximale snelheid. Nee, dit zijn natuurlijk prachtige omstandigheden.
dan liep het de Ierts wel inderdaad je wel een mooi godje te hebben. Daar zult toch een stukje spanning aan boord wezen, denk ik. Want dat je op kop leest, dan wil je beslist geen fouten maken. Dan wil je gewoon die overwinning mooi in mijn huis staan. Ja, want zit je aan boord dan ik een hoop achterom te zien naar je concurrent? Ja, zeker. Je zit natuurlijk constant de wien in de gaten te houden, maar echt wat die concurrenten durven. Want daar zit je toch op acteren met. En we zien dan toch dat Eus Nieuwenhuis met de vrije voerrol een iets betere vlaag krijgt. En die komt natuurlijk aan zo'n bakboord op die boei, hoor. Zie je de tonrolling van de Breiberg. Met een nokken nog net helemaal bij. Dat dus soms ik wel eens om het tuig wat makkelijker aan te krijgen. Ja, je ziet toch wel dat de vrije vogel hem steeds wat heger kan sturen. Pakt ik wat meer hichten ten opzichte van die Ierts wel. En het is Willem Posma die daar helemaal links in beeld zit. Wordt een stukje meer achter, maar natuurlijk wel een stuk heger. En het is natuurlijk hoe heger en heger als we hem nou krijgen op bakboord. Hè, wat we hebben ze pas ik hier. Dan zit deze draaien wel in de buitenbocht ten opzichte van Willem Posma. Die straks natuurlijk mooi op bakboord aankomt. Bij de tonnen. Ziet er wel een lietstukje achter. Gewoon ongeveer gelijk om de tonnen maar de twee gebroeders. Ja, ligt het hem nou net geweldig te hebben, daar helemaal links. Vaart redelijk dezelfde koers als de trein hiervoor. Als we de Breiberg, die draait even uit. Waarschijnlijk iets te volle les van zijn voorganger. Zien we de Waagsdom. De stuurboordslag. De Iertswel en de vrije voerrol die haast synchroon draaien. En dit is toch weer, als we even kritisch maken. De Iertswel die hier behoorlijk wat lezen liet. Want het is de vrije voerrol die al eigenlijk de boei oesield heeft. En Siebergos van der Velde is nog verder gegaan. Ja, en dan zie je wel een prottometers te volle. En dan komen ze hier straks heel dicht bij elkaar uit, denk ik. Ja. Het is wel de Iertswel die nou natuurlijk een stuk leger kan sturen en meer gang opbouwt. Kan de teugen wat losser hebben, maar ja, die gang die weegt net op de meters die je te volle zielen. Het is daarachter ik de twee gebroeders die in dezelfde lijn draait als de Iertswel. Ja, en dan is het misschien Willem Posma die daarvan profiteren kan. Die komt natuurlijk aan zijn bakboord aan. En die kent dus die leelijn volle kwartenmootje. Je kan hem beter inschatten. Die hem ertussen weer te draaien, dan heeft er de twee gebroeders te pakken. Ik heb het mooi Shan. De vrije voerrol, dat wordt krap. Moet er misschien toch een beetje minder daar dichter bij de tonnen. Ja, dan is het toch Willem Posma die aardig dicht in de buurt komt. Nog iets meer afstand mogelijk. Vrije vogel die krijgt straks ik nog wat les waarschijnlijk van de Iertswel. Die wat hudder over hem heen rent. Ja, ze binnen al ontknippen. En dan is dan werkt het zo'n boei als een magneet. Ze hergang zat, dus daar komen ze nog wel. Een mooie opzitter. Als er maar niks de tonnen rijdt, zie je.
Nog een mooi gangje erin. En ja, stuur je hem hier netjes om de tonnen heen. En dan hebben we daarachter de Sinnekening die het derde plakje neemt van de twee gebroeders. Maar hoe machtig mooi is het dat we de nummers 1, 2 en 3 eigenlijk alle drie op een skipslengte van elkaar hebben. Ja, dat kan nog een mooie strijd worden. En natuurlijk Jan Overwiek die er net heel veel verder achter zit. Die zullen we hier om de tonnen gaan. Nog steeds maar de protestvlagen. Moet je dan toch dit volgetrokken maar de dageraad. Kom ik aardig naar voren daar. Starten ze pas op kwam als jochende bij de eerste tonnen. Ze pas leiden ze zonde bij de boppeton en nu is ze 50. Dus die komen mooi vooruit. En dan heeft hij wel de lijn te pakken van iedere keer 2 plakjes. Een constante lijn. Ja, dan zult de eenvoud wijzen op 6. Die een plakje verlen ten opzichte van de dageraad. Dan zal het daarachter nog een ietsje spannend worden. Door de waarsdom daar al te draaien voor de Lonneke. We komen dan natuurlijk in de stuurboordpositie. Maar ze liet je wel genoeg gang te krijgen om de voordeel te kennen. Dan noteren we de waarsdom hier op een zondeplakje. Had die een plakje verlen ten opzichte? Nee, dat ken dus net. De Lonneke claimt hun recht op bakboord en de waakdom het al even wieken moeten. Ja, en volgt je dan een protestsituatie uit? De waakdom laat je dan natuurlijk boven en ontwikkelt een stuk meer gang. Maar her zij dan de Lonneke hier hinderen? Ik denk dat het mooi voelt. Dat ze dat goed oplest hebben bij de wagens. Om even opsturen. En als je weer dat de Waagsdom en de Lonneke volgen, worden terug de Singelier en de Lege Walden op Jochen en Sien. Ja, dan ben de noemers laatst en de ine laatst toch wel een heel eind achteruit zakken even ze de rest van het veld. Weer de Alen en de 3 Haringen op 11 en 12. Hier naar de dag van Just er toch wat meer verjoerd verwachten, denk ik, de 3 Haringen. Ja, dan zien we nou inderdaad eerst even niks in beeld. En dat, nou, dan wordt dat gat al wel steeds grutter. Maar de achterste was zo pas ik al zou de Stuart. Ja, binnen de treien trouwens. Ik in het verhaal met treien die er nog rondkomen. Nou, en dat is eigenlijk wel vreemd, hè? Want normaal had je Saf hier achter liggen, dan zeer het juist bijvoorbeeld bij de Grutte Pier, bij de Grutte A. Had je Saf hier achter liggen, dan heb je praktisch altijd vrij wien. En dan zoek je altijd
inrennen moeten op de staart van het peloton. Die wel in mijn koers van Smare Wien zitten te zielen. Ja, we zien nou op de track and trace boven in beeld zien we de Breibek nog aankomen. De Taijefte zien we in het midden van het beeld. En dan moet de Gerrit Insen met Erik nog ergens lezen. Dat zijn dan de 3 hekkensluiters. Ja, en als je weer weet dat de Iertswel en de Vrije Vogel weer hetzelfde dug als de pas. Iertswel die kiest wel wat meer de rechterkant. Of in beeld de linkerkant. En de Vrije Vogel bij rugs. En dan denk ik dat zij ongeveer bij dezelfde tonnen in pakken als de pas. Ja, dus je we de Gerrit Insen op de ton aankomen. Het is dat budget dat we daarna zo weer een splitsing krijgen bij die benedengate. Ja, en wat doet dan ik de Sinnekening. Die steeds dichterbij kroept. De draaiing zetten door de Gerrit Insen. Hier dan het plakje nummer 12. We hebben dan ik weer Insen te pakken. Daarachter komt dan de Breibek op 14. En dan zal als laatste de Taijefte om de tonnen komen. Is verkeerd. De Gerrit Insen is natuurlijk tredje. De 3 haringen wie al 12. Dus je daar zeggen dat de Ierts wel weer om de beneden tonnen giert. Dat zien we hier ook in beeld. En rug zien we de Vrije Vogel. Hier is wel een beetje jeder om die oren onderste boei. Dus weer de rest van het veld nog op zich gegeven naar de beneden tonnen. Zie ik dat de Sinnekening kiest daar ik voor de linkerton. Die giet de rug uit. En de 2 gebroeders die kiest voor de rechtertonnen. Die giet je links uit. Die giet je nou om de tonnen hennen. En dan zullen zij weer ongeveer synchroon maar de Sinnekening eromheen gaan. Laat het veel toch een stukje dichter bij elkaar hier voorin. Maar ze heeft al aardig god creëert mooi het peloton. Binnenplas maar een Sinnekening die bloedt ik achter uit Nieuwenhuis onzielen. Er zit er wel iets boven. Ja, dan zielt hij direct net de volle lijst van hem als Margewien. Iertswel is nou helemaal links in beeld. Is weer hoe sterk ook. Dan zien we daar tussendoor de scootjes terug de dageraad. Als 500 tonnen. Lijkt het toch ik een beetje aansluiting te vinden.
Jan Overwiek, maar de twee gebroeders ik achter Simon Gossen van der Velde omhoog. Liek het hem direct weer een beetje beter te hebben als hier onderin. Dus je nou inderdaad bij de skippen weer goede bakboordkoers. Krijgt hem hier wel even heel mooi de Ierts wel. Kan hem mooi opsnijden. Ja, nou zit er echt wel een behoorlijk verschil in de koers die ze varen. Ja, want ze kennen er wel een mooi aantal graden heger. Het is daarachter die de dageraad die hem nog wat verder terugzet. Ja, het liep het wel alsof dat stik waar die treien zit. En dan zal hij krijgt een beetje meer bericht niet. Hier is het mooi. Het wetter krijgt net in de gangboorden. De koploper die tot de laatste trein in de vaart. Als je dan het skip even nog aankomt. Het komt omdat de voorwiese skip de wien wat uit de tuur gaan waaien. En als je hem dan al bij mooi scheef vallen. Ja, en zeg eens even. Die iets al mijn prima slagje, denk ik. Ja, want we zien hier nou net helemaal rugs in beeld, maar met het witte zeilsje we de vrije vogel. Die is hoe stuurboord draait. Ja, en de Ierts wel, die liet het toch wel. Die giet er rompvoordeel en die liet het zien voorsprong wel wat uitbreid te hebben. Ja, super knap hoe die mannen zielen deze pot. Ja, rugs in beeld zullen we ik de zinnenkening draaien. Dan zou die straks wat uitkomen bij de orenbakboord skippen. Ja, en als ik dit zo een beetje inschat, maar hoe vieren we nou de marl binnen, liet het me net dat de Sinnekening de boei al onrennen kan. Nee, want ze passeren we natuurlijk dat de Ierts wel die slag helemaal oud maken. De tonnen in uw opzicht wat oesielde. De vrije vogel draaide wat jedder. Maar ja, kregen we bij de tonnen wel een stukje minder. Dus ik denk Nou, dat... En daarom als ik de Ierts wel nog weer, dan hier ik aasen dat ik krijg net op lijn van de Sinnekening hier zitten. Hoe sterk hoe stuurboord. Dan komt het een beetje dichter op die boeiaas en hoe bakboord weg. En dan beperkt het aantal meters was het zielst. En de controleers die tegenstanders. Hè. Dat ze nou, dit is nou haast wel, ze krijgen nou ook wat minder. Dit is hoe haast wel is het moment waar ze moest starten in. Hier zien we de ton in beeld. En dan, ja, dan wordt het steeds moeilijker inschatten hoe verder als bij de tonnen waar best. Als een mooie aankast erin. Ja, op zich zitten ze wat dichter bij erop als ze passen. Hè. Dus er komt direct een mooi drukbaantje die lezen. Dus we daar zien dat de vrije vogel daar draait in het midden van het beeld. En dan denk ik dat hij aardig in de problemen komt met de bakboord skippen die eraan kwam. Dat wie dan de twee gebroeders. Ja, en Willem Posma komt er ook nog over zelfs. Die komt er ook nog aan, hoe stuurboord. Zou die er voor deel komen? Ik denk het net dadelijk. Nee, ik denk dat die... nee, die kom ik... de dageraad zal daar voor deel gaan. Dan liet het die daar 2 plakjes vlenten hebben.
Ja, dan mengt ik de dageraadjes zich in de strijd om de plakken voor het podium, Joet. Nou is het, hè, wij kennen natuurlijk net zien hoe die wien voor de iets wel hem ontwikkeld, maar die kaas of wien ze al een beetje weer hoe die Lela aan hinnen. Ja, bliksem, en dat we dit zo sjurren, dan is inderdaad de dageraad die de beste zaken doet. Het is skip hem onder hem natuurlijk in de macht. Hij luidt op bakboord. Luidt er nog een beetje achter, luidt wel wat heger. En ik denk dat die skip hem daar beide net verdel kunnen draaien. Als je nou de zinnenkening gaat je nou achter de dageraadel. Die zakketje 2 plakjes. Ik ben natuurlijk nog net bij de bopperste tonnen. We hebben straks wel de bakboordslag naar de tonnen aan. Hier hebben ze draaien. Ja, maar dan is het hier de Iertswil die hier nou bijna bij de tonnen is. Hoe stuurboord. En die had zien God toch wel wat grutter maken. Ja, en als we even naar de tiert sjurren, dan zullen we denk ik nog 1 keer naar beneden gaan en dan bovenin weer finishen. Ik ga eens om de bopperste tonnen. En dan is het toch wel een hele mooie slag maken. Dus je hebt inderdaad de vrijvogel die verdwijnt je nou rugs in beeld. Daarachter de TT, die binnen alle keer aan het wachten op de dageraad. Nou is het wel zo dat de vrijvogel aan natuurlijk wel het einde van het wedstrijdwettertje in komt. Dan hebben we weer het welbekende verhaal maar rond de vooral. Maar als het just hoe 4 had is hoe die Lela en Hinnemutten. En de dageraad die slazen de draai inzetten. Ja, want dan komt er links in beeld komt ik alweer Willem Posma aan op bakboord. En die zal dan waarschijnlijk die achterste skipendel zien komen. Dus je zal Shanna door de skippen, je zetten ze de draai in. Dus je Dirk de 2 gebroeders de draai in zetten en dan zet ik de dageraad de draai in. Dus je dat de dageraad mooi op de tonnen ouw komt. En die gaat dan van 4 naar 12. Dat de oren gisteren te 4 zield hebben, maar ja, die koerden net oors. Die moesten wachten tot de oren draaiden. De dageraad had hier een eindje te 4 zield. Misschien wat de marge inbouwt voor eventueel een bakboordskip, want je shiver de zinnenkening, maar die giet er wel achter del. Ja, die die ook wat waarder nog voor del. Dat is dan nog wel even spannend om te zien. Dan giet het dageraadje naar een tweede plakje daar. De zinnenkening zet de draai al in. Zoekt net de confrontatie. Rint de 2 gebroeders rint je hoe de zinnenkening hennen. Dan zal de zinnenkening aansluiten op een 4e plak. Dan valt de vrije vogel even bij om een plakje nummer 5. Dan heeft die twijfel aan. Misschien krijg even wat de greter onvallen west op alleen nog maar de iets wel. En natuurlijk wil je altijd winnen. Maar je moest altijd die klassement een beetje in de achterrollen houden. En het was echt mooi. Nou, als je weer in het midden van het beeld hebben we de eenvoud en de waaksdom. Die komen nou ook op de ton aan. De eenvoud staat pas op nummer 6. Dat bleef is ik. Volgens door de waaksdom, die zou je nou straks ik door de wing in. Blue op zon. Dan
Ken zij toch nog net helemaal onze verwachtingen weer maatje. Helaas. Hier hebben we de Lonneke. Als je op je track- en tracebeelden dat er voor de Wienwer een Lieds-Loef dueltje ontstiet. Dus de twee gebroeders. De Sinnekening en de... Ja, dat is misschien wel Er nog even meer bij. nieuwsgierig om te zien. Dat zijn de twee gebroeders, de Sinnekening en de Vrije Vogel zal dat wezen. Ze likken al wat autozakje. Dus we zorgen dat de waagstom om de spreader giet volgt terug de Lonneke. Niek de Jong. Ja, dan hebben we de gaten toch wel heel groot tussen de skippen. Hier hebben we de lege waden. Komt ons Jochen om de tonnen. Plakje pakt. Pas als het ziende. Niet dan ten koste van de singelier. Die van Jochen het zien gaat. Je ziet inderdaad weer dat het veld zich weer een beetje verspreidt door de maar. Ja, en wist je dat de dageraad die zit er als Ina Boppes in uw beeld. Is toch weer wat Udroen ten opzichte van de Vrije Vogel tot dat loefdueltje wat ze daar hand hebben. Die binnen er als Ina net in Maigong. Hier hebben we de Alen. Stiet hier als nummer 10, maar ik denk dat ze 11 binnen, want volgens mij kwam de singelier ziet er nog voor. Nee, die komt hier pas aan. Dan heeft de Aal een plakje pakt. We iets zien en de singelier 11. Volgen terug de 3 haringen op 12. Dus je hebt hier weinig verschoning hier achterin. Nou, dan is het toch wel mooi dat we voorin wel wat verschoningen hebben. Ja, dan ben de gat een stuk lietser hè, als je achterin. Ja, je ziet het inderdaad dat de dageraad het wel een gatje maken met de oren draaien. Zo is koprenner haast wel bij de boei wezen beneden. Je kiest er dan weer voor dezelfde slag. Ik denk het haast wel. Pakt er dan weer de ruchtertonnen. Het heeft hem tot nu toe volle goeds gebracht. Ja, ja. We zien hem hier helemaal rechts in beeld. Voor mij denk ik direct 2 schotten voor de finish. Ja, hier zien we de blauwe vlagen op het finishskip. Dat betekent dat we aan met de volgende bovenwiese tonnen beginnen met finishen. Nou, dat kan haast net bemis voor die iets wel.
Nee, dit liep het kat in het bakkie. Dan is het natuurlijk wel zaak om nog even die concentratie vast te houden, dat laatste kruisrakje. We hebben natuurlijk vlindier rare dingen die nog gebeuren kennen, maar... Dat zullen wij nou zo snel net gebeuren. Nou is het wel Code Giel natuurlijk, Joert. Ja. Daar had deze skip hem nog net zo botlast van. Maar je zat een stuk warmer worden hier op een mar. Dus hier in beeld de Breibek voorbij is gekomen. Die zit ik nog steeds in een cruiserak. Daar is de koprinner ik alweer aan begonnen. De Ierts wel. Als je hier de dageraad. Kies voor dezelfde ton als de Ierts wel. De nummer 2. En dan had hier toch ik wel een mooi godsje slime, maar de nummers 3, 4 en 5. Dus we daar ik zeggen dat de Ierts wel alweer draait is. Wat er weer op bakboord. Ja, dan doet hij eigenlijk niks zoals als de oren rakken. Nee, en dit is heel verstandig. Hè? Net die slag te lang maatje. Gewoon weer een beetje de midden op ziekje. Hij komt nou haast weer, Azen komt er dan rug boven de gasmer uit. Nou, mocht het als ze wezen dat die wien voor hem chin draait, kan er altijd toe sterk in. Giet hem maar de gasmer mooi. Dan kan ze er nooit dichterbij komen. Maar het lijkt alsof inderdaad ze daar alweer die strook die ze eigenlijk al de hele dag broeken om te profiteren. Dat ze die voorzichtig dat ze daar weer een beetje in komen. Het is de vrije vogel die toch weer de orenboei kiest. Dat zal net per se wezen omdat hij gunstiger lijkt, maar meer omdat zij oors als treden ontsluit hier met achter de Zinnekening en de 2 gebroeders. Dus die kiezen hier voor de vrijheid. Ja, want als je eigenlijk de 2 gebroeders en de vrije vogel synchroon om de ton gaan. Dan hier de Zinnekening achter de 2 gebroeders aan als 5e. Zie ik Futto staag, de vrije vogel. Dan is het, nou ja, dan ben eigenlijk de nummer 6 en echt wel een beetje dichterbij kwam. Gotten weer een krek ietsje grutter. Je ziet Simon Rosse van der Velde al in dat wienfieldje, hè? Meer druk. Ja, we shirtje ik aan de snelheden. Ja. Erin een 11 een hele kilometer. Dageraad zit nou ook wat meer in dat wienfield. Hier rent ik 11,6 en de Zinnekening en de 2 gebroeders binnen naar je paard. Naar dat strookje waar ietsje meer wind stiert. Erin een ietsje kilometer langzamer. Pakt er hem weer mooi op. Als we nou zien hoe groot dat gat is, dan... Ja, ze pakken hem weer prachtig op, ja. Ik heb hem wel weer ietsje heger te hebben dan ze krijgt. Als je er nou bovenin beeld ik dat de dageraad draait is. Die zal... ik probeer het te verdedigen, want ja, die iets wel, die is gewoon fut. Ja, en de vrije vogel doet het toch goed. Hè? Die orenboei pakken, maar wel fut toestaag. Mooi met die oren 2. Even profiteren van een vlaagje dat er mogelijk komt. Dus je moet niks verbazen dat hij weer te redden plakken in Maasen. Natuurlijk wel wacht je op de dageraad tot hij naar bakboord draait. En dan is het Sjen hoe ze natuurlijk bij elkaar uitkomen. Maar was de size, daar liep het je wel een beetje heger erin. Dus. Ja, en ik dan mocht
is dat de eerste. De twee gebroeders mocht hij wel op aanvaringskoers lezen, maar daar kan de vrijvoerder er altijd nog onder draaien. En dan Shen dat de twee gebroeders een beetje last van hem krijgt. Rustig gewoon een beetje beginnen te kniepen. Het is die iets wel mijn heel groot gat nou. Ja, zo liet ik iedere keer een beetje hegen te kennen. En Liz alweer aardig in lijn van de dageraad. Ja, en dan hebben we hier dan een verrassende winnaar. Zeker, ja. Maar wel een terechte winnaar. Dus heel even bezig uit de stad, mooiste stad, heeft ze goed dien. Daarna natuurlijk wel even bedriegen geweest. Hier en daar even misschien wat scherper op de boeidraad kennen we, maar voor de rest heeft het knap vasthouden en nou ja, nou ik weer de voorsprong uitbouwd. Ze zullen ook net heel fier meer van de finish afwezen, denk ik. Nee, die zal nou aardig in de buurt komen van de finish. Hier hebben we de mooie beelden van het wetter. Ja, je kan mooi zien inderdaad dat ze haast alle in dezelfde lijn is. En als je we daar, ja, kan het net heel goed zien, daar linksboven in beeld zien we dat bij de skippen daar ik alweer naar bakboord binnen draait. En dat de twee gebroeders die staan nou ietsje hoe de vrije vogel heen rennen. En daar de rugs achter, daar luidt dan de zinnekening nog. Die hem ook heel heeg krijgt nou. Dat wordt nog wel even spannend richting die finish. Hoe dat uitpakken zal. Het is een mooie strijd nog voor het derde plakje. Want ik denk dat we de winnaar, die schroeven we gewoon op. Hier hebben we links in beeld de bopperste tonnen. En daar krijg wat onder het finishskip. De Dreg 1. En die met, ja, ze moeten tussen het skip en de tonnenmutsen terug. En dan jaren zij als eerste het schot. Ja, nou en dan zal daar wel een lietsfeestje op volgen, denk ik, bij deze ploeg. Het is toch altijd bijzonders aan de eerste plakje. Ja, dan ben wij heel benijd hoe ze daar aan boord zitten. Hier hebben ze in beeld. Super. Ja, de hier hebben ze al kloppen. Ze hebben er nog dan. Hier een opleidskip aan boord. En was dat zoals ik al zei, dus een zeer terechte winnaar, Joet. Als eerste uit de start, als eerste boven. En hebben een plakje niet meer houden. Nee, het shut er al heel gedegen en vloeiend uit hoe het skip rent. Dus als je dit de rest van de week wat trots te kennen, dan kan het wel eens leuk worden. Dus je rug, je vooraan zien we de dageraad. Als we dan daar even links in beeld zien, zien we dat de vrije vogel aardig onder de twee gebroeders waai kniept. Ja, en dan zal bij
bij de dagen had aan boord ik blijdschap hoe heersen. Ik heb net geweldig uit de startblokken. Maar hij fantastisch naar voren tas hield. Ja, die kwam als joggende bij de eerste tonnen. En ben iedere keer 2 plakjes opschoten en op het laatst zelfs 3 plakjes. En zal je als tweede finishen. Ja, dus die zal zeker blijd wezen. Zetten zij hun laatste overstag en ze krijgt ding. Gewoon naar de finish. Ja, en ik daar ben ze blierd aan boord. Een zeer puikenwedstrijd zielt. Ja, en dan zal het daarachter, denk ik, de vrije vogel worden. Ja, en dat toch netjes hersteld. Ondanks die wat mindere uitgangspositie bij die onderboei. Ze knap toch wedstrijdenplak behellen. En dat is, als je kunt een beetje naar het klassement Sjen, is dat een prima resultaat. Ja, want dat is natuurlijk een kampioenschap hoe meerdere wedstrijden. En je moet er nooit het gruttere plaatsje Sjen. Je hoeft net iedere dag te winnen om kampioen te worden. Dan draaien zij hem je mooi door de finish in. Hè? En pakken zij hier het derde plakje. Het liep ze krijgen aan het begin van het cruiserak nog ietsje spannender te worden. Maar nee, keurig resultaat weer voor de vrijvogel. En dan is het Jan Overwiek die het vierde plakje. Liek als juster. Ja. Ik weer een prima resultaat. En hier hebben we daar juichen weer ietsje minder worden. Voor iedereen die door de finish komt, wordt het vaak een beetje minder. Dan hebben we hier de Sinnekening, maar Willem Posma. Hier een Kreers 5e plak. En dan zal daarachter onze favoriet komen. Voor jou dan. Of onze tip. De Waaksdom. Ja. Binnen die de eenvoud weg voorbij ging. Nou ja, van tolvouwen naar size, dan kan je op zich tevreden wezen. We hebben weer even de mooie beelden van het schip. Dan zal daarachter dan de Lonneke finishen. Plakje nummer 7. Dan krijgen we hier nog een Lietse bakboord stuurboord maar de eenvoud, maar die draait je mooi op de hit. Het Scott voor de Lonneke op nummer 7. Ja, dan is het nog even een wachtje op de oren skippen die nog finishen moeten. Dan hebben we denk ik een mooie wedstrijd jongen. Dan hebben wij zeker een mooie wedstrijd zien. De oren skippen horen je hem nog van u te goede. En dan gaan wij weer graag naar Maaike. En dan ter voorbereiding voor de B-klasse. Dankjewel. Ja, Sibrun Gosse van de Velde, skipper en bemanning van de Iersvel. Die winnen Joet de C-klasse bij Heeg. Ja, en wat de wedstrijd ik zoen het is Sander Meter en Dini Visser. Mooi dat je me binnen. Sander, terug de winnaar? Ja, dacht ik wel. Het had zeild. Dus zag er goed uit. Zie ik nog wat het waait wel stiert? pittig. Ja, aardig wisselingen voorin. Ze hebben er allemaal hard voor moeten vechten, dacht ik. Dus
Dus terechte winnaar. Rugtewinner. Nou, hartstikke mooi. De eerste overwinning dus voor Sibren Gossen. Dus zielst zelf in de Lietse A-klasse in de IFKS op de vriendschap. Hoe gaat het daar? Hè? Ja, op het moment boven verwachting. Boven verwachting? Ja, we zijn 2 keer tweede geworden. En, ik had wel een beetje gehoopt bij de top 5 altijd te zitten. Maar dit is grandioos. Ja, dus schrik ze zelf wat van? Oh, schrik er niet, maar dat is wel wat mooier dan dat ik had gedacht, ja. Ja, hoe kan dat? Ja. Wel luidt het dan? Ik doe voor het eerst mijn best. Is dat het? Ja. Ja? Heeft het skippen Nou, goed? tijd op bed en Ja. wat minder drinken. Ja. Maar is dat ik het doel om het podium te hellen? Ja. Ja, ik wil graag het podium halen, ja. Ja. En heeft er ik meer voor die in dit hier aan het Ja, skip? op zich, het materiaal en zo nog allemaal wel hetzelfde. Wel een paar kleine dingetjes veranderd aan het schip. En gewoon de zwanen wat anders aan het schip gehangen. En de bemanning wordt steeds beter. We zijn met een nieuwe ploeg begonnen. Dit hier? Nee, ik zou nou... Ja, in het beginjaar gingen er een paar weg. Maar deze jongens die zijn nu zeg maar 3 jaar sowieso aan boord. Ja, dus... Ik hoef niet zoveel met te zeggen. Ze kunnen alles uit hunzelf nu wel. Ja. Dan kan ik wat meer op het zeilen letten. Nou, dan wordt het elk jaar wat beter. Je train ik een soort? Ja, een paar keer. 2 keer heb ik getraind. Al een paar keer. Ja, niet zo vaak. Dat valt wel, ja. Nee, hartstikke goed. Maar dat gaat dus boven verwachting, zei het al. Is het een leuke klas om te zien? Ja, ik vind van wel. Er zijn best wel een hoop goede zeilers daar. Het is ook wel wat gemoedelijk. Want de grote A, er wordt veel meer geïnvesteerd, denk ik. En de kleine A is gewoon wat gemoedelijker. Ja. En dan kan je gewoon een beetje genieten van de dagen. Ja. Ik maak ook graag zeilen. En, Ja, ik heb wel mooi. allebei graag zielen, volgens mij. Want het is wel uniek misschien voor het eerst dat wij 2 SKS-families in steen hebben. Een visser en een meter. Ja, dus zielst net alleen nog in de SKS, Sander, maar dus ik in de IFKS. Is dat een groot verschil? Ja, SKS is hier wel wat pittiger. Dus dat is wel weer een stapje hoger. Maar qua zeilen blijft natuurlijk hetzelfde. Je moet gewoon naar die ton toe. En, ja, dat blijft hetzelfde. Ja, het zielen is het zielen, ja. Ja, maar IFKS is mooi om mij te zielen. Ik vind de IFKS op zich denk ik wel leuker voor mezelf. Ik ben niet zo gewend met de SK. Die heb ik nog nooit gestuurd. Nee. Ja, vorig jaar 2 wedstrijdjes, maar op Huizum toen. Maar. Ja. Ja, SKS doe ik ook al heel lang mee. Dit jaar voor het eerst heb ik niet meegedaan met de SKS. Maar ja, ik zeil al vanaf kinds af aan. Dus dat hoort er gewoon bij. Dat vinden we mooi. Ja. Dus dat doen we gewoon altijd, dat we doodgaan. Ja, precies. Ja, want er best wel een keer onder de beurt, denk ik, in SKS. Ik denk als Pieter een stokje erin gooit, of volgens mij hadden we afgesproken als hij 60 zou zijn. Ik weet niet exact hoe oud hij is, maar ik denk nog een jaartje of 3 of 2, dan ben ik aan de beurt. Ja, dan ben je al aan de beurt. Het scootertje van Akrum hebben we het dan hoor. En zit dan ik in de Lietse A Trossiel Blauw, dus dan ik denk dat Pieter dan misschien wel daarop gaat. Oh, dan wissel je hem wel kort horen. Nou, dat weet ik niet. Ja. Het scootje blijft ook wel. Ja. En dan komt er weer iemand anders op. Ja, precies. Nou, eerst heeft dit hier natuurlijk nog deze weekend in elk geval in de Lietse A. Joet heeft een beetje de verwachtingen mooi deze wien. We zijn op het winnenwetter nou. Ja, ik hoop weer top 3'tje natuurlijk. Maar ja, het is wel een ander meer, minder diepgang, dus we moeten weer even wat dingen aan veranderen en dan doen we ons best weer vandaag. Hartstikke mooi. Zullen ze zien dat we ze wat bang kunnen maken? Nou, voor waar ben je zelf het meest benauwd? Voor geen één. Nee? Nee, komt er dan wel? Nee hoor, ik doe gewoon mijn best en we zien wel waar we eindigen. Ja, precies. Hartstikke mooi. Nou, heel veel succes van de middag. Dankjewel. Dankjewel, Sander. Ja, en Dini Visser, ja, we zijn het al. Ik een bekend gezicht in de SKS-raad, maar nou bij de IFKS. Bist een beetje bekend in de IFKS, Dini? Nou, helemaal net eigenlijk. Dus ik ben helemaal verheerd dat ik hier komen mocht eigenlijk. Maar ik heb er ook wel zin in. Ik heb weer een beetje tarret natuurlijk, een beetje gestudeerd op alle namen en rugnumers om het samen te sissen en wat wedstrijden waarom zien. Dus ik ben heel nieuwsgierig. Ik heb er zin in. Ja, want dus is het straks commentaar van de B-klasse samen met Wietse Banstra. Die het er nou al 2 dagen in. Dus koos bij ons. Heeft u een paar bekenden in deze klasse zien? Ja, ik heb me al voorgenomen, ik ging geen favoriet nemen, want er zit op een heel soort skippen bekend. Dus ik onthoud mij van enige favorieten aan te wijzen, want daar is geen begin nodig. Ik keek eerst net eens in de gaten, maar toen ik wat studeren ging, dacht ik, dat ben er eigenlijk een heel soort. Ben er toch wel wat? Ja, zeker. Ja. Hoe vies zo de klassen in de IFKS? Mooi de degradatie, promotie.
Ja, het is voor een doorgewinterde SKS'er heel ingewikkeld. Want ik ben natuurlijk gewend om eigenlijk op één scootje te focussen. En die andere 14 die binnen dan ik. En dat is redelijk stabiel altijd. Maar je dan denkt van, zit hij nou in de zee? Oh, nou dat heb ik dan even mist natuurlijk. Hè? Dus het is even wennen, dat promotie-degradatiesysteem. Maar wel mooi. Het houdt wel weer een hele mooie dynamiek, denk ik, als aan klasse. En dan is er een extra dynamiek om voor te strijden. Ja. Minder ik nog verschillende regels in de kampioenschappen? Ja, zeker. Wij hebben bij de SKS zielt men mij een eigen reglement. Hier zielt men onder het witte boekje. Dus dat jouwt zelf van mij wel wat vragen oproepen hier en daar. Maar goed, Wietse die weet alles. Dus ik zal Wietse bevredigen op een heel soort dingen. Ja, precies. En het wedstrijd dat blijft vanzelf hetzelfde. De gist gewoon voor de winst. Sander zei het al, de meeste gewoon zo gauw mogelijk naar die boomboei. En als eerste hoe de finish. Dan moeilijker is het niet. Nee, precies. Nou, leuk dat je er zin in hebt. Het zit nog steeds een mooi windje. Heb je al een beetje terug on je zielen, je zelfs ik maar de SKS. Wat voor mar is dit? Ja, dit is een van de marren wat ik zelf altijd heel graag zielde. Omdat zeker met de wind die er nou is, de kerst de hele mar haast bruiken. Het is een heel mooi groot veld. En maar een goede baan kerst hier echt heel mooi strijden. Wat denk je dat Saskia Verbaan erin leidt? We krekken op een delbloed die erin lezen? Of? Ja, dat denk ik wel. Ja, dat zoek ik wel wel. Dat is de kerst hier alle kanten mooi nog wel een beetje bijschouwen wat het nodig is. Maar volgens mij doet hij wel redelijk in de buurt. Dus met het slagje, met een mooie duiwudde. Hartstikke mooi. Ik hoop het ik. Ik wees je die een heel soort willen vooral. Ik wou het commentaar aan wie de B-klasse. Dus dadelijk mooi Wietse Banstra. Die te gerre het commentaar doggen van de B-klasse. Die het om alvoeren starten zal. Die draaien hier bij Heeg.
IFKS TV wordt mede mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Als je je bijl nooit slijpt, word je een oude man met een botte bijl. Als het te laat is, slijpt iemand hem voor je. Dan ontdek je hoeveel sneller het al die tijd had gekund. En dan doe je de verloren jaren inhalen. Wees geen botte bijl. Slijp je digitale gereedschap. Studio1.nl. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Bouwen! Ja, dat. Bouwen. Wij bouwen. Zo bouwen wij woningen, kantoren, bruggen, fabrieken en scholen. We onderhouden en verbouwen. We restaureren en renoveren. En dat allemaal op een duurzame manier. Kortom, we geven letterlijk onderdak aan alle facetten van de bouw. Wij zijn Friso Bouwgroep. Grutsk. Wij zijn trots op ieder project. En het gaat ons niet alleen maar om het eindresultaat, maar ook de weg ernaartoe. Immers, om een droom tot leven te laten komen, moet je het zelf aanpakken. Op je eigen manier. Bij Kooi wachten we niet af. We willen de kartrekker zijn, ook in duurzaamheid. Want beveiligen is meer dan opletten. Het is verantwoordelijkheid nemen voor mensen, voor morgen. Het Kooistadion deed het voor. En voor iedereen die volgt, is de lat hoger gelegd. Kooi. Rest assured for a secure and sustainable future. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl. Op zoek naar de scheepswerf van Noord-Nederland? Welkom bij Multiship Holland. Vanuit Harlingen verzorgen we onderhoud, reparaties, refits, straalwerk en coatings voor een breed scala aan schepen. Van robuuste werkschepen tot exclusieve jachten. Dankzij onze moderne faciliteiten en een hefcapaciteit tot 100 ton kunnen we snel schakelen en efficiënt werken. Heeft uw schip vakmanschap nodig? Neem vandaag nog contact op of ontdek wat wij voor u kunnen betekenen via multishipholland.nl. IFKS TV wordt mede mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Goeiemorgen alle keer, harkes en sjoggers. Vanuit de
Hegermar. We zielen joert van de B-klasse. En er stiert dus heel wat moois te verwachten. Het wordt warm, maar er stiert nog wien. De verwachtingen ben ik dat de wien bloed zit. Wien komt vanuit het westen en daardoor kunnen we heel mooi lang kruisrak zielen. Dus weer een gate. Een gate die we stierboot omzielen zullen. Dat wordt wat regen, dat ben we normaal met net wend. Normaal is het door bakboord. Maar we zielen dus eerst naar tonnen 1, dan naar een spreader tonnen 2. En dan moeten we kiezen tussen tonnen 3 en 4. Dan moeten we tussen terug. En dan kunnen de skippers beide kanten kiezen. Wat tactisch een hele mooie uitdaging maken. Goed, Wietse Bandstra, jou werd het commentaar, maar ik heb een gezicht naast me. Dini Visser, corrivee uit de SKS. Dochter van kampioen, meervoudig kampioen Snits Douwe Visser. En zus van de huidige skipper van Snits, Jappie Visser. Dini, welkom. Yes, dankjewel Wietse. Ja, mooi dat je wezen mag. Je weer een hele nieuwe ervaring in de scootje carrière. Ja nou, ja. Maar daar praat ik voor in beroep. ja, ik ben intermediair verzekeren, bankzaken en hypotheken, dus wij praten wat ouder. Dat ja, leuk. En natuurlijk steertelid van de FNP. Ja, co-fractievoorzitter van de FNP, dus wij doen oors net als praten. Dat heeft goed geanalyseerd al. Machtig. Nou, en dan krijg je vanuit de politiek een soort te krijgen om het goed te zien? Nou, nee, we hebben het wel vaak over evenementen en regeljouwing en we proberen dat zo makkelijk mogelijk te maken. Tenminste, de race om de regels een beetje chin te gaan. Maar ik wel eens de parallel tussen de steertefracties en de fietjes-koetjes van de SKS, want de dynamiek is wel aardig hetzelfde. Dus, sorry dat ik die onderbrek. Ik wil er graag meer over weten. Maar nu komt een belangrijk moment, namelijk het 4 minuten schot. Daar gaat er. En wij drukken het klokje in. 4 minuten voor de start. De blauw-wit-reed geblokte vlaggen is heesen op het startskip. Dat betekent dat de skippers nou hun positioneren zullen om op 0 over die line heen te gaan. Ik ben wel benijd. We hebben natuurlijk gisteren al een wedstrijd gehoord die van Hielpokoe helaas net terugging. De top 3 wie juster de Engelsman die won, de Lietse Lies die is tweede win en de lokale favoriet van Joert Uiteindelijk de verwisseling van Bas Krom en die had zijn thuishaven hier een paar 100 meter verderop. Ik ben benieuwd wat die dwaan zal. Verder hebben we natuurlijk wat ooromstandigheden. Hè. We zijn net meer op zee. Het wordt wat ondieper hier op Heeg. Het is zo'n 2 meter. Wils wij de Japanner zeggen, hè? Ja. Ja, dat is nij voor jou, Danny, of niet? Ja, die gebruiken wij net zo heel vaak. Gelukkig hebben we de Lemmeren hooiwedstrijden. Dus ik herkende hem wel. En de term Japanner komt nu net helemaal onbekend voor. Ja. Maar wij hebben gewoon het 10, 5 en gas erop. Dus fjouwer en Ian, ja, dat is eigenlijk luxe. Ja, want wij hier voor ons hebben een heel modern klokje. De kist op drukken, maar soms juist het schot wel eens wat te let, hè? Ja. En hier zit dan een klop op en dan kist zinken. Ja. En dat zorgt er dan voor als het dan te let is, dan kist hem weer op 0 krijgen, precies op het schot. Nou, wij winnen nou betiert. Gelukkig. Maar dat is natuurlijk wel noffelijk als je hem op 4 minuten mist hebt. Ja. De kerst hem even nu pakken. De kerst hem even pakken. Nou, ik ben benieuwd hoe de startlijn zich vullen gaat, Wietse. Just ze nou mooi cirkelje achter de lijn. Dat wie de... 3 minuten wie dat nou? Ja. Het zou dus zo sissen dat de kant van de startlijnen beter is dan door. Nou, ik heb zo correct de start net helemaal volgen. Dus dat door ik zat net te sissen. Ik moet nog even wat wennen om het nu weer Sjen op een scherm in plaats van in de mar. Dan moest even Sjen de baan leidt mooi in het midden, maar dus best net samen bij het einde van het wedstrijdveld. Dus de kerst beide kanten denk ik wel aardig pakken. Mm-hmm. Wat voor oren tactische overwegingen zullen op de wijze? Ja, ik zoek zelf een beetje. Het hangt een beetje van je eigen kwaliteit nou, van het team en van het skip.
Ik zou zelf graag de rondte hebben willen en maar gang over de lijn en zo vol mogelijk hicht te pakken. Maar in sommige situaties kan het handig zijn om gewoon bij de pin te starten of juist helemaal onderin. Dat is helemaal afhankelijk van die eigen kwaliteiten volgens mij. Ja. Los van de baan dan natuurlijk. Als bij de pin staat, dan moest je een beetje vertrouwen hebben in het skip. Nou? Dat is de, ja. Dat is de goed hichte haast. Dat is de keer varing en delkist. En je ziet de skeerkel al bij het startskip. Die begint al wat. Oren om een minuut, hè? Mooi. Langzaam. Ja. Maar hieronder bij de pin hebben we aardig wat rond. Hè? Ja. Dat is Gerrit de Vries, het witte skip. Ja. Die nog draaien naar bakbordsil. En die kist zich heel mooi natuurlijk. Hij draait nog. Ja, hij heeft daar al. Ja. Hij kan dan heel mooi zijn eigen gang bepalen. Hè? Het wordt heel druk bovenin. Dan zal het toch wat kunstig wezen waarschijnlijk. Ja, we hebben haast de minuut. 1 minuut hebben we nog. De skippers zullen haast alle gedraaid wezen hoe bakbord. Daar ben ik een peer te let. Ja. Die zielen al, die proberen al goed te maken. Aan afstand. Daaronder, dat is volgens mij de uiterstriet die te let is. Ja. De Gerrit de Vries uit Snits, die zal nou ik gang proberen te maken. Maar het ziel is nog aardig los. Ze denken dat ze dichter bij de lijnen binnen, maar ik denk net dat ze het binnen. We zitten in het midden van lijn. Een loefduel aardig Wietse heerskop die nou een beetje del valt. Dat toch in de treien deed ik een beetje gang maken. We hebben nog 20 seconden. Bij het startskip is ik aardig nog wat rond. Je likt het aardig mooi op een line. Tussen de P, Gallemedam met treien D, Wietse heerskop. Je klapper je ze. Kom maar, zeggen ze bij de skeerkel. Kist wel zielen. En we zijn los. Hartstikke mooi. Skinnerlijn. Nee, geen skinnerlijn. Nee. Als je op het startskip individuele valse start. Waar zou dat Maar wezen? in de gaten houden. Zo'n, dat is de skeerkel. Dus jelle loste betiet. Ze zijn er daar aan boord. Kennen wel. Ja. Gang mooi zien, maar ze winnen toch te betiert. Misschien op het laatste ik al de fok was, hè. Dan hebben ze misschien ook wel toch van, misschien ben we al over de linie. En ze moeten dan nou buitenom fietsen? Ja. Maar hij zit toch. Kissen als Sjen naar het startskip. Dat ze hier winnen. Ze zitten hier in het midden van het veld, liep het, hè. Boppen de P. Ja, ze hebben fok al los, dus ik denk dat ze wel erom doen. Maar dat kan ik best, omdat de treien D hem heen gaat, of de P hem heen gaat. Ja. Of zullen ze toch en dat ze direct vallen. Oh, dat is André precies, hè. Dat was zo snel mogelijk weer buiten om die tonnen heen. Maar daar komt ik al een skip op. Zij ligt zo bakbord. Ja, de verwisseling. Die gaat al naar stuurboord. Die te let op een line. En wat het beste was dan is direct voor het klappen naar stuurboord. Om wij vrij in te ziekte. Als we hier onderin zien we toch die F, die toch wat te let lieken van de start. Die het toch aardig mooi oppakt. Ja, mooi maar gang. Ja. Helemaal vrij. Ja. Ik zeggen dat de treinskippen stuur ik naar voet in. En als keer goed die straks. Bij de bopperste tonnen komen. Links in het beeld. Links in het beeld zeggen wij Anne Heerskop, de winnaar van Juster. Mooi ietsje leger de westenwind. Die binnen wat hegevut. En dat liep het dat ik het zou zeggen. Toch ik wil de goede kant. Bij het startskip wie gunstiger. Ik al heb de F vrije wien. Ze moeten een keer hoe stag en dan met z'n wolf van langs kunnen. Dat is nou het spannende film. Het liep het heel mooi op een lijn zien. Zowel de Engelsman als Treije D, als Wietse heerskop, maar de Grutte Geert. En de F uit Frensje, de Uterstriet, het mooie piepste scootje van Gerrit Huisman. Ze lis op één lijn. En nou is het alle concentratie, elke meter hield. Kisten voor langs. Hartstikke vrije wien. Kisten een beetje beter zielen als die oren skippen. Het lijkt nou dat de treien D hem krijg wat beter heeft in het midden. Die een beetje uitrint. Ik heb wat heen gestuurd.
Dat kan ik een momentopname wezen. Het kan samen weer roos. Hier het Zwarte Wief. Die is ik een stuk op het plan. En Dokkum van Willem Kramer. Het witte scootje. En de lokale favoriet. Uit de Indiek. De Y. Echt naar stuurbord. En hier lijkt het wat leger te sturen als het Zwarte Wief. Zou dat dan een skifting wezen dat zo budgetten dat hij op bak wordt, waar beter komt. Daar gaat het. Nou wordt het spannend. Kind die de Verdel. Hij zal het toch wel goed inschatten hebben. Leidt die ik al op de leelijn. Het lijkt het er net op. Nee, de scoort gaat los. Jammer. Hij kiest ervoor om te dukken. Hij gaat er onder del. Het groene skip, het voorrang, oerbakboord. Altijd de gok. Nee. Ja. En met die nou heel hut omheen. En dat is toch zonde van die meters, hè. De verlies gewoon hichten. Ja. En nou achter de 3D. Maar ja, hij zal misschien kiezen van, of denken van, ik wil bakboord bij die tonnen komen, dus ik neem nou mijn beliers maar. En leidt hij dan op de leelijn, hè. Vooralsnog, Sieltje, de Grutte Geert, Sielt Trog. Nee, hij gaat ik op stag. Ja, die zal ik dan kiezen van, ja, ik vind het te spannend worden om hoe stuurboord bij die tonnen te komen. Ja. Dus ik... Hij moet net zo vier erom, dat valt mooi. Ik ken de krap achterlangs. Ja. Dit hoeft net per se verkeerd uit te pakken. Nee. Nee, dat liep het. Hij hoorde net zo vier te vallen. Ja. En nou, Enne de Vries, uit de Trijendwarpen, Ichtenbregen. Die denkt hetzelfde. We moeten toch een keer klappen. Oors vaar ik te 4. Dan gaan we helemaal naar de tonneta. En het liep het nou ik dat die orenkant van de baan de betere slag is. Dat liep het bij de C-klasse ik al zei, hè? Ja. Die iets wel het woen en die keerster nevens mij ik een keertje de kant van de Indiek. En die had daar weer de vrije voeg gepakt. Dus had ze goed opletten hier. Dan is het misschien wel schoen dat een goede slag weer. Oeh, ja. 3D met achter de Gallamadamme langs. En de Gallamadamme draait er. Ik altijd mooi jongens. Net hè, Dinnie. Maar ik doe het heel soepel. Precies op niet. Krapjes. Heel een beetje stoeren die al. Ja, Simon. Oei. Ja. En dan gaan ze naar die tonneta. En dan kunnen we op trekken trace, kunnen we Shen. Dat ze dan alle keer wat dichter bij die bovenste tonnen komen. Ja. Als ze met de stuurboord om. Ja, dat wordt nieuwsgierig. Want de Gallamadamme heeft hij misschien een beetje osield. Maar als hij dan een beetje hegel had, dan wordt het zo duur voor die bakboord skippen. Om terug te zetten. Dat het misschien net niet zo kijk uitkomt voor die skip. Nou wordt het spannend. Er komen daar al de eerste skippen aan hoe bakboord. Het Zwarte Wief, Lietse Lies. Dan binnen een paar skippen op bakboord die al wat leger binnen. Maar daar kunnen die stuurboordschepen in je rugssymbool kunnen daar wel verdeeld, denk ik. Dat is de Uterstriet. De F, die weer al betiert aan het inzielen van een moon, hè? Ja, die hebben even de mar verkend. Ja, die ben gramietig. Ja, want die die winnen juist te winnen die fjetje. Ik denk dat die... hij klapt nou onder een bakboordskip. Dokkum. En ohne heerskop, die liep het er voor dat hele veld wel van langs te kennen. Die is in hand. Daar hebben we de bopperste tonnen in beeld. Of het is de spreader. Nee, ja, nou krijgen we de bopperste tonnen. De linker tonnen in beeld, die moeten we eerst ronden. En dan gaan we het chin klok in. Ja, dat is wel raar, hè? Ja, want het liep het erop. Dat hij nou op de rug de tonnen uitziet. Ja. Ik denk dat hij hem even heen gaat. Om erom te horen voor de... Nou, mijn bakboord skippen. Dan houdt hij hem even heen. Dat het hier het Zwarte Wief
Nee, ze met... Stom. Ze gaat maar de klok mooi natuurlijk. Het is rugsom. Oeh, zwarte wief, het bakboord. Het is wel... Het kan. Het kan. Het kan. Dan noteren wij hier als eerste Orne Heerskop bij de Bobbertse Tonnen. Hij koekt krek voor het zwarte wiefdel. Daar komt Jochem Tarema. Hoe bakboord, wielst het zwarte wief al draait. Draait heel rustig, want Jochem Tarema die roept nou bakboord. Maar kan het zwarte wief vertellen? Het lijkt er wel op, hè? De wind neemt hier een beetje ouw, hier dichter bij de wal lijkt het. Ja, ze houden mooi de rondte, hè, die bovenste. Ja. Dat ze er tussen kunnen rijken en ze maaien. En tot op een windjaar zelf. Maar ja, je wil je positie jezelf ik net voor Jan. Dat is de... Die schreeuwen we dan. En daar ben een soort skippen die oerstjeurboord, hoe die tonnen kennen. En de Vries is misschien kan het nog een beetje te... Daarom stiet die vak net vol, want de scoort is wel al los. En misschien heeft hij toch wat les van de Grutte Geert die hem maar in gang eroverheen ageert. En dan de Gallemedamme. Oeh, er wordt aardig geraast. Ja. Bij de westenwind zal dat wezen. Ja, die meisje. Ja, die willen terugzetten. Ja, even rond te creëren. Even zorg je dat Dokkum hoe stag giet. In ieder geval tot op een wien. Nou draaien ze zelfs ik al en draait Dokkum weer om. Ja, dan was dit ik net te lang. Want dan was het wel de binnenkant mooi houden. Ja. Altijd een afweging, dit maatje. Hier Bas Krom, die gaat met gang erover in. Wie aan het iets zo stilboord. De wien helpt weer wat aan. De scootjes gaan broers voor de kop. Daar komt de F. Als achtste zal dat dan wezen. Oh, en Bas Krom die gaat hier al omheen. Ik doe maar krek goed maar die loot. Ik denk dat hij al dwaande is om dan de linker gate-tonnen, dat hij die wil. Dat hij wil naar de dikta. Hij denkt dat het daar beter is en de linkerkruis, dat krijgt ik wel aardig. Dat te wezen. Maar wel ook misschien een beetje. En dan moet je hier al bepalen, hè, welke kant van het Vadernieuwse rakkast hij was. Noem je hem dat op snitsik? Ja, zeker. Dan is het eigenlijk rond 300 meter voor de boei al bekend van nou, welke kant pakken we. Zodat ze op de juiste wijze om de boei... Dan ga ik al een protestvlag, zeg ik nou. Ja. Bij Jelle Los, ja. Die al mooi een protestvlag gesield. Dan heb ik mist waar dat terugkwam. Is dat dan misschien iets bij de start of zo? Ja, ik heb het ook net zien. Nee. Maar ze draaien toch. Ze houden het vol. En hier van de winst skippen. En er binnen meer van de winst skippen. Dit binnen treden. Dit is de achtervolgersgroep. Ja, volgens mij. Er ontstaan wel wat groepjes nou. Ja, en we zeggen hier Blauw Huis, die wil ik naar het land daar. Ik denk dat Wien daar toch beter is. Die houdt hem eventjes heeg voordat de loete erin gaat. Maar die loete is natuurlijk net meer zo goed lopen. Dus er was die positie goed ha voordat die loete erin gaat. Ja. En dan was ik een beetje de rond te creëren voor de... Dat is net aflapt dus terug de achterbluwers. Dus ja, dat is altijd een afweging. Ja. En als ik het zo zeg, dan is de wind die jou hem een beetje dellen, hè? Ja, in ieder geval een beetje bang voor. Ja. We hebben natuurlijk de... Even zien, ik kan nou even de bijschreeuwen. Ik ben er al een beetje bang voor dat de temperatuur omheen gaat. Dan valt toch meestal de wind er wel wat uit. Mm-hmm. Maar we hopen dat net vanzelf. Maar... Dan moest toch wat meer oud cruisen dan oors, hè? Had de wiener wat uitgeeft. Die fok die mut vol bloeien, want oors doet hij niet.
Maar de wien is dat wat makkelijker, dan doet hij altijd wel wat. Maar dat lichter waar, mis gewoon de vlaagjes ziekje. Mijn soortskippen wordt er, komt de Ranja dame of mijn snoepkadel of. Dat is heel belangrijk. Ja, zeker, dat bestaat met energie horen. En ze moeten toch inschatten, hè? Met er nou een beetje zwiert wezen of net zwiert, hè? En die... Maar waar heeft zout erop, hè? Ja, zout erop, ja. Ja, zout en suikers, hè? Ja. Dus must beide om goed gehydrateerd te blijven. Dat is een soort voor de concentratie natuurlijk. Ja. Ja, dit is een mooi beeld. En het is nog lang het trainen, want ze rennen nou in het Vaderwinserak vaak weer een beetje in elkaar. En dan sturen de meeste, ik denk dat de meeste van de vloer toch wel een beetje heeg aanhouden. En proberen die walskant op te zieken. Dus linksom, oestje wordt fut. En die tonnen die likken ik een beetje dichterbij te lissen. En dat scheelt natuurlijk 2 keer. Hè? Dan kiest je eromheen en dan is er nooit minder 4 te varen. Ja. Wilst de treien dwarpen en de westenwind, die liek je nou wat te kiezen. En de eeuwkje, eeuwkje 2, liek je te kiezen voor de rug te tonnen. Met een gijpje. Of dags net. Want de westenwind draait nou weer fut. En de ook... Maar ja, er zit wel een hele vloot die orenkant op. Ja, het werd heel druk aan die kant. Maar Sjen de Skeerkel en de Gerrit de Vries. Nou, die zeggen, ja, je zegt de Gerrit de Vries, hè, die liet je ik de orenkant te kiezen. Ze zitten achterop. Misschien denken ze dan van, nou, het is... We hebben niks te verliezen. We kiezen een orenkant. Ja. Beetje er rondop, ziekje. En nou is het ik al een beetje oude scootje werd dat het bij de geul, want dat is de orenkant op. Wat meer wetter, hè? Bij de geul is meer wetter. En ik heb wel eens meestal gezegd van bij de geul waait het altijd. Dat het oude scootje werd hier. Ja. Ik weet net hoe onderbouwd dat is. Ik weet het ik net. Maar ja, goed, het is Zeemans. Ja. Vooruit maar. Maar die, nou ja, het is, er was altijd zo vol mogelijk wetter onder dit skip, hè? Ja, dat is 4. Ja. Het wordt er wel droeg. Dus je even naar de winnaars van de B-klasse in Heeg. De laatste 3 hier. Nou. Gerrit Huisman, die ken je wel wat. Ja. Want hij had zo wel in 2024 als 22 had hij woon. Is dit zijn trainingswetterik of is dat... Hij traint net zo vol. We zien hem net zo vol in het vastseizoen. Hij is altijd een beetje een dark horse. Hoe die presteren zal. Want af en toe dan doet hij echt goed mooi. Het trainen is voor talentloos, Jerk ik wel. Dus dit moet al je talent weer. Ja. Ja, daar was ik in klasse vullen wezen. Hè. Dat was wel mooi, want er moest trainen natuurlijk. Ja, rare roek. Ja. Oké. Nou, ben benieuwd. Hier is het eerste skip. Oeh, de winnaar van Juster, Arne Heerskop. Hij kiert met de Engelsman naar de Volta. En ik door te sissen dat de goede kant is. Ik al hoop ik dat ik ongelijk heb, want dan wordt het weer wat spannender. Ja, hij leidt er al wel weer een uitzuit, hè? Ja. Daarachter de zwarte wief, die zal aanskijpen. Waarschijnlijk. Die zal er achterom gaan. Die shut ik. Dit is de goede kant. Die adviseur van Orne Gorge, ik al is de zeesieler of we weten nog steeds net wie het is. Maar die kinderen marren hier dan ik wel goed. Hè, dat hij toch shut dat dat de goede kant is. Ja. Dat is keerig. Ja, want het werd er wel droeger. Ja, ze kennen aardig lang terug, hè, voordat het droeger werd. Ja, ze hebben kanaalgrond. Ja. Waar is dat treden dan? Dat is de Lietse Lis. Zo dat? Is dat de Lietse Lis? Het is een greenskip, ja. Met de Lietse Lis. Ja, ik zeg nou het zielteken. Ja.
En de Lietse Lies die kiet krek wat jeder als de treien deed, de treien dwarpen. De treien dwarpen zullen nog gijpen. Het is een iets mindere tonne. Hij is krek wat verder voort. En hij is wel vrije wien. En het kan wel dat Lietse Lies nou een beetje last heeft van de uitskieten wien, hè, van het Zwarte Wierf. Ja. Hè, dat hij hem toch wat leger had of heger had. En dat hij daar toch wat trager is. Dorpen. Ja. Ik naar stuurboord. Heel goed erbij, Joert. Op een vierde plakje dan de Gallemadamme. Achtervolgen toch Wietse Heerskop van de Grutte Geert. Just het tiende. Daar zul je zeker net tevreden mee wezen. Dus die wil heel graag, denk ik, de Gallemadamme nog inhalen. Dit is mooi, hè? Het witte scootje, Ja, dat zil de westenwind wezen. die kiest ik de orenkant. En die giet taggeliek mij de Emenhaes, het orenwitte scootje. Die dokkum, die is hartstikke om de tonnen. En dan moeten we even zien wie dat wint, hè? Wat de beste slag is. Ja, het is toch altijd, zeker in het midden en in de achter van de vloot wel toe om toch de oorkant maar te proberen. Ik al is het net de meest voor de hand lezende. Maar achter ons zielen levert ik weinig op. Ja. De kerst is even een mooie windshift maar pakken. Ja. En de wist natuurlijk, als er achter ons zielen bloest, dan komt ze nooit voorbij. En het ken ik natuurlijk, dat het uitkomt zo. Bij de tonnen, dat is die oren neemt. Maar dat is toch ding van, ja, maar de orenkant van de baan is beter. Dus ik kan betierd rijden. Hier heb ik mooie beelden aan boord. Ja, we zitten hier aan boord bij de lokale favoriet. Uiteindelijk Baskrom van de verwisseling. Hij had een van de jongste scootjes die er is, geloof ik. Uit de verlaatste skip. Ja, die is van... Wie eentje het weer niet opvallen. Ik heb ze natuurlijk al een pensioen, jochtjes van 20. Ik denk, 20 dacht ik, ja. Nee, dat voelt mij op. Ik denk, goh, dat is nog heel jong. Het leefde voor de scootjes van mijn heid is daar begonnen. Zonder de verwisseling. Hier stond je net geweest. Wat verdikkie. Ja. Ja, bijzonder. Ja. Ik ben wel eens mooi West. Hij is toch wel een beetje ziekjende, hè? Want hij is natuurlijk heel capabel skipper, zielt rondrace. Ja, wat zielen ze net? Ja, precies. Hè? En hoe kan het dan nog wat beter, hè? Dat hij toch die A-klasse inkomt. Maar ja, de willen ze vol, hè? Ja. Het zit al je dicht bij elkaar. Ja, maar het is een mooi skip. Hij gaat mooi terug het wetter. En juist een heel mooi te redden plakje. Keurig. Oh. Het verspreidt zich al een beetje, hè? Ja. Dus zie je alle vrije wien. Wat weer. En daar hebben we de varrinner. Die rint er aardig uit, hè? Ja. Ja, duidelijk. Die leidt duidelijk het veld. Dus de tweede wedstrijd op rij. Ik hoop net voor de rest dat dit de tendens is. Nee, dat is aardig saai, hè? Maar ik moet me een beetje stilhouden. Ja, sorry. Ik ben hier wat objectief dan in de A-klasse. Ja, dat snap ik. Ja. Ik ben helemaal... dat is op zich wel... Het is heel relaxed als scootjes, moet ik zeggen. Als het net een persoonlijke belangen mooi speelje. Nee, hè? Maar de SKS wel hoors, of net? Ja, dan zit het Chester toch wat doorsnijd. Het is overzichtelijker. Hoe is het Marienskip eigenlijk in de gaten geworden. Maar ja. En je rest er al zegtje in Stefan Veertje. best een soort. Ja.
En hij is soms ook nog inzielende boten. Dat denk ik, Ja. wat is die nou? Maar die heeft er dan het bij. Dat is even wennen, moet ik zeggen. Oeh, Wat gebeurt die niet. Zo stel ik zeg. Wat gebeurt er voor moois? Is on het te betiert oestaggoen. Oh. Is de Zwarte Wief een beetje verder terugzielt en kreeg er een beetje een waleffectje waar toch je hem krek wat beter het nou is je wordt. Oh, bakwoord. Ja. Links in beeld. Het Zwarte Wief, oerbakboord. Kin ohne hiskop de voordel. Rechts in beeld. Hij draait nou. Oei. In een line van het Zwarte Wief. Het Zwarte Wief stuurt dan een beetje omheen, want ohne sil op die het weer vol is. En nu krijgt het Zwarte Wief toch een beetje last van de uitschietermien van ohne. Maar ohne kan net draaien. En hoe komt dat dan aans bij de tonnen? Ja, en de Zwarte Wief heeft meer gang. Dit is een mooie strietjes. Prachtig. Netjes. Die draait. Het is nou wel sneu voor de Lietse Lies, want die heeft nou 2 zalen boppen. Die hebben een beetje ophouden. Dat kan correct zo uit. Oeh, maar ohne stuurt al een beetje omheen. Ik het als eerst een vlaagje te krijgen. Een wat heger dan. En krijgt Zwarte Wief weer meer last ervan. Oeh, dit is een spannend gevecht. Heel benieuwd hoe dat straks bij de boei uitkomt. Ja, je zegt wel heel mooi hoe die uitschieter wien van ohne. Ja, hoe die wien een beetje uitboegt. En daardoor giet de fok van het Zwarte Wief klapperen. Dus ik al luister onder, de dekst hem net au. Omdat de wien uitboegt, heeft het Zwarte Wief verles van. Ja. En Oh, dat toch toch. achter. Ja. Ja. Pot, goed neer. Oeh, heel strak stuurt van ohne heerskop. Daardoor laat het Zwarte Wief toch wat stiller. Kan ohne een beetje uitrennen. Maar is het genoeg om stuur wat voor langs te kennen? Kan hij op die toestag aanst bij de tonnen. Mooi gevecht, het lijkt dicht bij elkaar. Lietse Lies bloed redden. Liek het. Ik heb toch wat vrije wienwerk kregen. Omdat die paaskippen waarschijnlijk heeg hadden. Toch, ik denk de Lietse Lies. Van ik stuur meer op gang. Ik stuur hem een beetje leger zodat de wien vrij blijft. De blauwe gang houden. Er is toch wel wat wisselingen ik daarachter lik het. Ja. Ik hou met dammen. Lik het wat naar voren, het koud wezen. Zo'n mooie boppenslag. Maar er komen hier stuurboordskippen aan natuurlijk. De Treijdwarpen heeft natuurlijk de orenkant kozen. Nevens mij, de Treijdwarpen, die gaan liek om het tonnen bij de gate als de Lietse Lies. En de westenwind ging met Dokkum tegelijk. Ja. Leuk om te zien hoe dat dan bij de boppentonnen uitkomt. Genoeg vrij voor. Ja. Honne is kop. Ik een ruim voordeel. Toch leuk om te zien dat het Zwarte Wief Ziet er dichtbij. zo goed. Ja, hij heeft wat beter zielt. Hij is het dichterbij kan. Gewoon het dat goed uitspelen. Hij krijgt er nog oer om de vat te bluwen. Zwarte Wief, juist 4. Dat hij dit volhouden kan, dan doet hij goede zaken voor het podium. Dan komt op het bakbord de Galle Madame. Op bakboord de Witte Zaan. Ja. En op stuurboord de Lietse Lies van Jochem Tadema. Lekker Die zullen stuurboord voor Delkin. Ja. Of toch net?
Ja, makkelijk. Maar we hebben de Galle Madame er al bij. Ja, Die is mooi naar voren skarreld. die had staan. Wat winnen ze bij de vorige bob? Sexde. Sexde. Ja. Nou, dan hebben we toch gelijk, hè, dat de walkant dat die toch beter is. Ja. Ja, want de 3D die komt er nou pas aan. En die ging aardig gelijk mooi de lietslies. En die gaat nou volle jeder om het tonnen. Spannend genoeg. Nou, hier is een knik op gescoord bij Gruttegeert. Moest hij uitwieken voor de 3D? Ja, die ben een plakje naar achter zakken. Dat is wel nu, want die kon ik de walschant op. Ja, ik denk dat hij in het kruisrek ergens Ja. er achter Del moest, of onder. Achtervolger Willem Kramer van Dokkum. De F die mutwachtsje, hij stuurt wel al heeg op. Of kinderij. De street die gaat al rijden. Ja, Dat is maar kind dat wel? ambitieus. Ja. Oh, er zit heel soort romte tussen de tonnen. Ja, dan is het Dan te mag het. duur Ja. wat Dokkum om terug te zetten. Dan zal hij ook plakjes verliezen van het schip daarachter, de verwisseling. Dus hij door het on. Nou probeert Dokkum wel heeg te houden. Waarschijnlijk wil hij de linkerkant hebben, de linkertonnen bij de gate. Die nou probeert een beetje heger te houden. Hij heeft voorrang, het witte schip heeft voorrang op het bruine schip. Maar ja, had je te volle loeven, moet je ook meer meters en dan komt de rest dichterbij en de skipper van die rennen via de fut. En dan gaan we langzaam al een beetje naar de achterhoorn. Ja, nu had, wie is dat? De nummer. Ik zeg nou Eger van de Hoef, maar drie gebroeders uit de Gediek. Zeg ik op oerstag gaan. Ja, die hier ik meer hoopt. In het vastseizoen, nevens mij slag omheeg, ging het hartstikke goed. Ik hier hem toch al dichter in de top 3 verwachten. Als je gelijk net tevreden wezen met dit plakje. Maar misschien dat ze nog wat inhellen kunnen. Ja, ik ben net met de boekhouding bezig. Ja. Van hem mooi. De hekkensluiter, helaas. Dus Is Gerrit de Vries. Ja. Snits. Dat is toch wel eens mooi ziel, toch, Dinny? Ja, maar Johannes nog eens toen, in de jonge jaren. Dan 2 weken SKS en toen nog een week IFKS in de C-klasse, weet ik nog. Dat wie best wel taai. Dat is heel betiet. Ja, hè? Wie ik net wend. Nee. Nee. Mist er wat verroeren. Maar het had wel geholpen, want nu zitten ze in de B-klasse. Ja, oh, dat het net niet voorbijdragen. Dat hebben ze helemaal zelf dingen. Nee, leuk. Fanatiek ploegje. Ja. Die leven er ik voor. Ja, ik vind het altijd mooi. Maar Lemmerhooi, altijd gezellig op hun volskip, de Helena. Altijd welkom voor een pilsje of een bak koffie. Een goed verhaal. Ja, hier. Goeie muziek heb ik altijd. Ja.
mijn Nederlands repertoire werd aardig bijschaafd. Bij de 10 blijven, dat kan Ja. prima. Ja. Nee, het is, dat vind ik mooi hè, van de IFK's, van het scootersiel in het algemeen. Het is echt Mailkoor, hè? Mailkoor, Chimmerkoor, maar ik Mailkoor. En uit alle lagen van de samenleving zielen we, loeken we onder dezelfde touwen. En drinken we een pilsje naar de tiert in de tenten. Hier zeggen we mooi in het verlengde van de mar. Kunnen we heel mooi lang kruisrak. En een lang kruisrak of een lang vaderwiensrak, waarom vinden we dat nou zo leuk? Dat is vooral omdat er dan meer mogelijk is. Er zitten meerdere oerstagen in. We kunnen meerdere karren maken. En tactisch kunnen we wat proberen. Mooie beelden. Ja, mag. We proberen dan altijd een beetje te zien naar de rimpeltjes op het wetter. Eerder is het ergens wat donkerder. Just een beetje richting verschil. Dus bijvoorbeeld je links van deze fjouwe skippen dat daar wat meer wien is dan daar rugs. Dus ik denk, wat zeggen we hier? Het zwarte wief liek het nou oerlapte, hè? Maar de Engelsman, ze roenen wat beter, ze het zuidelijk aan de andere kant. En als er oerlap is, dat betekent dat als een dwarsline vanuit de Engelsman loekst. En er zit een skip tussen, hè? De kop van een oorskip zit er tussen, zit er var. Dan hesto op 3 scheepslengte rucht om als eerste om die tonnen in te gaan. En betekent dat dan dat ohne heerskop wachtjes zil of kiest hij voor die oren tonnen? Ja, het liep het dat hij toch voor dezelfde tonnen gaan zil. Dit is machtig. Dit is spannend. Ja, keurig. Nou moet het zwarte wief zo strak mogelijk die tonnen ronden. Ze moeten ons wat smokkelen bij de scoort misschien al jeder onloeken. Elke meter geldt nou. En ik vind dat Orne best wel lang wacht. Dat hij hier er dichterop zitten kan. Ja. Is dat? Ja. Hier er al volle tegen, maar dat kan ik een keuze wijzen. Nou, kerst wel. Krijg even heger misschien. Krijg wat vrijere wien, Ja. misschien, hè? Ja, misschien accepteert hij het ook wel, hè? Dat hij gewoon die kant op volhouden wil. Mooi, Dan maar wat letter. Dan kan ik hem wat beter onsturen. Dan kom ik wat heger uit. Dat zeggen we nou ik. Daarachter on de Lietzelies. En ik de Galmadammer hier, de Wietershaan. Ze pakken toch al die kant, hè? Ja, dat zou de kant. Dan hebben ze toch zien dat dat de beste kant weer, hè? Nou, Peer had probeert, maar die hadden net won. Het vorige rak. Ken je dan als comité nog wat maar de boeit van? Of? Ja. Dat. Ja. Ik heb wel eens assisteerd bij de WSH toevallig een keer. De wetensportvereniging van Heeg. En die was zo vriendelijk om uw trainingsweekend te faciliteren met stadjes. En ja, dat is machtig. Mooi wat bevrunnen, skippen. Trainen we het in elkaar. Elke keer doen we dat. En dan proberen we elke dag zo'n staties te doen. Liekevol als een IFK's. Dus wij doen 2 IFK's in een weekend qua starts. Hè? Dus dat is gewoon starten. Boppetonnen. Ja, sprintwedstrijden. Cruisen naar boppetonnen. En dan verder we terug de start weer finishen. Ja. En dan lijst direct weer kleren. Als de laatste finished is. Hup, direct weer 4 minuten. En dan kiest er heel soort trainen. Omdat die start zo belangrijk is. Ja. En, maar mijn skip, die doen net mooi, de vrouw Jantje. Dus ik hier een dag uur om met het startcomité mooi te doen. Ja, en dan is het wel terug dat die mensen die werken zo hard en die zijn alleen nog maar dwaande. En ons ben ze tevreden dat de helft bij een gatebaan dan, dat de helft van de baan de ene kant op gaat en de helft gaat de andere kant op. Ja. Dus om die vraag te beantwoorden, als Els één kant op gaat, als het ons gewoon een carouselzielen wordt, dan zou Saskia misschien nou beslikken van we duggen die orentonnen die nou links in beeld is, die lissen wij een beetje heger. Een beetje gunstiger. Ja.
Dat hij wat dichterbij leidt. Dan zullen skippers denken van nou, we gaan dat proberen. Want dan hebben we vrije wien. Het is altijd een soort risicoafweging. Nou, het maan is juist aardig hoe sprutsen. Het is altijd een soort risicoafweging. Waar is de richting goed? Waar is de wien meer? Waar is meer jipte? Hoe zitten de skiftingen van de wien? Hoe zuggen die eruit? En wat Els dezelfde kant op gaat, dan is het minder spannend. Lokkig hebben we nou wollingetje. Ja. Links in beeld naar de tonneta. De verwisseling. Die zullen toch proberen hoe de orenkant. En die gaat hartstikke liek, maar de westenwind. Nou, met meer gang, liek het. Ben ik benijd hoe die uitkomt. Ja. Hij had wel gang. Er is daar wel wien. Ja. Is het de orde scootjewet dan toch waar? Dat... Ja, zo, het haast, zei ze. En ze hadden scoort net om bij de westenwind. Het valt even helemaal stil. Dan kan Dokkum daar gebruik van maken. Die kinderen in het gatje doeken. Snijdt hem er mooi boven. Ja. Maar dan klapt het ik wat. Zo mooi is een soort opzetteke. Want die hichte is zo belangrijk, hè? Ja. Wat we zo mooi zeggen, hè? Mooi orne, hiskop en het zwarte wief. Vrij vorige rak. Die uitschieten wien. Dan sissen ze high mode. Dan ducht ze wat onder trim. Het fris, hè? Heeg. Wat is moot? Is dat? Maar... Dat is bij de FNP. Dat miste, ik heb daar een beetje nedig, ja? Sorry, maar ja... Maar mijn stavers kom ik er net. Dat is het Frieske willen betinken. Misschien leuk voor in het commentaar. Hebben we kijkers vragen? Ja, joggersvraag. High mode in het Friesk. Wat gebeurt hier eigenlijk? Hier, ze maait hier... Ja, joggen daar, nou, was kindelijk. Ja, het liep dat het zwarte wief toch flink uitroen is. Ja, dat hier de Engelsman toch leest. Die Eerskop die is de terug in. Ja. En die is nou in gevecht mooi nummer 3, de Lietse Lies. Dat is nieuwsgierig. Dat is zeker nieuwsgierig. En nou, Galamadame die laat de krek wat poppen, die heeft krek wat vrijere wien. Shoot ik wel wat heger als het zwarte wief. Die heeft hem de gunstig. Dus je hier wat zwarte vlakken in het water. Meer druk. Er komen wat vlaagjes aan dan, liek het. Hè? Ja. Weer wat stiller en nou neemt hij toch wel wat onder wien. Ja, dit is mooi. Ja, hier kan ohne hiskop var oestag, var de Lietse Lies. Lietse Lies zal hem heen houden. En dan kan, als er een vlaagje komt, dan kan ohne hiskop heel mooi een beetje opzitten. Een stap van de treden ons nemen. In een vlaag kist een beetje oploeven, kist een beetje hicht te winnen. En die heeft nou de beste positie om dit vol te houden. Maar ik vind het wel bijzonder dat het zwarte wief nou echt wat uitrint. Ja. Dit is een mooie strijd. En een orenskipper waar we benijd naar binnen is de skipper van het Frunskip, Dennis Landman. Hebben we een filmkoer maken uit Blauwhuis. Juster wie de tredje. En daar hebben we een filmpje van. Goedemorgen, mooi wie staan wij hier en op welk scootje? Ik ben Dennis Landman, skipper van het Blauwhuister scootje de Frunskip. Ja, en hoe lang zielst er al op dit zielskip? Als ik het goed heb, dan wij dit hier voor het 10e jaar mooi. En ben ik nou van 3 jaar skipper. Van 3 hier al, ja. En je leest hier mooi de aanhang.
Hoe giet dat maas? Nou ja, we hebben nou de luxe dat we in de B-klasse zielen, dus we hoeven net heel betierd. Dus ja, er zijn 2 treinen die naar huis te gaan, de rest sliept aan boord. Dan moeten ze machinaal ontbijten en even rustig opstarten en dan maken ze het scootje klaar. En dan geven we meestal een beetje fatsoen het water om even in te zielen. En dan kunnen we 11 uur starten. Ja, hartstikke mooi. Binnen nou ook nog dingen die je machinaal van tevoren doggen of bespreken? Hè? Een soort van tactiek wat je hem nog van tevoren tron hebben? Nou, meestal na de wedstrijd evalueren we even van hoe het ging is en alles. En mooi, dan ben we meestal met mijn adviseur. En we hebben nog even een persoon mooi extra hulp. Dan we praten we even met een lidsgroepje van wat geven we dan en hoe zetten we het spul erop. Nou, van metwaar of lichtwaar, zulke dingen. Dat doen we dan altijd even in de lidsenkring. We evalueren machinaal, maar mooi doen we het even in een lidsploegje. Ja, hey, en ik zag hier een shirtje, maar ik kan me ook herinneren dat je hem ik wel eens in wat orenkleden ontzien binnen geweest. Iets mooi boeren kieln, waar ben die bedarren? Nou, de boerenkiel, dat is ontstaan toen we beginnen binnen. Die hebben we overgenomen van het Blauwhuister Dakkapel. Maar na een aantal jaren, eigenlijk tot Hapma stappen is, zeiden wij van, nou is het wel een mooi moment om de kiel in de kast te doen. Er waren een aantal bemanningsleden die zielden lauwer zonder als mij. Dus toen hebben we besloten van, we houden er maar mee op. Ja, goed gelijk. Hey, en als er een just naar de B-klasse, wie zou je echt nou tippen als de grote favoriet? Nou, ik denk dat Anne Heerschap er wel mijn vlaggenwempel uit rent, ja. Die doen het voor het hier, ik zag goed. En die jongen kent natuurlijk super goed ziel en een topskip. Dus dat, ik denk dat die eruit rent, samen met de Lietse Lies. En ja, de hele B is eigenlijk super sterk. Nou, het is een hele mooie klasse, maar het wordt voor u wel heel dreig. Ja. Wat zijn die verwachtingen van wat je hem zelf dwangeert? Nou, wij strijden echt voor handhaving. Ja, als we dit hier in de B-bloemen mooien, dan ben ik al dik tevreden. Ja. Nou, we gaan het zien. Ik hoop dat het gaat slagen. We willen die hartstikke bedanken en een heel soort succes deze week. Ja, dankjewel. Leuk om te winnen. Ja, Dennis Landman van de Frunskip. Leuk om te jaren. Jammer dat ze kiel net meer on hebben. Ja, die mist ik zeker wel. Ja, het weer lekker herkenbaar. Dan wist waar ze moest. Maar wat een mooie cruiserek voor het Zwarte Wief. Hè? Ja, machtig. Die hebben het mooi terugzetten kennen naar de Volta. Ja. En, als je kind nou gewoon... Het duurt ik eventjes voordat de volgende is. Dus je kan aardig wat oudstoom uitzien. Je kan mooi terug de ornenwies skippen in. En mooi de loeterien. Dan lijkt het zeker net auto dekje nou. Nee. Gewoon gang mooi zien. Zo snel mogelijk weer een cruiserak in. En daar kan je weer wat proberen. Lijkt het. Hij ziet toch wat omheen nou, het Zwarte Wief. Vond je het toch wat te spannend misschien voor dat ornenwiesenskip. Dat komt door bakboord om vanzelf. En zij is zo stuurboord. Die riegels die hielden nog steeds. Gelukkig. Gelukkig, ja. Maar ja, daar toch ziet hij wel een heel lijn. Op zijde kan Orne toch wel wat dichterbij komen misschien. Je zit ondertussen druk in. Ja, hier kijk het idee. Maar met toch slagje en dat orenskip dat wil ik graag boppen die del. Maar nou dekst hem eventjes hou. Ja. Apart. Ah, hij doet het toch net on. Ja, maar creëert hij wel mooi een binnenste positie, hè? Ja, hij kan minder mooi uitkruisen. Ja, hij gaat nog vlakker van de wien. En dan doet hij vak toch wat minder, heb ik het idee. Misschien zit er een wienbaan die wij net zeggen. Dat is weer. Dat ken ik mensen. Hier als vijfde de treien dwarpen van Enne de Vries. En daarachter de Grutte Geert van Wietse Heerskop. Heeft hij nou al een plakje pakt? Nee, die staat steeds op hetzelfde plak. Hij wie ik al zegde. Ja, vorige ronde.
het is stabiel. Ja. Ik ben wel benieuwd hoe dat bij het volgende groepje uitpakt. Ja. Dat komt haast nadig, dat wil ik. Hier komt de verwisseling aan. Die kon nog een wat verdel van de Utestriet van Gerrit Huisman. En dan vind ik het wel grappig om te zien dat de eerste twee die binnen het bakbord gijpt. Zou de wien dan toch een beetje krompen wezen. Dat zou wel nieuwsgierig wezen. Dan wordt die orentonnen opeens nog wat gunstiger. Ik zou het niks horen welke kant dat ze op was. Maar het kan wel wezen dat het dan wat noffelijker is om die rugtertonnen van de gate aan te zielen. Hier is juist het hè? Even terugzielen. Ja. Even hun een beetje opkeren. Maar ja, daar profiteert Dokkum denk ik van. Ja, Dokkum hier recht op Ronte, denk ik, hè? Ja. Westenwind moest wachten. Of terugzielen. Om maar Ronte te gaan om Dokkum. Misschien proberen ze ik wel het groene scootje hoe start te dwingen, de skekel. Ja, misschien is Dirk wel haast eind de wedstrijd wetter. Dan moet je de skekel gewoon terugzielen. En dit is een bopperslag voor Gerrit de Vries. Hij kwam van het laatste plakje. Maar stiet nou op 12. Net die fjouwer inhellen. Dat is keurig. Ja. Hebben we zeker een... die hebben mooi profiteerd van de vrije koers. Dus zie je het net wel... Misschien geen les hoor. Nee. Dus, mooi. Ha. Dan Blauwhuis. Dan Blauwhuis. Dennis Landman. Daarachter Eger van der Hoef. Maar de Trijgerbroeders. En de Jokie 12 van Gerrit Stienstra. Die trainen hier ik altijd... Het is wel het waar, hè? Er zijn drie smellere skippen, maar de soes is er van, maar dit waar, minder wegen. Ben die vaak wat liniger. Maar die transitie maakt je van op zee zielen en dan weer naar de mar en oostenom. En soms zit dat toch wat dreig, hè? Ja, dan moest wel weer even... het skip reageert gewoon oors. De switches moet even oors. Nou is de wien redelijk stabiel, dus de hest hier net de volle drukverschil. Dus dat is op zichzelf wel nog flexiel natuurlijk voor de vakkenisten en de scoorteman. Wie mis ik nou, jongens? P. Ah, ja. Die moest er nog omheen. De hoop op zegen van Mark de Koe. Je nieuwe scoorteman, de wie in verwoenenrekken. Is dat wie wat sneu? Die buurt het Silom toch, dat weet ik net zeker. En die nieuwe scoorteman, mijn oud-klasgenoot, Skolte Keizer. Ja. Zoon van Henk Keizer, IFK-skipper van Jet Diertz van de Singelier. Ik weet waarom. En broer van Sjoerd Keizer, de skipper van de Singelier nou, in de C-klasse. Sasje, maar bij dat scootje kom je nooit meer los van, hè? Nee, na zijn carrière die begon wat later. Bij mij begon het vrij betierd, bij die ik natuurlijk. Hè. Wat wie toen ze voor het eerst mooi wie Nou ja, als ketelbinkie denk ik een jaar of 14, 15, 16. Hè, dan was maar in de roef. En als dan een beetje wat in de bout, dan krijg je dus een zwitterman vervangen. Ja. Maar echt in de wedstrijden, als bemanningslid, dat weer zeker al laat broeien. Dan week al 36 of zo. Oh. Ja. Ja, wij hingen je vrouw aan boord.
Oh, dat wie toen nog een beetje de riegel. Ja. En toen kregen wij de Marije Faber als adviseur. Ja. En toen wie dat en is geen argument meer. Dus toen kwam er een gatje, toen mocht ik mee. Ja. Dat zie je weer. Je zegt wel de Engelsman. Die als tweede de gate terug hier. Hij kiest nog steeds dezelfde kant. Maar daarachter Jochem Tadema van de Lietselies. Alle treien, hetzelfde. Alle treien gaan dezelfde kant op. Dat is toch spietig. Voor de wedstrijd, goed voor hun. Ja, als er wel een gatje is, dus soms nog wel wat gokken kennen. Ik weet niet hoe lang zullen we nog, denkst? Nou, we zullen... Ik heb nog geen toeter. Dus ik denk, we zullen nou haast 54 minuten. Ja, dan zullen we nou een kruisrakje doen, dan nog een vaderwiensrak. En dan misschien ohne wien weer finishen. Nou ja, als dan op de derde positie is, dan zoest en de herst een gatje, zoest misschien nog een gakje weer kennen. Maar Ja. ach ja, op Maar zichzelf. Als derde bist, hè, de Gallemadamme, die zitten ik nog aardig vlak achter die. Hè. Het lijkt al dicht bij elkaar. Dat vind ik mooi om te zien. Ja. Want wat Dennis Landman ik al zei, hè, de gedoodverfde favoriet, ohne heerskop, maar de Engelsman, hè, die skust ik net samen van jou. Nee, blikje. Ik ken hij. Hij ziet nou ik heger, hè? Ja. Ja, maar dat kan betutten dat uw bakbord beter wordt. Voor het zwarte wief die nou voorop loopt. En dat on hem aanst ik min krijgt. Of ze letten net op bij het zwarte wief. Zwarte wief gaat nou ree. Ja. Nee, bakbord daar. En kan je hem dan heeg oppakken? Dat is de vraag. Hier, weer Bas Krom, die de orenkant op kiest. Orenkant op giert. Ze gaan er nog wel voor langs. En varig van de wiensrak, wie die nog in de strijd, maar de westenwind. En nou is dat de F. Uit Frenscher, uit de strijd. Mooi piepste scootje. Het ik in de A-klasse zielt. En vorig jaar degradeert naar de B. En ik heb toch het idee dat ze de steward skippen, dat die toch wat ruchter, dat die toch de hege slag heeft. Dat die dichter naar de tonnentang in als de verwisseling op bakboord. Ja. Dus ik is een orde scootje wet, hè. Lange slag eerst. Ja. Nou ja. Op de positie in het veld, dan moest toch ik wat proberen de kersten. Als nog wat boos de kerstgok op een windshift. Ja. Ik denk dat dat derde plakje van de verwisseling juster, dat het toch naar meer smaakt. Zeker op eigen wetter. Eigen wetter. En nu zit hij op een zondeplakje. Ja, dan was het omheeg als het weer promoveren was naar de A. Hier heb ik weer mooi twee skippen die taggelijk om het tonnen gaan. De skekel links en rechts dokken. Leuk om te zien hoe dat aas bij de bopperste tonnen weer bij elkaar komt. Het klapperje, de wien is wat te let bij de fok of het is een opschitter. Dat klonk wel een beetje als een lichtwaarfokje, hè? Ja, dat dacht ik. Ik krijg het krek of zit ik in een 6 kwadraat. Ja, maar het waait toch echt wel mooie, Behoorlijk, ja. mooie treien. Misschien vlaagjes voor jou horen, misschien wel. Hier de westenwind. Hij stuurt een beetje nonchalant. Vind je net? Ja. Oh nee, dat is de adviseur. Die ziet er mooi de hand in in de de zij. Maar dat remt toch.
Ik probeer altijd zo plat mogelijk. Ja, je met te vol in het paard zit dat net hoeft. Nee. Dan ben ik ook wel erg breed. Of deze heel snel, dat ken ik. Nou, ik ken hem. Tom. Oud wielrenner. Ja, die ben meestal al wat smaller, hè? Hij wielrent de laatste tijd wat minder, denk ik. Maar ik zie net dat hij dik is, ja. Dat zou nog wezen. Nee. Even keerig. Ze komen heel uit het westen om je scootje te zielen. Allemaal zielinstructeurs van het Voshol onder Kaag. Maar ja, als het alle keer zielig is... Ja, dat lijkt het maar heel ingewikkeld. Een evaluatie is durrie, ik lach. Vergadercultuur. Ja, datzelfde trainingsweekend wie ik een keer mooi. Nou, dat heb ik weten, want ik moest bij de scoort. Jammer, ja. Dus eerst kreeg ik al het commentaar, Wietse, Shit ik is op. luisteren, hè? Best altijd te let, hè? Nee, maar ik hier mijn moelen de hele tijd diepen. Ik wil mooi denken, dat ben ik wend. Ja. Hè, maar ik moest gewoon loeken, nou dat heb ik weten. Haal ik je bleren op een hand. Maar ze hebben een eigen idee over zielen, dat vind ik wel leuk. Ze proberen van alles uit te vinden. En ze praten ik een heel soort oer naar de tiert. Dat is wel belangrijk, hè? Ja. Dat is bij mijn Corrie nog ook komst. En ja. Ze ben een beetje studenticoos. Dus ze hebben alle keer spultjes. En dat gaat net altijd door drank, maar dat gaat ik. Dan hebben ze een limoensje. He, want ze drinken daar corona's natuurlijk. Een beetje luxe drankjes. Maar hier is een limoensje en dan moest er de verliezer van een weddenschap moest dan een hap nemen uit een limoensje. Nou, ik wie uitdaagd. Wie een famke. Hele tinnen innerpjes. Dus ik moest de uitdaging bedenken. Nou, wie ik een beetje dwanen mooi opdrukken. Ik dacht van, nou, wij gaan opdrukken. Dus wij te geren opdrukken. Ik wist van, nou, ik ken er iets van 15. En dat famke, dat giert toch te keer. Die stoppen bij 30, wil ik nog bij 10 weer. Ja. Die zegt mij zo, oh, maar een big smile. Ja. Nou, ik heb de verkeerde uitdaging hier kozen. Schuimendricht. Ik moest een hap nemen. Ja. Het Zwarte Riviera. 4 on kop, maar ze zijn een beetje leger. En het lijkt alsof de Engelsman toch wat... Die zit wat dichter bij de wal en die krijgt hem daar een beetje gunstiger. Dus het wordt nou heel nieuwsgierig om te zien of het Zwarte Riviera wordt verdelken. Daar hebben we de Lietslies en daar hebben we de Engelsman. Ze zijn wat verder terugzielt, wat dichter bij de wal. De krijgt een soort effectje dat de wien wat draait. De Engelsman heeft dan de binnenbocht, om het maar uit te lissen. En ze horen de wien. Soms remmen de wien ik een beetje oud bij de dik, bij de wal. En dan moet hij toch een beetje vallen. Galmadam erachter heeft hem ik heel mooi. Ik kan hem heeg oorsnijden. Daar sjuggen de ton al in beeld. En waar is dan het Zwarte Wief? Hij komt er dichtbij, hè? Ja. Oh. Wordt het dan toch onder heerskop? Dus ligt het er al aan. Ja. Hij had het verzinnen. Hij had het beter zien. Hij ging verder naar de Walta en kreeg daar toch de wien beter. Als het Zwarte Wief. Zwarte Wief met hem ik nog maar helly. Dat heb ik wel krabben. Dit is dreigje, want er was het hecht te horen om die tonnen te hebben. Maar dan moest ik gang houden om voor het groene scootje de liets te blijven. En dan kan het samen wezen dat ohne een heel eind uitrit. Ja, zoveel rond, dan mist hem net, ja. Nee, dan in Riefert. Ja, het kind toch, Zwarte Wief. Giet een ruim voordeel. We sjuggen hier al krijgt op die het hetzelfde goed staan.
Zie je bij Orne Heerskop, hier is de hals wat te strak en de piek wat te heeg. Hier maar een broers van de kop, weer in de achtervolging. Het zwarte wief. Hier de Galmadamme. Hier mooi bij zit, ja. Kapgroepje. Dus een fjouwer. Galmadamme zit er mooi bij. Ja. Die zal ik blied wees had ze gewoon in de B-blauwe kunnen. Mooie racers hè. Leuk om te zien. Dat die ik een keer goed mooi dag. En het goed volhouden kunnen. De goede kant ik opzielen. Ja. Machtig. Oh, jakkes. Oh jee. Een wit scootje. Er is hier een wit scootje. Dat is de... Even zien. Het is toch vlagerig. Hè? Ja, dat is dan toch de vlagen. Is het Dokkum of de westenwind? Ik zeg je de westenwind nog. Op de trekker-trace dat die nog gang heeft. Het zal de Ebenhuizen wezen. U Dokkum Willem Kramer. Ach. Dat is dan toch steun. Is dat als mij maken die niet? Nou, net dat ik aan boord zit, zie je het. Snit is natuurlijk wel een paar keer omgaan in de oude jaren. Het is een hoop, als ze hem gauw rein krijgen, dan kerst ik zou weer erbij wezen. Maar ja, wij hebben ook wel eens gewoon een lijn waar op het strand op lijst. Alles vol zon en ellende. Ja. Dan misschien erbij heeft. Het is een hoop gebelig. Ja. Ja, snel weer oranje, dat helpt altijd. Als eerste altijd de koppen tellen, hè. Is Eltser. Ja. Het goed maar Elts. Dan het wetter uit. Soms de vallen al los helly. Het zwet aan de boppenkant verzetten. En dan hopen we dat we hem snel weer oranje sjuggen. Erg sneu. Ja. Ja, het kan samen gebeuren, hè. Dikke vlaag, een moment van onoplettendheid. De scoort in de knop. Zeg het maar. Hè? Zwet ondergroen. Dat is vaak een combinatie. Ja. Iets te leeg sturen of de vlaag die trekt wat er omheen komt. Maar aan de andere kant, ik heb nog 2 keer mooi maken. En 3 keer. En het gaat altijd ons best wel rustig. Ja, hij is toch wel even tijd om Ja, of het komt een goed terug plakje te zieken. Ja, of het komt terug de adrenaline dat het liekt alsof het heel langzaam gaat. Maar het is toch wel... Hij staat altijd wat tijd op te reageren. Ja. Ja. En dan hoop ik dat hij net heel erg in het wedstrijdwetter zit. Het lijkt het een beetje in buiten, hè, tussen voor het wietskip. Ja. Hij lijkt net in het paard, want dat gebeurt ik wel eens. Dat hebben we met Lemmere Hoijel ook gewoon. Dat er een omgoen en dan vlak bij de boppeton. Ja, dat is wel... Dat is heel vervelend. Dat is wel dreig, ja. Nou, er zitten al heel boordjes bij. Is weer weinig paniek. Ja. Het ziet er goed uit. Dan hebben we nog de skeerkel. De oude Ieren van Lolles Kakel. Heb ik nog 2 hier op zielt. En... Mooi naam dan. Ja. Ja, ik heb het nooit vregen of het verneemd is naar de oude eigenaar Lolle. Of Iris Kakel. Ik denk dat ik ook een makkelijk wie maar de zaal en de zieltekens
Beetje praktisch. Ja, een beetje praktisch. Het wie wel een skip voor dit waar en dit wetter vond ik altijd. Lang skip, het langst uit de vloot. Dus maximale maat van qua lengte is bepaald op dit skip. Omdat die deze lengte hier. 20 meter en 53? Wat is het? 58. 58. Ja, toen de IFK's opbrachten, toen we het een bonte verzameling on skippen. En dat had ik een beetje bepaald, want dus maximale maten wie de breedste wie de oude zeug, 4,5 meter. En de ierde toen wie de langste. Ja, zeug. Ja. Ja, dat ik die onvaren zeg, dacht ik, oeh. Ja, het is een paviljoentje alk. Het is eens geen scootje. Hij is opgebouwd als een scootje. Nou de treien Jerringen natuurlijk. Uit Enkhuizen, Thomas de Boer in de C-klasse. Ja. Ja, heel groot skip. De meeste tonnage van de hele IFK's, denk ik. Maar ja, zo is die IFK's begonnen. En die skippen jaren erbij, al jaren. Zeker. Dus ja, daar ontkomen we net om. En die jaren erbij. En dat met zo'n blijven. Zeker. De Sjughussen. De Ebenheiser. U Dokkum. En Willem Kramer. Erg sneu. De sleepboot komt ervoor. Ik hoop dat ze alles stariert hebben. Dan komt er een sleeptros. En dan probeert het schroefwetter. Het deel van het schip wat nou onder wetter loopt. Een beetje chin te houden. En dan om de mast een strop. En dan heeft een beetje de arm. Om hem weer terug op te loeken. Misschien kunnen we dat ik nog wel in beeld krijgen altijd slaggen. Het is wel imposant. Ja. Oeh, Gallemedam heeft de vak wel erg los, ja. Ja, er was wel omheen en die vak loopt het schip natuurlijk om leeg. Maar dit is iets te vol. Dit remt het alleen nog maar. Ja, dan gebeurt er helemaal niks meer. Ja. Is dat in het zeilik, hè? Het valt helemaal in. Ja. Zonde. Liep het wat verkeerd again. En dat bent jure meters en daar is zo mooi het vierde plakje. Dat was die procent dan wel. Ja, dan moest ik wel even net zien uitzielen, Simon. Bliksem. Hij had wel een gatsie achter hem en die liep ik achter hem aan te komen, de treidwarpen. Dus hij kan het zich permitteren, gelukkig. Misschien zit er helemaal in. Je liep het net. Er gaat wel eens wat mis. Je vindt ik dat ze fokken los hebben. Dat klappen toch te vol, hè? Schande. Ja. Als je Wietse eerst komt, die het wat netter. Maar de grote Geert. Je ging klapper. Dus we jaren dat de finish erin komt. En dan is dit het laatste cruiserak. Je de sleepline al op de Ebenheiser. Het is redelijk stabiel, Blun. Dit cruiserak, de eeltje is wat afgescoot. De wisselingen voorin hebben we natuurlijk uitgebreid bepraat. En de eeltje die het in dit oude cruiserak wat meer plakjes pakt. Dus nou, ik ben benieuwd wat ze nog dwang kennen. Het zal ze blied maar wezen, want ze hebben wel hier altijd de Gerre mooi wat oren ploegen. Hij zat de corset hier op de Hegemar. Ja, de jongens van Stienstra. Ze
had dit erg gezellig. Het is een soort eiland komt er dan, hè? Ja. Bij de dag. Alle skippen om elkaar. Ja. En Ingrid feest. Kist ik van een paar 100 meter verder kist het ik wel mooi zien. Dat hoeft net beslist op zien. Nee, zeker. Maar het is gezellig. Dus het zou leuk wezen voor hun. Had het van een jongen wat een beetje goed gaat, moois. Misschien dat ze nog een paar pakken kennen. Ja. Ja, en juist ten 8e. Dus een beetje in het midden. Nou op een olfde plak. Ja, en hoe spannend wordt het dan nog, hè? Het liek het... Oeh, ja, er zitten wel vlagen in, hè? Zwarte Wief gaat aardig scheef. Kinderen en ik weer een beetje heen gesturen. De lietse lies giet ik naar bakbota oestag. Ze alle treien hebben ze vrije wien. En komt er nou nog dan een schifting? Lietse lies liek het een beetje te heeg te zitten. De fok klapt het een beetje. Zwarte Wief wint weer wat hichte, toch een vlaag. Komt weer oerijn. Maar ik denk dat de Engelsman er 4 genoeg vast zit. Om stuurboord om. Naar de finish. Naar de finish staat ik in. Mooi. En alleen gaat er weer om het. Wat we wel zeggen een beetje bij de Lietse Lies. Die kan hem wat heger onsturen. Dichter bij de wal, dan kist hem toch wat heger onzielen, liek het. Ja, is dat genoeg om het Zwarte Wief in te halen? Mooi beeldje. Wat verdikkie. Ja. Is u weer jaloers? Ik dan. Dan maar een beetje nog even. Ik mooi van een midje. Oh, links juggen we. Bliksem. De Ebenhuizer. Daar is hij weer. Daar is hij weer. Hij leidt weer oranje. Gelukkig. Mooi vlot. In één keer. Super, zo weet je. We hopen dat er net een volle scansier is. Ja. Oeh, maar... Vlagerig is hij, hè? Heel vlagerig, ja. De Engelsman liet het daar wel... Nou, een hele mooie naar je wien in te gaan. Waar ze ik wat klimmen kennen. En dan zie je langzaam, wil het beeld ik wat meer naar links tageert. Dat hier echt wel een aanval luidt. Hij stuurt haast, zit hij al in dezelfde linie als het Zwarte Wief. Dus hij heeft echt wat hichter pakt. Mooi, hè? Ja. Ja. Dan is hij aardig onbedriegen. Er moeten wel hele vreemde dingen gebeuren. Wil hij net als hij eerste finish hield. Daarachter nog een beetje strijd tussen de Lietse Lies en het Zwarte Wief. Maar ook het Zwarte Wief looit er waarschijnlijk 4 genoeg voor. Jorge, de Spaanse adviseur, het ze de goede kant op stuurt. Ik heb geleerd IFK's International. Ja. Dat is de term. Ja, het spreekt om, hè. Ik al van IFK's TV dat we joggers uit heel Europa, uit de hele wereld. Mensen volgen het. Let het ik weten in de comments. Leuk. Waar joggen Jim IFK's TV. Heel leuk om te zien. En hier, tussen het skip, de dreg van Wetensportvereniging Warkum en de Ruchter Tonnen. Daar zal Orne Hiskop nou tussen finishen.
Als eerste, Likas Juster. Maar het ging net vanzelf, Joert. Ik doe net vanzelf. Ik ben heel... Voor de neutrale taskoger is het heel leuk om te zien dat er ik een wisseling wie. Maar Zwarte Wief kon het net horen. En er wordt al trommeld. Mooi. En het juichen is al een beetje gematigder als je. Gewoon, hè? Hij went er al een beetje aan. Nou, het went nooit echt. Maar mooi. Maar het is verzinnen. Hij had, toen het spannend wie, had hij de betere kar maken. En eerder je fabelen. Nou, Juiste momenten draaien. Ja. zo belangrijk. En een paar karren, een paar foutjes is zomaar te chatten, dat is net een wedstrijd. Het zit echt nog bij elkaar om dat uit te straffen. Ja, en hier is het stik spannend, hè? Nog. Doort hij het om, Johan van As. Doort hij te draaien voor de Lietse Lies. Hij stuurt hem al een beetje op. Maar hier op die het genoeg Vadel. Ik zoek nog wel een schild. De man voor een 10. Het is lachen. Super. Ja, je zegt het ik goed. Lietse Lies proberen nog een beetje hegel te houden. Maar ze komen er makkelijk Vadel. Zwarte Wief, uit de 10 twadden. En dan Lietse Lies. Die ik goed mooi ducht. Voor de promotie. Juster een tweede plak. En nou een tredde. Keurig. Dat is heel keurig. Ik denk dat ze tweede in het klassement staan. Ja. Het blijft een klassementsverhaal. Dus je moet de constant reizen. Net de volle uitzitters naar onder. Ja. En heel knap. Hier als vierde. De Gallamadamme. Ze winnen of de Juster. Een mooie revanche. Mooie revanche. Goed, Christen. Leuk om te zien. Enthousiaste ploeg. Gisteren ik maar een Lloydje op een wal. Tje, dat Het is feest. is toch een oorgejuich, hè? Ja, best een super blind. Ja, mooi. Het decibellenklassement winnen ze wel, ik goed ding. Voorlopig gewoon. En de trui. Warpen. Ja. Draai het warpen. Vijfde. Juste Sande. Subtopper. En ze binnen blieft mooi. Dit is zeker wel wat waar een beetje voor de tijd warpen, denk ik. Ja, wel wat wien. Dan doen ze altijd wel, doen het schip altijd wel goed. Dit is gewoon. Nee. Dit is... Dan de Grutte Geert. Ja. Ja, daar hier stiekem toch wat meer van verwachten. Juster ziende, maar nou toch bliert maar een zechte plakje. Ja, met beter kennen. Ja. Skip, vroege kampioen, Ina, mooi heid, sikke heerskop. Die is nou adviseur, dacht ik. Verwisseling, bliert maar een zondeplakje. Wil ze juist de tredden weer. Dan de Uterstriet. Frencher. Skarrelen in de wedstrijd. Een mooi finishje van de Uterstriet. Gaan we weer naar Maikata. Dini, heel erg bedankt. Graag gedaan. Bist de man weer? Mooi net. Misschien toosje? Toonsje. Ja. Zullen we dat eens even op Ichtensje? Best genoeg, best genoeg. Dan gaan we nou naar Maikata. Dank u wel. Dank voor het joggen en het arkje. En Wietse Banstra en Dini Visser, tegen dank voor je beslag. En in de B-klasse wint Scootje de Engelsman.
met skipper Arne Heerskop en zijn bemanning. De tweede dag op Riegen. We hebben de wedstrijd nauwlettend volgen. Johan van der Meulen en racer Pieter Herma, de commentatoren van de Lietse A, die staan er alweer klaar voor. Wat een spannende wedstrijd, Johan. Want Arne die lijf erop, doen net meer. En toch als eerste finishen. Ja, geweldig. Het Zwarte Wief had ze nog even een flink aan het voorlijn. En ja, uiteindelijk gaan ze toch misschien hier en daar tonnen in hun euforie. Een verkeerde keuze maken, een verkeerd slagje. Maar wat geen die beide skip en huts is. Iedereen denkt dan dat de Engelsman wel even winnen zal. Nou, het Zwarte Wief is niks minder van de... Dat niks onder van de Engelsman, absoluut net. Nee, mooi scootcheck, Zwarte Wief. Ja, zeker. Een heel snel, licht skip. En Johan van As, echt een mooie toekersieler. Nou, ik had er vol zijn vertrouwen in dat hij in ieder geval de Engelsman het heel moeilijk maakt. En ik die oren skippen trouwens. Ja, die hoor ik, want de Lietse Lies die looide mooi bij en kon ik goed bijblijven. Ja, klopt. Gaande bij de wedstrijd werd het natuurlijk wat harder. Daar was de Ebenezer trouwens het slachtoffer van, die ging om. Maar ja, dat altijd wat harder waait, dat is misschien wat minder voordelig voor de Lietse Lies, maar die kon aardig bijblijven. Dus die treien skippen die houden elkaar aardig in de tang, zeg maar. Wat mij dan opvalt, dit binnen de treien skippen die het eerste, tweede en derde worden binnen, die het promoveert binnen vanuit de C naar de B-klasse. Ja, dat klopt. En dat is dat iets voor de B-klasse? Zou dat iets voor die treien skippen? Nou ja, beide. De B-klasse is dat is natuurlijk heel lastig. Deze treien skippen binnen eigenlijk A-skippen. Laten we eerlijk wezen, als de historie erbij pakt, ja, heel lang in de A-klasse zielt. En die zullen ongetwijfeld, is het net dit die je dan wel tak op die je naar de A promoveren. Dat is heel lastig voor de mensen die wat langer in de B-klasse heen blijven. En daarmee wordt het wel lastiger van. En dat is heel typerend voor de B-klasse. Was het verleden hier in de C zegt, dat zal dit hier enigszins in de B-tal gebeuren. Ja, race Pieter, als we dan even hoe de Engelsman had, die het nou tweede keer eerste worden is. Vliegen hier in de C-klasse, wie zij op 2 wedstrijden nee, alleen nog maar eerste. Is dit een trend die ze terugzetten of is dit een beetje... Nou goed, dat skip heeft natuurlijk alles heel goed van elkaar. Onderwetter is goed van elkaar, turerij, de messen, alles is perfect van elkaar. Ik bedoel, het hier daarvoor, hij is er natuurlijk nog knakt om het kampioenschap met de sterke Jerken. Toen wien die 2 echt bij far het vlucht van de hele A. Dus het ben gewoon echt in de A, ben het gewoon hele grote en snelle skippen. Ja, absoluut. Ja. Die situatie, hè, dat Zwarte Wief laai even voorop, ik best rom voorop op de rest. Dat de Engelsman dan toch dichterbij kwam. Wie dat een slag die ze maken die het beter leidt en die ik just op de mar die het beter is? Is er al iets zo te zeggen? Absoluut. Ja. De hele mar hier is altijd best wel, ik vond hem altijd best wel ingewikkeld voor hem. Ze gingen ik wel geregeld om. Toch dat hier wat bjemkes aan de boppenkant zitten bij de Indiek, waar het publiek ziet. En die bjemkes hebben een bepaalde invloed op die wien, een bepaalde draaiing. En je zegt wel dat die in die laatste slagen, de skippen die heel dicht bij de wal blijven, je krijgt hem eerst wat min, maar op een gegeven moment krijg je hem heel erg mooi. En dat scheelt hij echt soms wel 4, 6, 7 skipslengtes, dat is het vlugger best. En dat zegt gebeuren in de tweede kruisraak van... waar dus eigenlijk Johan van As koos wat meer voor de middenslag. En die vleerde gewoon een heel soort meters. Ja, verleg echt een heel soort meters inderdaad. Ja, dat hien ze dus goed jongen. Bloedt dat dan ik de goede slag? Of verroort het er van de middag misschien nog wat in de wien? Nou ja, ik vond het juist bijvoorbeeld bij Starum koers ik vond hem zelf bij de wal toch het mooist bij het strand. En dus ik denk wel dat hij bloot, alleen de wien kan er ietsjes romje. Dus die wien die zal nog ietsjes meer naar het zuiden. Ja, en dan kan het effect opeens weer voortwijzen. Dus je moet altijd heel goed opletten of die wien soms 20 graden draait. Dan is het opeens weer los. Ja. Maar ja, hij zit je wel vaker onder de wal. Maar goed, het is zeker wat onjipper, hè. Dus waarom de Ebenezer kenwijs dat hij misschien even met zwarte groenrekken heeft en dat er kijk poef omvoel. Ja, want die vlagen hier, daar zit misschien het venijn in, Joet. En daar heeft Willem Kramer nou al last van hoorn. Want wat gebeurde daar correct? Nou ja, Koes Tjenne, hij hong heel lang. Wij zitten al te jammers in beiden. Van harder dit. En op een ging hij toch op de wip. En die scootjes gaan heel langzaam om. Hè. Dat gaat heel langzaam. En dan krijg een vlaagje wezen of je net een scoort. Krijg net vleurgenaal los die of het zwutrekken te groen. Ik wist net wat er gebeurd is, maar dan poef, lijst om. Ja. Dat kan wel vaker gebeuren, Joet? Of is iedereen wekker? En, Nee, dat kan zeker gebeuren. Want de verwachtingen ben ik dat het zo bloot. En dat is niet eigenlijk een winkel als fjouwer. Maar in die vlagen zit echt wel een dikke 4 wien. Ja, en dan is het fort eigenlijk maar vol terug.
Maar dan mag dat wel even goed opvangen in die vlaagjes. Ja. Wat binnen de gevolgen van een scootje als zij omslaan binnen? Nou, het hoeft net. De regels ben ik vrij strak. Dus de mag die loeken kappen, maar goed dicht wetten, dicht kecht hebben, die loek maar dicht wezen. En zolang dat skip eigenlijk op zijn kant leidt en wetten dicht is, bloot hij vrij lang gewoon druwen en dan hebben ze alle tijd om erin te loeken. Ja. En als je denkt, ja, meestal komt in het wetter en dan dat het kan wel eens wat gevaarlijk wezen als iets op de holle krijgt. Maar omdat het skip er wel heel langzaam giet, valt het eigenlijk bij mij. Maar goed, ik ben zelf nog nooit omwest Maxisse, maar dat was altijd just. Ja, precies. Ja, Johan, wij wel, hè? Wij zijn wel een keer omwest. Ja, hoe wie dat voor jou doet? Nou, wij onderhelden toen de tonnen in de benedenwense tonnen in Lemmer, die in 2001, heel lang lijn. En dan krijg je dus de scoortnomen en een beetje zo'n middelpunt vliegende kracht. Ja, niet in lijn weer daar. Dus dat verriefel dus ik nogal wat. De helte ziet op de kant en ik lijn wetter met de oren helte ongeveer. Ja. En het bijzondere weer wel dat de Pieter Jansson van de 12 Famkes, die ziet vlak achter u en die moest nog een behoorlijke stuurmanoeuvre maken om u te ontwijken. Dat jerk ik dan wel eens van hem trouwens. Ja. Je lijn letterlijk dwars. Dat hoe ik zeggen van als je in een wedstrijd omslaast, dan lijst het misschien wel in het paad. Hoe ga je daar als wedstrijdzieler dan nog mee om? Nou, ik ken natuurlijk net helemaal neigen wat het met deze wedstrijd doet. Maar ik hier zelfs het idee dat de sleeboord heel even wacht tot de onderwijze skippen voorbij winnen. Dat weet ik net zeker. Maar daar liep het al eens een beetje op. En op een gegeven moment had ze gas toen die skippen wat voorbij winnen. En als de tuur snel genoeg naar beneden is, dan begint het skip net te zielen. Maar dan ga ik wel eens zien dat de turen net goed naar beneden gaan. Ja, en dan vangt de boel winnen. Dan gaat het weer voort. Ja. Zonder dat er iemand op zit, of één of twee. Dus. Ja, zeker. Want ze draaien automatisch vaak wel wat in de wien. Maar ze krijgen wel wat gong, hè? Precies. Ja, en een sleepboot is er altijd bij een wedstrijd. Ja, absoluut. Dus echt hele dramatische dingen met skippen niet zinken. Dat gebeurt gelukkig net heel vaak. Maar je kunt gewoon beter net gaan, want die wedstrijd is natuurlijk oer. Ja. En als je eens keer heen met de volgende dag wedstrijd in zo'n kampioenschap, dan is dat ik net heel handig. Precies. Dit wie de B. We beginnen dadelijk terug naar de Lietse A. Ja, verrassende winnaar Juster? Het Abbeginse koers is natuurlijk een van de favorieten, dus ja, die ziet er goed bij. En wat ik wel verrassend vond, dat is dat Sander Meter dit hier heel stabiel zielt. Het was een plakje, wel goed om even te nemen, hier neem je van de mono. Dan wil je wel, als je 2 keer tweede wordt, dan ben je serieus van het podium bezig. We gaan er maar 2 wedstrijden zielt, hè, dus we houden het door. Ja, en de grote verrassing van Juster weer Lietse Bern, het derde plakje. Inderdaad. En het Sander die wier van de moon, die zei ik al van 2 keer 2 keer wel voor het podium. Ik denk, wat jij erop bent. Nou, dat is sowieso net onverstandig, denk ik. Maar je moet kap erbij gaan. Het is een intensieve week, hè? Dat vind je dat net. En het andere ding werd ik altijd heel intensief beleefd. Dat is ik leuk. Het is een vakantie met z'n allen. Ja, had je een beetje goed zielen wel misschien net als laatste de feesttijd uitgaan. Nee. Harm van der Weijden, die weer Juster dan race Pieter. Maar het scootje naar je dij. Hij gaat ik voor het podium, maar had nou eigenlijk alleen nog maar punten in de middenmoot. Jochen de 8e uit mijn holle. Kun je er dan nog bij komen? Of is dit een beslissende wedstrijd, Juwet? Nou, deze wedstrijd in Heeg is altijd wel een hele zenuwachtige wedstrijd. Want je kunt het je dus net winnen, maar je kunt je wel al verliezen, het kampioenschap. Hoe bedoel je dat? Nou ja, goed, als je dus in de eerste 2 wedstrijden als je het middenmootvat hebt en je varieert bijvoorbeeld het laatste plakje, ja, dan is dat kampioenschap vaak wel een beetje uit zicht. En dus je kunt het, dat bedoel ik, dus je mag je nog een onderwedstrijd of jouw wedstrijden. Dus je kiest je net winnen, maar als je hele dikke punten krijgt en hij dan net zo best zielt in Starum en hielp me, dan is het vaak voor het kampioenschap vaak al wel wat besjoen. Ja, dan tellen de punten wel heel goed op. Ja. Waar binnen je het met deze wien, met dit wetter, favorieten in de Lietse A? Nou, het ben toch wel wat, ik denk dat wat grutter en wat zwiddere skippen die nou goed varen. De Zwanneblom weet ik, die had ik hele hoekige kimmen, dus die kan vaak heel goed nog vol tuig varen. We zullen aan het namelijk bij de Lietse A dat daar best wel skipjes reving in, dat weet ik zeker. Dus en als je dan vol tuig varen blijven kennen, scheelt het een heel soort snelheid. Dus als je nou begint te reven, heb je dus, maar de lichte wien, ik als fjouwer heb er les van. En met 5 dan, ja, die vlagen, dan hou je moerij, maar je vliegen best wel een soort op voor de windse raak. Dus de skippen die wat hoekig binnen, wat zwidder binnen en vol tuig varen kennen, die zullen je het wel van ons zullen.
Nou, we zijn heel benieuwd wat het worden zal. Je houdt het goed voor ons in de gaten. Succes in de soort willen. Geniet er ik vooral van. We hebben prachtig waan, volgens mij. Wien en zinnen. Een heel soort succes. Ja, Reense Pieter Herma en Johan van der Meulen, die zullen dadelijk dus het commentaar aan van de Lietse A. Een soort willen en geniet van de wedstrijd. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Bouwen! Ja, dat. Bouwen. Wij bouwen. Zo bouwen wij woningen, kantoren, bruggen, fabrieken en scholen. We onderhouden en verbouwen.
We restaureren en renoveren. En dat allemaal op een duurzame manier. Kortom, we geven letterlijk onderdak aan alle facetten van de bouw. Wij zijn Friso Bouwgroep. Solo Contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl. Op zoek naar de scheepswerf van Noord-Nederland? Welkom bij Multiship Holland. Vanuit Harlingen verzorgen we onderhoud, reparaties, refits, straalwerk en coatings voor een breed scala aan schepen. Van robuuste werkschepen tot exclusieve jachten. Dankzij onze moderne faciliteiten en een hefcapaciteit tot 100 ton kunnen we snel schakelen en efficiënt werken. Heeft uw schip vakmanschap nodig? Neem vandaag nog contact op of ontdek wat wij voor u kunnen betekenen via multishipholland.nl. Grutsk. Wij zijn trots op ieder project. En het gaat ons niet alleen maar om het eindresultaat, maar ook de weg ernaartoe. Immers, om een droom tot leven te laten komen, moet je het zelf aanpakken. Op je eigen manier. Bij Kooi wachten we niet af. We willen de kartrekker zijn, ook in duurzaamheid. Want beveiligen is meer dan opletten. Het is verantwoordelijkheid nemen voor mensen, voor morgen. Het Kooistadion deed het voor. En voor iedereen die volgt, is de lat hoger gelegd. Kooi. Rest assured for a secure and sustainable future. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Slaapschepen groeit. En daarom zijn we op zoek naar nieuwe collega's die met ons mee willen bouwen aan bijzondere projecten op en rond het water. Binnen onze organisatie hebben we verschillende vacatures. Van techniek en projectmanagement tot financiën en planning. Ben jij op zoek naar een nieuwe uitdaging waarin je jezelf kan ontwikkelen? Solliciteer en groei met ons mee. Alles onder één dak, dat is Campernet. Als dealer van Hymer, Carado, Erima en LMC vindt u bij ons een ruime keuze aan nieuwe en jong gebruikte campers. Maar ook voor onderhoud, reparaties en accessoires bent u van harte welkom. Zo heeft u alles voor uw camper onder één dak. Alles zien? Kom naar Drachten. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Mooi, daar ben we weer bij de Lietse A-klasse Joet op Heeg.
woensdag 3 augustus 2026. En de omstandigheden zijn echt heel oors en juster. Ik zag eerst even naar de baan. De baan is even wat onpast nevens de klassen van de morgen. We hebben hier een Olympische baan. Vanuit de start zullen we naar boei 1. Dan gaan we naar boei 2. Vervolgens gijpen we daar naar boei 3. Weer in het kruisrak boei 1. En dan weer om naar boei 3. Zat de benen vroeger al leren bij Silas frikandel appelflap. Maar goed, een lus en een cirkel, daar gaat het om. Het idee van zo'n Olympische baan is dat je wat meer kruisrakken hebt. Want zo'n driehoeksbaan, alleen naar een driehoekje varen, daar wordt het vaak wel een beetje saai van. Dus hebben ze daar een extra kruisrak in en een plat voor de windsraak. En dan is er toch wat meer kans om om te vallen. Ja, en we zitten dus op oorlogmuur van de start. Alle skippen van de Lietse A die positioneren zich wat. De tweede riegen daar, dat zijn de stewardskippen, die beziek je al je wat in te draaien. Dat betekent dat er, ze verzamelen zich toch wat, ze verdelen zich aardig over de lijn. Het is net heel druk bij het startskip, zag ik op dit moment. Nee, maar dat kan nog komen, hè? Want al die skippen die nou op stuurboord varen richting het startskip, die zie je daar nog een plakje. Maar als dat inderdaad nog een minuut is tot de start, dan is het wel zaak nou, dat je zag het, nog 1 minuut, dan is het echt wel zaak om nou toch bij die lijn te komen. Alhoewel, het waait wel volle hudden als juster en juster. Dus je kunt op zich nog vrij, kwart voor de start, die draai inzetten en op gang komen. Ja, en het wordt een pittige pot, hoor. Want de wien zult misschien in vlagen nog iets onheljen. En het is hier een stuk minder diep dan op het Isselmar. Dat is, met een scootje zielen is het egaal 2 meter diep, zeg maar. Nou is het heel mooi, hè? 30 seconden nog. Dat je onderin met de pin, ik weet net zo waar dat is. Maar die heeft het wel heel dreig, want die moet dus nog 20 seconden zeg maar wachten tot ze zielen kennen en een oorsbezen vals. Dus die kunnen eigenlijk nog in gang zetten. De boppen zullen je 3 skippen. Ja, die willen door de tijd zult leren omhoog drukt. Ja. Die 2 orenskippen. Dat is de vriendschap. En de opstekker, nevens mij. Ja, dus je al die garage en erop. En degene die in de leid zitten, die het wat varren. Dat hebben Jeddes, jongen. Ja. Het protest van Tietz leren. Klopt, ja. In het goud om een scootje. Ja. Waarbij toch Diana Visser fout ziet. Op een lijn ziet. En hoe hin het drukt weer een kind door de skippen die daaronder liggen. Ja, Loefwijk voor Lui, dat is een regel bij het zeilen. Dat skip wat bovenwiens leidt, maar de roemte aan het benedenwinst skip. Je mag een skip net boven de juiste koers drukken. Dat is de kwaste baan uit volgende merkteken was stiels. Maar de juiste koers hield net wat startschot. Dus je kan hier gewoon oer de lijn drukken. Kijk, kon je nog mooi zien in het vorige shot dat degene die bij de pin startte, hier helemaal geen gang. Je het rechte skip zie je dat. Het geen gang. Wie eigenlijk te betiet bij de pin moest toen in het startskort nog. Het is de welvaart Kimmernocean. En die moest in het startskort nog het Turon loeken. Ja, en dan ben je eigenlijk net met gang op een lijn voort. En dan zit je de krek wat onder. Maar dit is een skip hier onderin, de welvaart. En de vriendschap en ik de opstekker, die er trouwens heel mooi bij laat, die zullen straks roept van de wal matten. Ik ga even net in beeld hoe dichter de gul. Je sorry je dus echt dat die eren met iets wat leren, hè, die hier uit wel rucht van paard omdat ze lijwingen. Ja. Maar ze komen helemaal onder die hele eerste linie te lanen en lezen helemaal verderen. En dan heeft wel een hele broede staart daar bij de pin op de tweede lijn. Eigenlijk is er hier minder plak. En hier links in beeld zien we de welvaart en de Nijendij. Dit is een thuiswedstrijd voor deze beide skippen. Die gaat de keuze maken om bij het startskip te starten. En daarachterin, bij het startskip helemaal bovenin, zien we Ian, en dat is de Friesland. Ik weet even net wat die had, maar die mat nog over de startlijn. Dus die had het aardig verknoeid. Je is juist de tijd tot leren aan de rechterkant met de witte zeilen. Ja, eigenlijk is dit een kansloze plak. En het beste wat je nodig aan kennen is gewoon hoe start gaan, hoe stuurboord, voortzielen en beziek je vrij wien te vinden. Want nou bleven je al die zijskip in je boppen, die houden je gewoon al je uit de wien eigenlijk en dan ben je voort. Ja, de wien is helemaal stik aan ziel tegen. Ze kunnen daar nooit, ze kunnen helemaal geen macht uitoefenen op dat plak. Zodat je druk peilt wordt
Nou, dat is hier echt wel nodig. Want we krijgen, ik zei, het is ongeveer 2 meter diep hier. Nou is het wel zo dat ze nu nog een beetje richting de vaargeul varen. Parallel aan de vaargeul. Daar is op zich nog wel diepte. Als je een slag in een stuurbord maakt, dan gaan ze naar die bjemkes die hier boven in beeld joggen. En daar wordt het wat ondieper. En dan kan het wel eens 1,75 meter wezen of nog wat ondieper. En dan moet die zwitten omhoog. En dan kun je minder heug in de wind varen. Ja, en het schip is heel min te sturen. Dus het wordt al je moeilijker voor de skipper. Nou, heel keurig de... Zullen we daar een rode vlaggen bij de opstekker trouwens? Ja, de opstekker had een protest. Ja. Ik denk dat dat in de start gebeurde. Ja. We hebben zeggen dat een peerskippen loeven volgens mij wie het de tiets wat leren die dan oploeven naar de opstekker. En de opstekker had het dan misschien wel wat troi aan. Ja. En het liet ze famke, die daar boppen ziet en die net loefde volgens mij. Nee, dat zou inderdaad kennen. Dat de troi wordt naar het bovenste skip. Ja, had je ruimte aan maar het kind net omdat het skip boven jou daar geen ruimte voor jou had, ja, dan mag je erop protesteren, maar dan kun je er eigenlijk helemaal niks aan doen natuurlijk. Maar ja, Cecile is zonder valse start, dus met zijn handen zijn er wel enigszins profijt van als we het stellen willen. De eerste binnen ook startgang de boppen in. Het Lietse Famke zit al in de stuurbootslag nevens mij boppen in. Nou, de Tiets het leren is ik al startgang, maar ja, die wijt er natuurlijk een heel eind achter. Hier gaan we de beide skippen die bij het startschip starten binnen. En daar had de avontuur van Joost Terpstra, die had nou, zorgen we op de trek en trace zorgen we tenminste dat de Zwanneblom een rondje aan het draaien is. En die heeft waarschijnlijk een fout maken. Dan kun je heel mooi zien. In het midden, die draait daar een rondje. Waarschijnlijk heeft hij een fout maken en kist er maar een ronde van 360 graden kist door die fout weer herstellen. Dat klopt. Dat is alleen nog bij een fout uit een bepaald deel van het wedstrijdreglement en als er geen skiën is, dan kun je het daarmee oplossen. Het is een behoorlijk pittige straf, want in de praktijk dan, want zoals dat ze hier achter de Friesland ontsluiten, die een hele minder start hier. En dan is de Zwanenbom weer achter in het veld. En dat is wel stoer voor deze mensen. Ja, en we zien hier prachtig in beeld. Het Lietsebaan gaat echt een rondje draaien. Dus ik denk dat inderdaad wat we krijgen, wat jij zijn, dat het Lietse is het nee, dat is de vriendschap. Ja. Nee. Dat is wel de vriendschap. Ja. De vriendschap, dat wie het scootje waarschijnlijk wat net de loefde genoeg bij de start. Kreeg een protest in de broek van de opstekker. Misschien kreeg die wel weer eentje vertrouwens van de teams te leren. En de vriendschap die denkt, nou ja, dit protest zullen we waarschijnlijk wel verliezen. Ja. Laten we maar een strafrondje draaien. We zitten hier volgens mij bij hen aan boord. En zullen ze druk met het rondje draaien. Ja. Dus we hebben al 2 skippen in het eerste cruiserak. Kans hebben ze voor de titel trouwens, die nu al een 360 graden strafrondje draait hebben. Ja, en zou het dan toch de all-track-wedstrijd van Sander meter worden? Want nou zoals dat dus een heel eind verliest, hij rijdt een heel eind achter. Maar goed, hij had natuurlijk wel een van de snellere skippen in de Lietse A-klasse. Dus had hij nou de vrije wind wat opzieken, dan kan hij misschien de skeer nog wat beperken. Hier een Abelgeesterscootje, de winnaar van Juster. Hij had hier mooi op stuurboord. Prachtige beelden zo van oud water. Dus de hele vloot zit nou in de stuurboordslag op wij naar de wal bij Indiek. En daar wordt het aanstek ietsjes ondieper. Daar krijg je aanstek de invloed van die bjemkes. En hoe pakt dat dan uit in de slag naar de boppeton? Beste broers, de kop zijn echt heuge snelheden. Ik ken op een track and trace dat het rond de 13 km per uur zit. Nou, dat is in de onderwijs rakken dat serieus hut. Dat zal in de roemerraking straks nog wat sneller gaan.
Ja, we zorgen toch hier een aantal skipjes, maar in een rifke in dat grutzeil. Volgens mij de Lutgerdina het een rifke en het Lietse Bern. Ja, en het kanoontje. Ja, die had een rifke de meer erbij, of twee. Maar die hadden we ook een strippenkaart bij de sleepboot volgens mij, Johan. Dat zou wel eens kennen. Die ben wel een paar keer omgang in hun carrière. Misschien is dat wel een heel wif skipje, hè? Als dat zeggen. Ze kent hun skip zelf het beste, dus dan hebben we daar maar vertrouwen in. Je hebt een heel mooi oerzicht dat die fjouwer skippen op bakboord en de rest op stuurboord. Het is nou oors als in de B. In de B heen ze het stuurboord ronde van de Bopperste Ton. Nou hebben we de reedervlag in het wand bij het startskip. En dat houdt in dat ze de tonnen bakboord ronden. En het wordt hier weer mooi spannend. Maar de Nijendij die komt hier op stuurboord op een ton om, maar die lijkt het als eerste eromheen te draaien. Wielst het Lietse Famke daar op bakboord omkomt, maar daar kan het Harm van der Weijden helemaal geen last van. Zou dat dan toch het thuisvoordeel wezen? Ja. Maar dit is ook wel even nodig, hè? Even, zo die negende plakje en een achtste plakje, dat is redelijk gemiddeld. Het Lietse Famke. Oh, dus daar een bakboord-stuurboord situatie, dat is... Oh, dat gaat er helemaal verkeerd. Oh, ja. Oh jee. Ja, dat Lietse band die draaide vierste led voor de 12 famkes en Gautum gaat direct naar omhoog. Nou, dat wordt een protestsituatie, dat ken het hoor. Ik weet net dat er een umpire in de buurt is. Dus ja, de rest had er ook les van grote chaos. Daar komt de Lutgerdina, die zit te leeg in de Wien de Welvaart. Die draait hem daar echt nog onder, die zit daar echt. Maar die zal de tonnen helemaal niet in zijn hel kunnen. En heb ik hier recht van paard. De opstekker die stekt hem er ook nog tussen. Nee, die opstekker die gaat op Oestag. Ja, maar die kan de tonnen natuurlijk nooit helpen. En alles gaat daar op een griebers op die tonnen oude Welvaart leidt voor de opstekker leidt hem maar klapperen, de fokker. En die kan helemaal niks meer, want die moet eigenlijk Oestag weer achter, stuurboord achter alles deel. Maar de avontuur van Joost Steffer liep het alsof hij de tonnen net rekken had. Ja, de opstekker, Ja. de opstekker die gijpt voor de kist en Boppen helemaal niks meer. Het is alleen maar bij de voort gijpen. Het kind niet van Boppen prachtig zijn. De lijn heel mooi, maar dit zal een vliers nemen. Aansluiten bij de rest wezen. Ja, als je op stuurboord aankomt bij die Bopperste tonnen, dan moet je wel een plan hebben welk gatje je neemt. En dat lijkt alsof dat er net weer En het wieder leek net zo. En als je dan moet een gatje wezen, en als het er net zit, moet je gewoon stuurboord achter elke indel. En als je dat net doet, ja, dan krijg je wat je nog zorgen bij de opstekker. Dan ga je eigenlijk stag. Wils je de ton net om kennen bij de ton. En dan kun je er helemaal in komen. Je kan hem stag, je kan alleen maar voordraaien. Zo. Dat is weer heel mooi. Ja, Lietse Ben maakt trouwens een strafrondje, nevens mij. Dus die accepteert zijn... Ja, dan haast er server haast voordeel van. Daar heeft er haast voordeel van, ja. Die ramt haast... Ja, we rammen hem 3. We gaan naar het komende rak. We nemen een strafroodje en we zijn toch... Dat is nog wel net de bedoeling natuurlijk. Het mag geen voordeel opleveren. Ja. Nou, ik heb het hart heug in de keel, Johan, van deze situatie bovenin. Ja, dit weer even... En toch, hoe snel als ze zeggen ik wil herpakken, dat ben ik wel, want dat ben eigenlijk soort professionals misschien. Nou, iedereen heeft hele wien, niks aan de hand. En er zit wel wat garagewest aan, maar uiteindelijk lossen ze dit toch wel heel mooi op met elkaar hoor. Nou, eerst maar eens even zien of we net wat rode vlagjes aansnog in het wand, Jochem. Ja, maar wat gebeurt er eigenlijk als er een reed vlagje haast en de oren neemt zijn straf? Dan kiest u gewoon volgens mij alsnog naar de protestcommissie gaan en zien dat ze niet gelijk helst. Ja, en dan zal de protestcommissie... Net als mij, als eerste van je aan het skipwedstrijd protesteerd wordt, heeft u een strafrondje gedraaid. En dan is het vaak zo dat het protest net takken. Dat is heel vaak de conclusie. Of er moet zo'n voordeel westen van de overtreding, dan gaat die vlieger net op. Nou, de beide koprenners. De Nijendij en het Lietse Famke. Hier is het krijg al even hoe de zwieren skippen. Maar een soort tuig. Nou, daar hebben we hem al. In ieder geval het linkerskip, het Lietse Famke. De Nijendij is wat lichter. Maar ja, Thuiswetten die weet precies hoe het hier werkt. Alle ondieptes en bjemkes en vlagen. Dus hier zien we nog even een hele mooie spannende streetje in nummer 1 en nummer 2.
We zitten nu in het hele Wiense rak eigenlijk. Hè. Dus je zult nou echt geen fokkeloed erin. Dit is altijd een beetje saai, zeg ik maar. Alhoewel je toch een meest in de oren nog inhalen. Pieter Jansma zit wat te leeg, komt toch wat in de vuile wien van het Albergeerse scootje. Ja, die let hem server, ik ga het wat inhalen liggen. Ja. Zie ik het misschien toch binnenste bij de ton te komen, maar goed, als de skipper dan toch hoe je heen het dender, je hebt het echt net zo volle zin. Nee. En het lietse famke en een naaie daar in dat 4 fruit. Ja, de lietse famke stekt iets omhoog, want die zal wat beziekje willen. Die wil bij de benedenlijkse ton wil die straks binnenste wezen. Dus die neemt hier een beetje afstand, zodat hij achter de naaie daar sturen kan. En houden ze dan op de holle koel of brengen ze elkaar omhoog? Dat is natuurlijk de grote vraag straks. En dat omhoog brengen, dat is een loefduel, zouden we dat dan wel eens joggen. Het is natuurlijk prachtig om te zien. Maar meestal hadden de achterrenners die hadden er een soort profijt van. Dus broeken ze hun verstaan of laten ze me ook echt meidje. Ja. Hoppa, kijken. Mooi. Even een stokje in de vak. En daar de rest. Het zit toch nog wel deun op elkaar. Ja? We zullen hopen op zegen. Het klavertje ik des bij dit pelotonsje erachterom. Daar hebben we nog net heel bord van in deze week. Hè? Het zit al wel deun op elkaar. En ja, dat kon je eigenlijk vlietend hier als je naar het klassement joggen van eindklassement van 2025. Zeg je dat toch in het klassement wel dat de noemers traaien, maar noemers saan, maar op 4,9 punten van mijn coursierten. Dus dat zie je destijds echt heel dicht bij elkaar. Ja, Harm van der Weijden wie destijds treden, maar dan naar je dij. Het Albergeerse scootje die vierde met 26,9, maar 0,9 erachter. Dus de eerste top 8 jongen zijn behoorlijk om elkaar bergen. En zit ik, zoals we hier zien, deun op elkaar. Ja, en dat zulde hier net oorzaken. En dat nota hebben we alleen nog de vriendschapsjoen dit heel stabiel zielde. Bij 2 keer een tweede plakje, maar het wisselt wat. En dat is mooi. Dat willen we zien eigenlijk. We willen net dat we hier naar de eerste dilemma dat er al een kampioen bekend is. Nou ja, daar waren we het net voor. Behalve al we zelf zielen. Ik zou zeggen, we hadden was mij maken. Ja, het was al, ja. We vreten al een bier. Vielde dat heerlijk. Dat is, als je winnen is net heel slim. Je zorgen we echt de welvaart heel rom om die tonnen. Dat is wel heel erg rom om de tonnen. Ja, ze nemen de romte je wil. Ja. Dat zijn al je extra meters hè, die te zielen maken. Ja, zul je mij natuurlijk net binnen trotstekken. Maar ja, je hoeft echt net weer de concurrent Safler romte te gaan. Je zult echt de tijd. Heel rom. Maar goed, je wil echt net onder de skippen komen. Dus ze beziek je misschien nou omhoog te stekken en dan de boppendel te gaan. Zullen we de tijd tot leren, dan wil dan een beetje omhoog stekken. En de boppendel komen. Maar ja, daar komt dan daar komt dan waar alleen. Ja, nog best de welvaart die had een rom die eromheen kwam, maar die is nog steeds het onderste skip. Dus het heeft ze helemaal niks gebracht natuurlijk. Nee. Het Lietse Ben zit ertussen, die had dus zijn strafrondje maken. Die is heel naar achteren zakken. Maar goed, is het natuurlijk vanuit zo'n drone echt makkelijker te zien. Hè? Dit is het mooiste beeld wat je herkent. Ja, dat is exact. Vanuit die skip zelf, je komt er vaak toch maar 12, 13 km per uur. Een dender in. Ja. Je denkt, wat laten we dan maar geen risico om deze te ondernemen en haast een beziekje. Hier is een prachtig loefduel. Ja, daar heeft het krekkel hoor. We hadden voorin net, jongen, bij de koprenders we zullen nog krek boven in beeld die denken wegwezen van de rest. Maar hier wordt een flink onvallen. Zwarrebloem die denkt, ik doe net mij. Ik vertrouw op mijn skip. Maar die had nog wel even wat in te halen. Daar hebben we het dobbelsteentje. Wat dus bij die bovenste ton een rondje maken.
Net omdat ze de toonrekken hier, omdat ze de goals net omheen kwamen. Nee, er is helemaal geen ruimte. En ze lijnen nog stuurboord. Ze kon daar niks. Zo, de Friesland hier boven het Lietse Been. Nou, met het grote tuig zullen ze de Safferbies touwen maar te kennen. Ik zie wel dat ze een rifje in haken. Ik weet niet dat het een broekrifje is of een echt rif. Maar... Ja, je zag nou toch wel dat de Zwanenblom, ja, die heeft natuurlijk een 0,9 en een 10. Maar dat er wat gebeurd is in het eerste kruisrek, zij een strafrondje draaien moesten, is ze nou 2 laatste. Ja, en dat zijn dure punten. En dan hiest het de krekkeloer toen we daar op het voordek die met maken. En toen kist hij nog net winnen, maar wel heel wat verliezen. En als de Zwanenblom nog net heel naar voren te stielt, dan zouden zij wel eens hier de verliezer van Heeg van de IFKS willen kennen. Want je kan 1 keer het minste resultaat uitloeken. 1 wedstrijd maar je uitloeken van de zon. Maar ja, als je 2 keer slecht zielen, dan gaat het hut bij de punten. Nou, hier zien we weer een mooie situatie bij de onderste tonnen. Met een Lutgediener rond het binnenste appelgissenkoetsje de deun achter zit en daarachter, net als mij, is dat de 2 famkes. Ja. En die maakt er rom omheen en komt dus nou echt in de vuile wien. Je ziet het heel mooi rugs, die Jans, maar komt nou in de vuile wien van die. Ja, die komt helemaal in het kruisdak uit. En eigenlijk vind ik dat wel jammer, want wij kennen Pieter Jansma nog van toen wij zielden. Dat klinkt wel heel oud, maar dat ben we natuurlijk net. We zijn al lang zo oud als Pieter. Maar een van zijn kwaliteiten is dat hij ongelooflijk scherp de tonnen ontsnijden kan. Ja, en dat is hier natuurlijk net aan de hand. Dat koer hij net. Dus dat hebben we even mist. En hier we wel heel graag zien wilt even hoe keurig dat hij dat kent. Dus ik een mooi waar van de 2 famkes. Stevige windkracht 4. Die man en vrouw, die drachten, die kennen prima hoe die hudde wien. Dat kennen ze heel goed. En nu zorgen we dat het tweede kruisrek toch wat anders wordt. Het verloor gaat nou hoe stuurboord richting de wal bij Indiek. En ze varen nou nog op 1 skipkanij, helemaal onderin, die gaat op bakboord voort, maar alles valt op het stuurboord. Ja. Het appelgissenskoetje draait nou echt voort. Ja, Pieter Jansma. Ja, die leidt er helemaal onder. Nog steeds helemaal onder. Ja. Ziek het dan toch maar wat vrije winterziekje. Maar als iedereen achter elkaar onzielt naar die wal daar, dan wisten we met z'n allen wel van het jongen dat de tijd te heljen is. En we zeggen dat van de Monnik in de B-klasse, dat de slachter door de midden, dat wel. Nou ja, daar smiet hij weinig op. Ja, Johan van As natuurlijk wel zijn eerste plakje. Precies, ja. Johan van As had nog bij zo'n vak zitten. Ja. Maar goed, nou stuurt hij doet het heel knap trouwens. Johan nog strondrace vat. Precies, dat is ik zo. Precies. Ja. Dat hij. Op het Lietse Vamke trouwens, op de Engeline Snel. Ja. Die had ik jarenlang maar die met een strondrace. Jammer eigenlijk dat er net meer van die skipjes mij door, hè? Lietse klasse. Dat... Ja, want ze het speel mooi van elkaar hoor. Er zit ik al hier betoefde skippers op. Exact. Misschien hier toch nog even een oproep om al die skippers toch ergens mij onder de strondrace. Ja, dat is heel wat oors. Dat is echt varen. Wietse die zei het van de morgen al, die had al een peker op Bas Kromhan dat hij dat zo fantastisch is. Zo'n fantastisch kind, Bas. En dat is ik zo, maar laat je hem net weer horen jongens. Toch dat nou een keer. Maar goed, je hebt dan net 16 mensen aan boord. Je maakt het vaak maar 4 of 5 mensen, maar je dan zielen. Maar daar leer je dan ook wel weer een heel soort van hoe je dan echt opkruisen kunnen, maar zie je jou. De Nijendij en het Lietse Vamke die zielen met oh nee, het Lietse Vamke die gaat door stag. En dan zullen de Nijendij mij gaan, verwacht ik. Dan zullen ze helemaal tot aan de wal zielen. Dat vind ik wel een gewaagde manoeuvre. Het wordt er ik wat ondieper met de Nijendij nou zit.
En zeker dat die skippen wat sneller beginnen, wat vlugger beginnen. Dan ja, dat wetter, dat gat was het voor die makkers in het wetter wat wel opvuld worden. Dus de herst wel last van zoelging. Het remmet, om die wetter dat remmet dan één keer al. Hoppa, gauw dan scootje even een dikke vlaag. Even een knikje op een grutskoort. Dan weer in de vlagen al. Ja, we zullen hier prachtig lezen hoe maar. Ja. Donkere vlekken. Die zijn voortkomende uit de rechterkant van het beeld. Je zult ze op zich wel omkomen. Dus je kan erop anticiperen. Ja, ik denk dat hij eruit kijkt voorop dat hij dat ik heel goed in de gaten had. Dat ze echt zelf wel hier wat zorgen met die vlagen bij komen. Nou, ik heb het idee dat het Wafamkes nog toch wel een beetje ontsluiting voor had. Die zit er helemaal vrije wien hassen net, want die windschaduw die is echt heel grut. Een vuile wien, smarige wien. Maar ze binnen in ieder geval mij in de bakbordslag met de luchtgediende smeltenkop en de vriendschap en daaronder de broek ophouden. En de liedje aan de Walster daar helemaal bovenin, die is al heel betiet door Starko. Dus die had zijn geluk bij de wat richting de geul, zie ik het in wat meer. Maar die zal dan straks een hele lange stuurbord slagmeidje maken naar de tonnen. En dan is het natuurlijk even de vraag of er ruimte is voor hun. Wiebe van der Wal die pakt even een tussenslag. Zo Starko gaat omhoog, die zal rom achter het Wafamkesdeel gaan en die beziekt richting de wal, richting de Indiksterkant te zien nou. Het Wafamkes die draait mij. Die draait boppen de broekophaler. Er zit nog wel een stuk tussen, maar die is krekkers wel als het toch wat verdedigen hier op de broekophaler. Dan zie je dat er behoorlijk winst hier nou. Dan ben jij dat hè? Nou, zorgen we op de track and trace. Kun je nou wel mooi zien hoe de skippen verschillende koersen hebben. Dus hoe ze huchten houden. Het Lietse Famke heeft daar dus een hele mooie poester. Die kind dus heugen dan naar je dij. Dat zullen we dus op de track and trace. De vraag is of ze toch nog zielen kennen met de gele puntjes. En de Lietse Waalse komt dus helemaal uit die orenhoek wij. Helemaal bij de vaardeur wij. En ja, dat vind ik het mooi van dit soort track-and-trace systemen. Dat je dan wel schenken en ik nee, dat niet nog analyseren kan. Dat die wij altijd wel gewoon urenlang naar dit soort beelden zien. Om te zien hoe die vlagen binnen. En je er Bob in, sorry dat ik het Lietse Famke, wat dan toch wat heuger lijkt te gaan dan de vloot die de slag op de midden liggen. Dat zeggen we bij de B al. Nou ja, hier zien we de winnaars van het lijst hier. Ja, de Herke had je natuurlijk wel vaker gezield, Herke Bosma. Want in 24 had er het gewonnen. Ja, vorig jaar 24, dat weten we natuurlijk nog wel, is hij net zield. Ik is ook waar, smoorhiet. Maar geen wien. Die jaar daarvoor had Lietse Famke gewonnen. En in 2023 de titel leren met hele wiggers. Ja, de titel leren zit er nou net zo'n bord meer bij. Dit hier. En in 2022 gaat het Gautemerscootje won, maar toen nog skipper Andries Brouwer. En die kennen we inmiddels natuurlijk vanuit de SKS. Maar joh, het is heel los. Het is wel weer hetzelfde waar als verleden dier. Maar mij hoorde wien. Dus nou, in Gay Frieske nemen we dat champagne sailing. We zorgen dat het Lietse Famke nou eigenlijk toch wat in de vuile wien komt van de Nijdij. En dus wat kniepen het om die ton te hellen. Ja, mijn advies is dan rustig blijven. Ja. Want zodra die Nijdij eromheen is en Alvalt heeft geen vuile wien meer. En dan kan ze echt die tonnen dan wel omrennen. Dus let in net kijk meidje. Alleen als ze hebben wel een stukje verlen. Of de Nijdij heeft een stuk won. Dan kijk hoe is het besjost. Zo, nou just het Lietse Famke vangt weer wien kleer. Ze hebben de tonnen opgelost. Dat is mijn inschatting hierbij. Maar het zijn altijd wel spannende momenten dan. Dichter bij die tonnen. Die tonnen loopt natuurlijk dus. Ik weet nog heel goed dat de adviseur al zei net naar de tonnen zien, maar natuurlijk dorst dat.
Zo werkt dat. Dus krijg eens maar mountainbiken en dan moet je ik net naar de BM'ers gaan. Want dat toch even een opstekkerke. Ja. Dat kost toch even een scheepslengte. Maar goed. Oudsturen, speel wat vol en gas erop. Ja, dus ze hebben ook onvallen. Dat zeggen we, ze gaan wat Jerro's-dag en dan naar je die in de stuurbootslag. Maar uiteindelijk winnen ze hier eigenlijk helemaal niks mee. Nou, zo je dat koud, maar scoot je heel miljoen stag. Maar dat mountainbike race, dat ga ik even net... Als mountainbike en ik ga door de bossen heen, dan leest dat hij de Mastien was hinnenworst. Ja. En dan was net Sjen, was net hinnenworst. Precies. Dus als het just naar de BM, dan rekken ze de BM. Okay. Dus daarom als het scootjes viel, was ik er net naar de ton Sjen, want dan wist zeker dat ze hem... Hè? Oh, dat vind ik een hele goede les. Ik zal het goed onthouden. Ik hoop dat de heren en dames skippers ik mij luisteren naar deze. Ik heb het aangeleerd nog van een wieze oude skipper op de Egier. Op het Wat. En die zei ik altijd. De ton zoek je op. Ja. En weet je te vinden. Maar daar stroomt het, hè? Daar stroomt het, hè? Jaap, denk. Ja, Jaap Gomers had het leerd. Net naar de ton gaan. Want dat is een stroom. De avontuur gaat er omheen. Hij zei er ligt waar, fokken er nog op. Onder het gloed hier. Ja. En dat werd nou haast een beetje kritiek. Kun je de boel vernielen met het waar of zullen het afvallen? Tenminste, wat ik ben natuurlijk zeker zielmaker. Maar wat Jaap en Jens mij wel altijd leren is dat je maar die fokken die kind wel rekken. Dus eigenlijk is het net zo goed voor het spul. Nee, maar goed voor de handel van... Ja, kunnen we naar vak komen. Maar ja, het is een kwarte baan. Je dat binnen werd er dus om de vaknoot te wisselen. Dat lijkt me net een hele aantrekkelijke optie. Ja, nou hebben we dus de appelflap, hoe weet ik alweer? Met hem weer kwijt. Ja, appelflap frikandel. Dat is, nou hebben we de frikandel. Frikandel, dus we beginnen op plat voor het lapje. Ja. Maak je nou de lus. Kun je de draaihoek halen, je nou de lus zien. Kijk, er zit weer zin aan die frikandel. Nou, hier komen ze al op die bovenste toren. Die iets wat leren, die kniept nog daar. Ja, die krijgt ook een hele mooie vlag. Waarbij ze hebben woordvuile wien van de welvaart, maar natuurlijk net van de Lutgedien. Ze kennen wat... Nou, het lijkt dat zij nog vrij wien hebben. De Lutgedien of vuile wien krijgt van de welvaart. Dat is het inderdaad. Ja. En nou valt de Lutgedien daarachter voort. En daar zit een hele onderskippen aan de rechterkant die tonnen net heel in. Nee, er is ook nog een klap meidjesmatten. En hoe dichter je bij de tonnen komt, met al die skippen op je, hoe beroerder het wordt. Dat hebben we dus, jongens. Ja. En je zorgt daar echt, de vriendschap. Het ik een reef zetten, jongens, jongen dat? Ja, ik weet net dat ze allemaal een reef voortgang weer. Ja, ik zou je wel dat de Lutgedien had ik reef, dat is heel duidelijk. De begint van de Moornleven hoor, dat zeker naar die B-klasse werd er wat... Het is nou wel een hele bijzonder. Je bent echt net in, er zijn echt meerdere skippen. Ja, en weg voordraaien. Weg voordraaien. Want je kan niks mee. Je bent het te let besluiten. Je hebt eigenlijk te lang twijfelen. Hel ik het wel, hel ik het net. En dan kiest net meer hoe stag of stuurboord. En dan is er maar één weg naar de ton. En dat is op mij beginnen. Liet zeer dat was toch dramatisch. Ja. Die is wat een echt drama. te betiert hoe stak. Komt er onder te lanen, kan niks meer. En die zal achter ons sluiten, Matten. En moet nog gijpen en daarna nog Schubert naar de ton en achter alles del. Ja, voor de duidelijkheid, dit is natuurlijk geen strafrondje of wat dan ook maar. Dan hebben we geen keuze, hè? De opstekker, die had je toch behoorlijk naar voren vat. Ja. Maar die weer... Friesland had hem ik net. Hetzelfde verhaal. Ik hou van... Maar de opstekker, die had hier natuurlijk die kwam heel slecht bij de eerste cruiser uit, maar in de tweede cruiser gaan ze toch wat door in. We zag trouwens ook een reed vlagje bij de Friesland. Nu weet ik net waar dat gebeurd is. Maar de Friesland en ik de vriendschap, dit is een moeilijke baan blijkbaar. Ja. En de ieren naar de oren had hem net. En de broekophaler werd ik heel krap. Hij droeg langs de tonnen. Hij gaat door stag, maar dat mij natuurlijk net. Nou. Daar komt de Zwarneblemon. Hij had geen recht op merktekenruimte zoeken. Maar goed, de Zwarneblemon zullen daar, ik zeg net vallen van oorlogen, die wordt zijn gaalboog naar voren zullen. Maar ze krijgen hem toch om die ton heen, hè? Ja. En dat is dan ook wel weer knap. Ja.
Ja, het is wel een beetje 360 graden daar is leuk. Nou, inderdaad. Maar hij is er bij niks meer nodig. De Nijdij, die had zijn koppositie verder uitbouwen kent. En ik denk dat hij gewoon vol terugvat, nevens mij. Ja, nevens mij ook. We zullen dat ze nou zo'n hele knoop, hè. Als 13 km per uur varen ze hier in deze koers. Ja. Dus het gaat hartstikke mooi. En het Lietse Famke had ik vol terug. Dat weer natuurlijk de tip die het was vast hier. Dat weet ze inmiddels zelf ik wel. Ze hebben dus echt niet meer nodig. Maar nee, maar even zonder gekheid, dat skip kan een soort wien hebben. Dus dan was het echt was in kansen pakken met dit waar. En daarboven in de vriendschap. De Friesland, ja. Friesland. Ja. En de eerste willen we het kruisrak. De Nijdij. Nou, de laatste iedere kom heen naar de... Nee, we hebben nog eentje. We hebben nog eentje, natuurlijk. Nooit van maakt. Leidt er helemaal achter in de maar. En die maat... Die heeft gewoon echt te weinig duur. Dat is net, die kan net vloot houden op deze manier. Zo. Al hier mooi. Voor de wien. De fokkeloer erin. Naar de onderste tonnen. En dan is de frikandel de hand en dan wijzen we op naar de volgende appelflap. Ja, het is wel zo dat het verschil met die op- en delbaan My Gate is dat ze moeten al om dezelfde ton. Dat is aan de ene kant is dat meer dringend geblazen, aan de andere kant loopt het veel verder uit elkaar. En dat zien we nou ook een beetje, dat het toch aardig wat achter elkaar onzield wordt. Ze zullen wel heel breed naast elkaar hier nou zo in de 40. Ja, als je nog wat wollen hier omvallen, dan matten je die tonnen gewoon heel strak onderhelje. En beziek je dan krijg een beetje boven je vakgangen te komen, zodat je die op slot zet. Ja, we zitten hier aan boord bij de Vriendschap en dan zullen we een broekrefje zitten. En een broekrefje is dat is de onderkant van het onderlik. De broek die een beetje roen snien is, dat is die oprollers en versknoperst. Het is net een echt rif. Maar als het onderlik was, maar die hurde wien heel strak gaan. En die zeil ben nou zo makkelijk zien dat het als gevolg gaat dat het bij een strak onderlik, dat stukje wat eronder hing, het heel wat klappert. Daar is natuurlijk helemaal gek van. Dat had ik helemaal geen zin. Dus dan zegt er een broekrifje in. Dat onderste stukje is een beetje oprollen. Zo hier wel bij de Vriendschap. Nou, zullen we eens even zien hoe de komende skippen de ton onderheljen hier het Abergisten scootje. Hoe doen ze dat? Hij ze dan bij de ton het tuig strak, ohne wien. En daar komt het klavertje. Hoop op zegen. Ik zag een heel mooi Lieds skipje die het heel scherp aan de wien zitten kan. Dus als die nou goed dat kind die krijgt boven Abergeer uitkomen. En dan zit ze er achter, maar dan zoen ze natuurlijk Abergeer. Ah, dan moet ze nou de vakbollen strak hebben, Johan. Dus ja, is nee, dat is te let bij inderdaad. Ja. Net helemaal strak. Nee. Ik kan van alles wollen, maar we hebben er helemaal geen invloed op. De tijd zult leren. Komt heel dicht op de ton. En dan is het gevaar dat je er iets wat bewijst. Druwen eigenlijk naar de bocht. En daar kan de route die Bernd de Kneut wel eens van profiteren. Die had de rode vlag erin.
Ja. We jaren dat er wat problemen binnen bij de zwembad. Dat twee mensen op boord binnen. Nog had iedereen natuurlijk een zwemvest on, dus we hopen dat het al je goed komt. Een koud boordje, dat werd dan misschien. Ja, dat ging natuurlijk gebeuren in het Vaderwinserak als de loerte je ontsnapt. Dat is eigenlijk het gevaarlijkste gedeelte van het Vaderwinserak. We zeggen dat ze krijgen een beetje in beeld bij de vriendschap. Hier zie je het dus inderdaad bij de doppelstjentjes en dan moet die loerte eruit. Ja, zo, daar heeft echt problemen. Daar heeft echt problemen mee. Die fok die moet aan de andere kant. Ja, ze gaan hem heugen. Er wordt alleen maar slimmer van. Dus... Ja. Jee, ja. En die fokkerloot, als hij dus net mooi eruit gaat, dan knalt hij over de dek heen. En als je dan net oppassen, dan... Ja, dit is natuurlijk een drama. Oh. Ja, schande. Ik heb al wat geraas en gerop op het vaardek. Dat helpt net, maar... Ja, wat je nood was, maar het is gewoon hoe sterk hier, Johan. Ja. Ja, dat valt ook net aan, hè? Want het zeil zit net on, dus ze zak je voet en die komt er wel van natuurlijk ook al om. Ja. En chaos dat er een beetje wind komt, hè? Het is echt wel gebeurd van alles hier. Dus de opstekker had de fokkerloot echt net op die heel waarschijnlijk en dan komt hij daar klem. En ik ben heel benieuwd wat er dan met de zwanenblom gebeurd is, maar... We hebben het één keer gehoord dat de loer op boord ging. Mijn bemanningslid erom vast. Maar we hebben Erik Beet zien toen bij de Grutskoot. Die zit nu bij de Sterke Jerken. En Erik pakte de loer en Matthijs en hoppakee weer aan boord. Niks aan de hand. Ja, die skippen zijn over het algemeen zandje tot 20 meter lang. Dus je hebt ook ongeveer 15 meter de tijd om iemand weer uit de wetten te plukken. Ja, maar wie dit was, dan wel heel hut, hè? Maar wat een klasse actie van Erik toen. Ja, daar ben ik hem nog steeds dankbaar voor. Al je gerop en garage hier gebeurt van alles. Ja, de twee famkes giet hier ik wel stag, maar het ziet er ik wat rommelig uit. Al je giet net heel soepel. Prachtige beelden zo. Ja, dit is heel mooi. Heel mooi. Langgas. De pijl is natuurlijk heel belangrijk, hè, joh. Ja, liet aan de water. Om een ton. Ja, ging het er best in. Fuck, nog net helemaal strak, dus dat scheelt. Nou, en die mensen op boord bij de Zwanenblom, dat had intussen resulteerd dat die de wedstrijd verlitten. Nou, dat is wel heel spietig dan, van het klassement. Ik snap, ik ken de keuze begrijpen, ja. Maar, nou, dat is heel zoer. Dan is het in ieder geval het podium heel fier uitzicht voor de Zwanenblom op dit moment. Maar goed, als de meesten maar oké binnen, dat is het allerbelangrijkste. Ja, dat is blijkbaar wat. Hopen we daar nog eens wat van jaren, maar ja, het mag wel leuk bloeien natuurlijk. In mijn fanatisme begin ik voor het podium, maar de meesten maar oké wezen natuurlijk. Nou ja, hier links over daar de Nijedij en het Lietse Famke erachter gewoon. Die valt iets heuger dan de Nijedij, maar de Nijedij sluit wel 4 voorop. Ja, maar we hadden het van de morgen jongen, hè? Dus dezelfde posities toen opzichte van elkaar. Ah, zie maar hoe de Lietse Famke daar, maar het witte tuig, ja, die is... heel heug, vark in, enorme opzwiepen krijgen richting de wal. En dat zijn we inderdaad voor de Moornek. Ja, en die schip maar in al je ongeveer lieke hut. Tot op het 10 kilometers nauwkeurig. Dus ja, het zit hem toch in de vlagen, zie je, boothandeling, et cetera. Maar qua snelheid ontrent. Daar krijgt de Lietse Famke een enorme poester. En op dat plak ging van de Moornek de ebene. Ja, maar zit het. Na die gaat door stag. Die keert even een verdedigend slagje doen. Precies, want het is natuurlijk een waarheid als een koe. Maar je moet tussen de tonnen en de tegenstander bluwen. Dus de Nijedij koe de tonnen net omzielen. Die denkt, ik neem nog al vast, maar een tussenslagje. Ik wacht ze net tot die ton. Nee. Dat hebben we nog een pensioen. Als je te lang wacht en je kunt die ton net omzielen, dan heb je geen rug meer. Dus ik doe alvast maar even een klapkoers stuurboord naar de wal. Zodat ik aan bij boppen Lietse Famke kom. Kan ik het Lietse Famke misschien nog een beetje smarige wind aan. Daar is je over de tonnen. En dan, dan bluwen ze weer tussen de tonnen en direct het zierstonden. Dat is natuurlijk het perfecte plak om te verdedigen. Ben je nog met de tonnen wat bezig? Wat? Nou, dat kan nou net, maar het kan wijzen dat ze die tonnen al jaren wat versleept hebben, dat de wind wat draait is. Ja. Maar zo wat romje, zeiden ze toch, hè? Ja. Ah, nou die skippen in de buurt. Kom maar, Matsan, rubberboot al wel wegwezen. Ja, dat ligt mij.
wordt hem waarschijnlijk wat versleept. Zo, en dan had het Gardner-scootje deze vlaag. Er zit krijg wat meer wind daar boven in de wal. Maar hij wil Bob niet. Ik wil dus wat vlagerig wezen en nogal, nou ja, je short ik liet zijn famke krijgt er even een poester. Ja, prachtig. Maar dit is dan mooi, hè? Je krijgt de hug te En pakken. gewoon de scoot strak horen, hè? Helemaal keurig. Stoeren. Ja. Ja, dit Famke vormt zeker geen bedreiging van een dino, maar die met de hele behoudende tussenslag gaan ze toch nog gewoon mooi op kop lezen ze nog. Niks aan de hand. En inderdaad nog een beetje smarige wien, want liet Famke, ja, maar dat werkte heel veel trouw, hè, die smarige wien. Maar eigenlijk identieke situatie aan de vorige kruisraak. Liet ze Famke kniept wat naar de ton. Komt muziek het hier uit de smare wind te blowen. Nou, daar ben ze nou ondertussen wel uit. Dan vallen ze weer een beetje naar de ton. Dan krijgen wij wat gang. En dan naar je daar is mooi voorop. En gaat nou weer naar de heel winste toe. Ja, dat is het nog heel mooi. Op het moment dat de naai om het ton gaat in die smarige wien voort en hup, daar gaat het lietse Famke wat hingen en krijgt gong. En kies een hicht te pakken. En door die gong komt er ik druk op het zwart en ik verlaai het die wat minder. Het is hier trouwens een prachtige dag om te zien. Op de Indiek, hier links uit beeld, is dit een hele mooie dik vol met mensen. Als alle mensen die de grote A, ik vermeed die nog zien willen, kom je heen. Het is fantastisch waar, de wien bloot hetzelfde, de sensjes kind en je kent het je van allemaal echt heel mooi zien. Ja, even een smaren, coolbox erbij. Nou. De jury in beeld dat het Lietse Famke dus een rode vlag heeft. Ja, er zijn meer rode vlaggen, dus het kon nog wel eens dat druk worden bij de protestkamer. Wat ik zie, er gebeurde van alles bij de stad al. En bij de tonrondingen. Ja, dat zal net zonder consequenties blijven. Nee. Maar ja, dan ben ik al meestal hebben strafroodjes na. Dat maak je dan ik bij mij Ja, in principe vaart de protestcommissie hier dus net op het water. Hè? Dat is eerst bij de SKS. Dan vaart de jury die kan ik zelf een indruk vormen. Ik vind het eigenlijk wat zuiverder zat het hier bij de IFK's. Dus de protestcommissie die gaat beide partijen aan. En die zoekt naar de regels en dan passen ze die daar. Onderhalf van de uitlist van de partijen. En ja, wat je vaak zegt, elk vindt toch dat hij gelijk heeft. Ja. Het is echt nog wel een vak apart. Absoluut. Protesteren is een bijzonder vak. Ik ga daar net zo'n ondervinding mee. Dus, mij niet vragen. Nee. Nou, thuis bij de band zit ik altijd elke niet net gelijk. Dus zo is net geschikt was voor het protestcommissie. Nee, dus. nee ik denk altijd, er zijn altijd meerdere perspectieven hoe je naar een situatie zou kennen. Maar ja, daar heb je de wedstrijd helemaal niks om. Maar dan drink je hem nog een bakje thee erbij, denk ik. Ja, drinken we een bakje thee. Ja. We praten er even over. Dan zit ik uiteindelijk het elke niet een beetje gelijk. Maar ja, je kent het net, je het gelijk. En dan hoor net. Precies. Het goud om een scootje betreft de plak. Ja, Abigail is de vierde. Die begint zich nou ook wat constanter bovenin te vormen. Vorig jaar kreeg Boet naar het podium vallen op een eerste scootje. Ik ben heel benieuwd hoe ze dat dit hier doen zullen. Die is al jaren bovenin te vinden. Ja, ik moet gewoon zwaaien dat ze wat stabiel vormen varen. Verliet dieren in ze toch echt 2.
slechte wedstrijden. Nee, maar één hè. En dat had ze eigenlijk hun podiumplak kosten op Lemmer wien ze toen tiende. En ze hier dan al de plakje op sletten. Ja, en dan val je dus krek van het podium af. Ja, en dan gaat de avontuur en de Joost Terpstra. En daar werd het toch wel weer wat krapper met het ton. Nou, dit slag ik wel. Dit is prima. Dat zal de Lutgerdina wezen, dat binnenste skip. Het witte skip, wat we dus joggen. Maar het bloot spannend. Ja, en dat binnenste skip, dat wacht het al lang. Lutgerdina voordat ze vallen naar de ton. Ja. En dat dwingt elke niet in. Dat mag je eigenlijk net. Naar de ton, maar je kon weer de juiste koers varen. Ja, dat is wel weer, ja. En dan moet je wel direct de bocht omgaan. En dit is de vriendschap. Maar de vriendschap kan wel mooi een ongeval doen op deze trein-skippen. Ik denk dat het nou al handig is in het heel winserak. Die treinen houden elkaar natuurlijk een beetje in de greep. Ja, wat doet de vriendschap? Je kiest dus mooi zien, hè? Dus de Lutgerdien in het midden, die kruidt vuile wien van de Tietzelt leren, die kruidt vuile wien van het klaverke. En dus de gang gaat er wat uit. En de vriendschap denkt, ik kom er gewoon en ik prik hem ertussen. Het liefst heb je dit wat dichter bij de ton. Ja. Hè? Want anders dan zit elke niet in elkaars leiden. Maar ja, houd het dan maar eens vast. Houd het maar eens vast, maar je zorgt het nou al, de vriendschap die zit nou op binnenste. Dus nou, als de ton er nou komt, het de vriendschap dus rugt van paard van al die skippen die rugs van ze binnen. Ja. Op dat gebied is dit een fantastisch ongeval. Alleen nog, ja, dit moet even gebeuren bij de tonronding. Ja, en die merktekenruimte die is natuurlijk bij de benedenmensenboei nog veel belangrijker. Nou, dan zullen we de brug ophalen bij Wiebe van der Wal. Hij het hele week al een beetje dit wat er nou doet. Hè? De skraalde ton onzielen. Even een opstekker kan maatje, een opzitter kan maatje. En dan gaat het eromheen. Ik denk net dat ze hem rijdt zien, want dat is de hele week aan het dingen. Zo mooi is wat. Dus ik ken dit. Maar goed, de gongen er wel uit, hè? We zorgen dus ideaal is het net. Draaien vlaggen. Het is wel een beetje atypisch van de Lietse A. Want in de Lietse A wordt over het algemeen net heel bot protesteerd, is mijn ondervinding. Maar dat is hier toch bal. Ja, we hadden natuurlijk zo'n van de week al, hè, de Tietzelt leren. Het Goutermerscootje, waarbij het Tietzelt leren het protest won had. En een DSQ van het Goutermerscootje. Dat shirt het dan automatisch. Maar voor de rest is er nog, van zover het ik weet, is er nog niks bad in de Lietse A. Wat dit onbelangrijk. Ja, en dat weer voor de eerste wedstrijd al, hè, trouwens, op de open. Nou, de beide koprenners. Toch wel deun op elkaar, hè. Lietse Famke gaat aardig wat inhalen, nevens mij. Ziet er... Nee, daar deun op de kont. Het Lietse Famke, dat gaat haast 8 knoop. Als je op betrekkend race, dat is echt wel... Het badst er lekker in. Ja, dat gaat echt heel hard. En dan zus dat het Lietse band, dus door die strafronde te draaien, dat die nou helemaal naar achteren zakken is. En die komt er eigenlijk net meer bij. Of in de middenmoot, maar ik zeg, want ze zijn misschien 8. Maar het is mooi dat ze juist ervan inzielen dat ze hebben dan toch net de macht om dat weer in te houden. Ja, dit is het Rommelwiense rak. Wat ik al eerder zei, dat vind ik zelf altijd wel een beetje de saaie rakken toch wel wat. Het gebeurt net zo volle, hier elke keer dan ook oren tonnen. En hier zien we weer wat er gebeurd is, maar dit is een fjouwer, hè, dus de vriendschap is toch binnenste worden van de Lutgerdine, maar is net binnenste worden van de Tiet. Dus de Tiet heeft toch slagen om daar voor te varen onder de invloedssfeer van die... Ja, maar dit is wel interessant hoe dit komt. De Tietzelt leren zal route krijgen van het klavertje. Dat zullen we bij de koprenners trouwens. Oh. Het is
Ja, zo, dit is waar hoe we dit... Dat is een keer omgang, Johan. Ja, Deze situatie herken ik. Ja. Dat was hij net. Ja, wat een klapperend vakje. Het is natuurlijk wel beulig hier, maar dit waar... Oh, wat zullen die mooie vooral in stekking zijn aan het einde van deze wedstrijd. Nou, en als we nou bij de hele Wienseton sjoggen, dan sjoggen we daar baf. Dat krijgt de Lutgedien een enorme geit maken met de geek tot wetter heen. Het badster omheen. En ja, de vriendschap is daar toch. Ja. Het was kippen niet hellen. We hadden net helemaal zien hoe dat kan, maar we kunnen haast wel uittekenen. De vriendschap hier geen rjocht om ertussen te komen bij de hoop op zegen het klavertje. Maar ja, als je wat roemer om die tonnen matten, het klavertje in dit geval omdat het iets zult leren, voor roemte aan dan kan de vriendschap daarvan profiteren. En die is in het God doet. Dus zo mat het. Zo je het. Dat is mooi, want Sander Meter moet natuurlijk wel een beetje presteren. Ja. Wel hij tenminste... Ja, maar hij zit natuurlijk een beetje in de wachtkamer hè, van de SKS. Wat een goede achternaam, hè? Ja. Maar ja, de IFKS is vaak toch ook wel wat een soort voorportaal voor de SKS. We hebben aardig wat skippers in de SKS die oefenen hebben in de IFKS. Ja. Maar dan moet het wel een beetje variëren met het mooie skipje, de vriendschap. Nou ja, Sander zei van de morgen al, hij pakt het wat serieuzer aan. Nou, dat is hartstikke mooi, want het skip is natuurlijk prima. Hij had zijn broer Sietemeter, had ik alles in Lietse aanzield met hetzelfde skipje, de vriendschap. En voor de meesten niet snel uit de hol rekenen kunnen, 6 keer 0,0, dat is een puntenaantal, oftewel minder koe net. En dat Sander dit hier dus net. Maar dat kan wel met het skipje. Maar ik hoor het weekend nog wat tijd. Er zijn nou toch steeds meer skippen die de boel echt heel goed van elkaar hebben. Ja, klopt, ja, absoluut. En dat is toch wel een verschil met 20, 30 geleden. Ja, dat was zo lang, Lien. Ja, dat is het. Ja. Dit is 24 geleden. Ja, dat klopt, hartstikke leuk, ja. Goed. Toen we Abergeer ziet nog in de grote klasse. Ja, dat is ik zo. Het skip is ooit inkwam van de Lietse klasse. En dat is natuurlijk fantastisch hoe ze daar nou meedraaien. Nou, de vloot is nog wel aardig uit elkaar squat. De koprenners lezen in het kruisraak en de achterste, de Noordverbaak, zit ik nog in het kruisraak. Dus als het nog eens kofje teruggeeft, dan is kans dat de Noordverbaak zelfs een rondje lapt wordt. Ja, die had echt een hele soort reef, dus die mist een hele hoop snelheid ten opzichte van de rest. We zijn nu ongeveer 45 minuten onderwijs. 54 minuten onderwijs. Dus we zullen nog wel even een rondje maatje. Nou, het is wat mij betreft tussen de nummer 1 en 2 ik nog net echt uit. Het Lietse Famke zit steeds op het vinkertal, maar hij komt er maar net voorbij. Zij komt er maar net voorbij. Nee, ze zit deun op elkaar. Het Gautemer scootje zit daar dus achter. Zie het eerst nog wat dichter op het Lietse Famke. Dus de afstand is wat groter worden. En dan hebben we toch wel een gaatje naar de hele nummers 4 tot en met 10 die erachter zitten. Hier het klaverke wat beziekert nog een opstekker te doen naar de onderhelling. Die beziekert heuvel uit te komen naar de vriendschap. Dat is echt nog een truc. Hè. Dat ken je doen als je echt huf te pakken wil. Dan gooi je hem met de kop in de wien. Let je hem 1 of 2 skipslengtes even terug druwen. En zo beziek is dan toch boppen door wat te komen. Ja, het kost wel wat snelheid, maar dus is het eigenlijk die hoogte is gewoon belangrijker dan die snelheid op dat moment. Dat is natuurlijk een tactisch voordeel als je iemand op slot zet te kennen. Die in je oor dan net. Hoe sta in? En daar komt het Litse band. Een mooie piepste scootje, die keert ik soepel om mijn tong ontnoten. Broes voor de kop. Ja, Grutzel er even bij, jongens. Ja. We gaan makkelijk praten hier. Hè?
Dan heb ik een aardig refke erin staan, het Lietse band. Dat is toch een van de smellere skipjes van deze vloot. Dus dan kun je wel wat... Wel wat ik hè, dat het grutzaal net on, best on de wien. Ja, het is, ik moet zeggen, ja, want ik lag hier vannacht op de maar. Ja. En het weer tot let heel gezellig op de maar. Ja. Het weer echt grutfeest tot diep in de nacht bij sommige volskippen. Ja. Ja, ik zou sommige meesten toch misschien onrieden wat naar Sander Meter te luisteren. En ja, als je namelijk die scoort elke keer maar onloeken maar dit waar, dan is een uur soms wel heel erg lang. En dan is de kracht er wat uit. Ja, want Sander Meter had juist het Letterjournaal nog even zien toen hij er bij kwam. Ja, precies. Ja. Exact. Want die drank gaat natuurlijk in een spiertje zitten. Dat komt. Nou, dat is ik zo. En want er wordt natuurlijk ook wel eens gekscherend zijn dat scooters hier een topspot is. Nou, dat denk ik net. Maar ja, het keert wel beschouwen, want als je dus hier de boel kijkt wat strak hebben dan je concurrenten, dan is het toch wel iets voordeel hebben. Precies. Hier zorgen we weer dat de Nijedij strak verdedigt op het Lietse Famke. Die zit er boven. Zorgt dus dat ze krijgt weer een beetje Lietse Famke toch wat verstoren kunnen aanstaan bij de bovenste tonnen. Ja, ze mag er denk ik wel dwaan, want dit is het, toch een beetje de slotfase van de wedstrijd die we nou in. Ik denk net dat de finish er al in leidt, maar ja, hou ze in de kneep, hou ze in de greep, steeds maar. Blue baas doet Lietse Famke. Dat is het enige wat Harm van der Weijden en Sien van Marring dwaan kunnen nou. Nou, dat doet er heel consequent, want dit beeld met de Nijedij links, die je krijgt wat heugen vat, dat Lietse Famke, dat zien we eigenlijk elke cruise raakt bij de bovenste tonnen. Ja. Dus hij houdt zien, strategie, fast, let hem net al leiden. Nee, en Harm is een hele betoefde stuurman, maar deze strategie komt natuurlijk uit de koker van zijn adviseur. Hè. Dat is Michel Touw, is zijn adviseur. En die heeft al ziet ik alweer in mij. Ze doet dat heel mooi met dat team. Ja, en ook in het Lietse Famke niks meer waar natuurlijk, hè. Ze hadden tonnen, de Nijedij had de tonnen wat doorzield. Het Lietse Famke zal hem ook wel onrennen kennen, maar die, ondanks het feit dat hij minder zielt, toch wat les van vuile wien. En die had ik gewoon een beetje minder snelheid. Dat is gewoon het directe gevolg daarvan. We zorgen dat betrekkend Trace stiekem even links in het beeld dat de snelheid van het Lietse Famke is krijgt wat leger. Die Nijedij die kroekt dus krijgt wat meer voor het Lietse Famke. En hoe dichter ze bij de tonnen komen, hoe meer je dan chance hebt dat het Lietse Famke wat vuile wien krijgt. Ja, dat je het bij wedstrijd hè. Maar het ziet dit zinstander zo moeilijk mogelijk. Ja, de boosters liet je toch wat minder heftig te wijzen dan jij op de dij schoen hebben. Want ik heb nog net echt een skip in de problemen schoen. Nee, bij in de deze hoeken waait het altijd wat meer. Want Ja. Lietse Famke kan zuiver wel een poester broeken, want ik denk dat het nog krap genoeg wordt naar de tonnen voor hun. Maar het is toch wat oorzaak van een morgen toen in de B-klasse een hele onderskippen de wien eigenlijk amper versjouwen kon. Ja, wat stel dat het Lietse Famke nou een slag meidje maakt, dan wordt het in één keer een heel oor verhaal. Daar krijgen ze een mooie... Nee, ze zit heel veel onder de tonnen. Dan wordt het in één keer een heel oor verhaal. Want dan had ze twakken door stag van de tonnen en dat zullen Gouten en Scootsie in één keer heel dichtbij komen. Ja, dit is toch wel... En dan mag het Lietse Famke achterom zien in plaats van vooruitje. Dan komt het Gouten en Scootsie echt vol, maar ik denk, is dat toch wel weer... Ze zullen daar voorbloeien, het Lietse Famke, maar... Maar ze verliezen hier toch wel weer een soort, maar deze 2 stagen ten opzichte van de Nijedij.
Ja, maar ze zien hoeveel tijd en meters dit scheelt. Nou, en zeker omdat ze nou dus het lange eind niet matten, de frikandel. Ja. Dus ze moeten een hele romme bocht maken, heel boot afvallen. Vanuit een situatie waarin ze weinig gong hebben, vlak naar de Oostag. En de snelheid is er dan toch uit, hè, 2 Oestagen. En het lijkt het haast wel dat ze daar... Ja, die skippen zoeg je heel bot, hè, die manoeuvres. Dus het is juist de server wat zonwolkjes in het water naar boven komen. En waarschijnlijk al dat het hier een stuk minder diep is dan op de IJsselmar. Ja, en dit draait die skip een beetje langzamer erop. Ja, je ziet er toch wat wolkjes inderdaad. Toch wat zwet wordt er een groen. En nou uit de naaie daar toch wel een gaatje sloem, maar dat liet ze vanken. Ja. Nou, we appelen hier op stuurboord in de Fiat. Zien we de vriendschap die hangt er lekker in. Die had er dan een mooie vlaag. Ja, we hier krijgen hoe het Lietse band, dat het wat het snelste skipje van een vloot hier. 3,36 meter. Ja, 3,36 meter breed. Dat is wel heel snel. Dan moet je wel gauw even stekken met het water. Ja. En dat ten opzichte van de breedste, dat is de Friesland van Sebastian Milde. Die is 3,66 meter. Er zit 30 centimeter tussen in verschil. En dat maakt een hele hoop uit. Ja, want de stabiliteit van scootjes die komt dus net uit een kiel, maar uit de romp. Precies, het gewicht van de romp en de breedte natuurlijk, de vorm. De vorm van de romp. Dus dit soort skip en platboems hel je hun stabiliteit uit de vormstabiliteit zouden ze dat nemen en net uit gewichtstabiliteit. Dus de breedte van een skip telt enorm mee in de formule om de stabiliteit van een scootje te berekenen. Ja, en de brede skip, maar natuurlijk in verhoudingen waar we meer tuur gaan. Ja. Dus, daar is juist al een hele soort, hoe vertelt toch Wietse Bandstra. Die had er nog volle meer verstand van dan ik in ieder geval ervan had. Als je weer weg de bovenste tonnen blijken toch wel lastig om te zien. Want het is blijkbaar lastig inschatten. De avontuur van Joost Terp, zijn machine, die met een... maar hij krijgt ook klapperen, maar hij kreeg weer een vlaagje. Dus, en datzelfde vlaagje zullen we ook bij de vriendschap. Dus, dat helpt hem wel. Dat helpt hem behoorlijk, ja. Maar dat is het nadeel als je dus in 2 klappen naar de bovenste ton gaat. Dat door een soortje hier, die door eerst een hele lange stuurboordslag naar de wal. En dan moet je dus inschatten wanneer je op bakboord naar die bovenste ton. En vooral als die wind zo skifterig is als Joert, dan is dat best lastig inschatten. Ja, want je kent natuurlijk volledig vanuit de theorie een dwarspeiling maken om de leelijn op te zieken. Daar gaan we het juist nog even nog aan. Maar in de praktijk komt toch soms krek even anders. En het Joert echt wel constant. De tijd tot leren is toch enorm naar voren vat. Ja, zonder plakje op dit moment. Heel keurig. Ja. Daarachter zien we de Lutger in de smelter komt. Die had dus wat inlevering matten. Ja. De hoop op zegen. Ik even een plakje naar achteren gaan. Ja, we hier krijgen hoe die dwarspeiling, we zullen er
Nou, een beetje linksboven in beeld dat er toch een aantal bakboord skippen. Ja, die zullen nog even trots willen maken, maar die mat nog een klap maatje, want die helemaal lang net. Dus de voorste die bol, die heiligt wel. Maar je ziet de Lut gediende smeltenkop op is een hele slag naar stuurboordmaatje in het Vaderwiense rak. Ze willen denk ik dan vrijvaren van de hoop op zegen. Maar maatje zit wel weer een heel soort extra meters. Wij doen je nou zorgen dat de hoop op zegen haast het binnenste bij de ton burk in. Maar goed, het is nog een heel eind. En onderen de shit hoe dit uitpakt. Het liet bij. De rond om de tonnen, die helpt hem makkelijk. Zo wel ik gewoon smelt wat skipjes, hè? De naaidij die is weer beneden, die onderhelpt nou de ton. Ja, dit is toch gewoon de fysieke... Ja, hier de fysieke gesteldheid die ontbreekt misschien een beetje nou bij het onhelling van de score. Ja, de grotscore heeft ze dan toch net op tijd hoor. Dat kan nog beter. Nou, je ziet wel weer. Welke wietskip is dit? Die moet nou kniepen. Ja, dat is de broekophouder, hè? Die gaat op stag. Ja. Die gaat op stag. Die gaat op stag en die ja, leidt dat nou... ken het, nee. Maar hij leidt in de wind nou. Hij leidt wel stil, hij moet wachten. Ja, maar dus... Trifel, ja, nou toch net op stag, vol op stag. Ja, dit is echt wel vernest. Ja, er zijn krijg nog van nou, dat doet hij heel soepel, dat doet hij vaker. Maar dit is een misrekening. Dan gaat hij toch op stag en dan komt er al je skip en ik nog... Ja, de Friesland komt er gewoon. Ja. Nee, ze moet ook stag. En waarschijnlijk gaan ze hem al rekken. Nou, als ze er wat omheen binnen dan... Nee, ze hebben nog net rekken, maar ze zitten gewoon helemaal voor deze muziekje er wat. Maar het is twijfelen. Wolf net op stag. Ja, nou lijst helemaal stil. Ja, nou is het... Ja, nou komt er als een druk in zeil, geen gang meer. Nee, maar dat kan net missen dan dat ze de tonnen rijdt. Ze zien de optie er aardig in hun assortiment. Maar dit weer wel even een misrekening. Op de tonnen. Ja, ze moeten, als ze er omheen gaan, aan de goede kant, dan moeten ze strafrondje draaien. En als ze de tonnen aan de verkeerde kant ronden, dan moeten ze nog een keer de tonnen ronden. En hier zullen we de Friesland die broest eromheen. Maar daar had de voorste skip niks mee te krijgen, want inmiddels leidt de finish erin. Dus... Hij heeft er nog helemaal verdelen op die tonnen. Die tonnen mat, bij het achterskip de helft. Ja, nou dat is goed going. Dan ben je er in ieder geval omheen. Ja. En dan is het vrijvaren van de rest en een 360 graden rondje draaien. Ja. Dus een keer grijpen en een keer roestag. Nou, en dan zal de Luciana Worster, die leidt ik min in het veld, op een 16e plak, maar die zal nou dan de broekophouder. Ja, waarschijnlijk wil je het helpen. Dus je wordt de broekophouder vrijvaren, een rondje en dat houdt hij in 1 keer oestag en 1 keer grijpen. Ja, we kunnen dat net vaker nog zeggen, want zonder iemand bij voorbaat te beschuldigen. Het is natuurlijk heel goed voor wie het komt dat er oestag hier afvalt en hoe stuurboord die kant het ziet. Maar dat mij dus net. In het verleden was gebeurd uiteraard, maar dat is net de bedoeling. Nee, dat zou in het kruisrijk ook nog wel eens gebeuren. Hè. Dan gaan ze wel grijpen, maar dan gaan ze eigenlijk net oestag. Nee. En dan gaan ze van stuurboord naar bakboord, maar dat telt net. Nee. Dan ga je, nou, sinds 200 graden draait, 300, weet ik veel, maar net 63. Nou, je ziet het nog een keer. Ze bezochten van alles, oestag, net oestag, eromheen kroepen, maar als het geen gong gaat, dan is het klaar. Dan is het op hetzelfde plak hoe het was.
helder, er bovenop. Ja. En in Friesland ging dan met Gong van Del. En die profiteren daarvan. Hier de vriendschap, 100ste tonnen. Die iets leren erachter ons, zo die hem de krek naar boven prikken kunnen. En we zien op de studenten uit Amsterdam nog wat kracht in hun boppenjermen hebben. Nou, dat doen ze hartstikke netjes. Grutskort strak, vak strak, onderin. Dus ik denk dat die echt een beetje op die bij het gaan binnen. Er zit nog steeds een behoorlijke wind hier op een Hegememar. Wat machtig dat dit zo steenbloed in wien. Want die 2 dagen die we nog horen hebben op het Isemar. Een prachtige schilderij, maar hier doen we het voor. Ja, moest je zien. Het liedste famke. Hartstikke scheef bliksem. Maar wel een keer vieren. Die grutskoort, jou zie je een krimp. Ja. Want ja, dat snap ik wel. Want als je die grutskoort vieren, dan moet hij daarna ik wel aan. Ja. Maar er komt toch een moment dat je die grutskoort vieren moet. Ja, dat hoeft helemaal net zijn, die jongens die kennen wel. Dat is net nodig, maar... Ja. Ja. Ja, en eigenlijk bij Hudewien, heel vaak zitten ze hier de vak vieren letten. Want dan zit er maar de kop in de wien. Ja. Maar eigenlijk doe je dat liefst net. Nee. Dan let je de grutskoort vieren. Want dan bloot die boord in die vlaag mooi rug te trossen om. Ja, en dat hoeft zo weinig mogelijk. Een liet stukje. Hele stukje. Misschien 5 tot 10 centimeter had al effect. En het maakt precies op tijd, net op tijd, net te let. Nee. Lietse band is alweer bij de ton. Oh, die moet er nou de grutskoort nog gewoon. Heel let. Ja. En toch weet ze de welvaart nog steeds voortbloemen. Want hier is niks in verloren, hè? Dus het is bij de schip. Je ziet dat het grutzeil is hier nog net strak. Nee. Dat verschil met het iets het leren. Met die hem strak bij de ton alweer onder hier. Ze vallen helemaal verdelen. Ja, het is inmiddels 12 uur, dus we hebben 4 kwartier ziel. Dat is natuurlijk dat is mooi. Hartstikke mooi, ja, dat is prachtig. Ja, hier valt de naaie daar. Ja, die zit nog wel een stuk bob het lietse famke. Dat gaat dus echt grutter worden door die actie en dat kruishaakje voor. Zielt erom. Mijn knikker bescoort ligt het haast wel naar de bovenste ton. Dan leidt hij als goed de stinker de finish zien. Ja, ze moeten om een bovenste ton en daar is ze uitskitten worden. En ze doen beide precies wat eigenlijk van hun verwachten wordt. Hè. De naaidij die zielt wat langer terug. Die zielt verdedigend. Het lietse famke had wederom een onvalslag gemaakt. Is wat jij er stak aan. Volgens mij is het effect dat er helemaal niks verandert. Nee, absoluut niet. En dan zit het hem toch in de start, hè, uiteindelijk. Dat is gewoon... dan ga je daar 4 kwartier van zielt. En dat is geweldig, ja. Eerst en tweede plakje. Maar er moet een hele bijzondere winstskift komen. Maar ik zou dit net verrooien. Dus er zit een behoorlijk snelheidsverschil tussen de nummer 1 de naaidij en het lietse famke die het echt ontkniepen is. Om naar die tonnen naar die finish te staan. En ondanks het klapke krek bij de Boppenwiese tonnen van het vorige rak, hadden ze toch nog een verzwaring dat ze het gouden mascootje achter zich harken. Dus daar hebben ze in ieder geval niks op verlen. Dat is ik denk ik wel tevreden mee wijzen. Nou, zien we van Bob een keer we mooi zien hoe de finish erin leidt.
Je zag het weer hetzelfde verhaal. De Lietse Famke kindertoon krijgen wij net om zielen. Ze krijgen wel een stuk heuger dan de Nijdijk komt dat in de vuile wien. Identieke situatie. We zorgen je in het drecht, de blauwe vlag, achterop staan. Lietse Famke in de stad. Die wil nou toch wist geen van het koud, maar scootje denk ik wil hij nog heel veel voort is. Nou, dus zo deze mensen haal je een wast wezen. Nou. Ze bent er blij bij. Ja, prachtige wedstrijd en eerste plakje van de Nijdijk. Op aan Tuswetter, hè, want ze had skipje lezen in Heeg. Het Lietse Famke maakt er even een tussenklapje. Niks aan de hand, het gouden scootje verderop. Nog 4. Fort. Dus nou even geen risico. Oesiel die finish maar wat. Ja, ze gaan nou stag, want je mag het ook net zo druwen dat het gouden met scootje er onder del stroepen kan. Nou, ben je te vier bij elkaar bij, dus zal dat net gebeuren. En de wien is redelijk constant natuurlijk. Dus ik is het aardig timen hoe dit al was. Nou, een beetje afvallen, gongzielen. En op naar de finish. Zoals je wederom hoe die vlagen op het wetter waaien, die donkere lakken daar. Je ziet het heel mooi, het achterdek van het Lietse Famke. Nou, dit is verdiend tweede plak. Ze zijn er heel blij mee. Ik denk dat dat terecht is. Oh, denk erom. Ja. Nou, fantastisch. En dat gouden scootje die had ik, die is contraire, dat kunnen we nou wel stellen. En kon ze de konden net helden kennen. Het liep het als ze er een beetje beneden sturen, maar het skip wat daar weer achter zielt. En dat is denk ik het allereerste scootje, ja, die zielt nog liggen. Dus die vormen geen enkele bedreiging. Nee, zo is toch dat de wien een beetje draait nog, hè? Ja, zullen we daar helemaal links boppen. Ja. Hoeveel koers die skipjes daar varen, die vallen volle heugen. Dan hier meer aan de rechterkant van de maar. Nou, dan komt er in één keer weer om. Oh nee, ze gaan nog stag. Dat is prima. Even twak wat de klapjes en dan is het goud op mijn scootje direct. Op een derde plakje. Ik zag toch net zo volle reden vlagjes. We moeten dat aanstaan. Doe even goed in de gaten naar de finish van al die skippen. Hoeveel reden vlaggen binnen. Ja, precies. Nou, goud op een scootje, het derde plakje. Dus in en traaien de Nijdijk, Harm van der Weijden, Herke Bosma, Lietse Famke op het tweede plakje en Diana Visser. Goud op een scootje op het derde plakje. En dan gaan we nou even naar Maaike toe. Scootje Nijdijk wint de Lietse A-klasse Hewitt bij Heeg. Mooi skipper Harm van der Weijden en zijn bemanning. Ja, en naast mij staan Bas Krom, skipper in de B-klasse van de verwisseling. En Jens Jongsma, commentator van de Grutte A-klasse. Leuk dat je erbij bent. Ja, Bas Krom, de Nijdijk lag eigenlijk al vanaf begin al aan Faroen. Maar wie het nog wel moeilijk voor hem om te verdedigen? Nou, volgens mij niet. Volgens mij kon hij mooi vrijheid weg. Volgens mij was het even spannend bij de bovenboeien of hij er wel of niet tussen past. Nou, dat kon op een paar meter en hij kon gewoon wegwezen. Hij kon gewoon voorblijven. Hier wil de Lietse Famke wel op de hiel zitten. Ja, zeker. Die probeerde wel aan te vallen met wat aanvalslagen. En nou ja, dat was toch wel moeilijk onder de boompjes van die Indiek. Ja. En die redde dat niet op, dus hij kon mooi ruim verdedigen. Ja. Wie er verder in het veld Grutte wisselingen of meer scootjes die daar opvoeren? Nou, de studenten. De opstekker? Nee, de Tiets leren. Het Amsterdamse? Ja, mijn eigen studentenclubje, die kwamen redelijk opstomen. Nou ja, die andere studenten, die zitten er wel met de opsteker niet vooraan, maar ze drijven niet kansloos achteraan. Ze doen wel, nee, ze moesten in het begin ook nog een rondje draaien vlak na de start. Dus die sluiten wel weer mooi aan. Ja. Gelukkig maar. Ja, dat wie dus de Lietse ADO. Hij is zelf van de woon in de B-klasse zielt. En hoe ging dat? Nou, na een slechte start
Dat is eigenlijk waar we mee begonnen met als allerlaatste weg. 11e eerste boven. En na onze vreugdestemming van de laatste wedstrijd met een derde plek was de motivatie er. Dus doordouwen en drukken en 7e worden. Dus eigenlijk schade beperkt en toch wel heel trots. Ja, wel trots is het inderdaad zelfs al. Je bent wel goed tevreden, volgens mij. Ja, we hebben een hoop meegemaakt de afgelopen jaren en de laatste tijd heel druk geweest. En we willen gewoon een mooie week zeilen met het team. En als daar resultaten bij komen, de dingen die je doet, is dat heel fijn. Ja, want het is een soort mijmakken. Wat bedoel je dan? Nou ja, 2 jaar geleden is onze adviseur aan boord gekomen, André Wiersma. Die al lang schipper geweest, kleine A. En altijd ook op andere scootjes gevaren. Hij was goed ziek. En we wisten dat hij een paar jaar bij ons zou blijven. 2 of 5 jaar, het werden helaas 2. En hij wilde heel graag nog voor het scootje Nieuwswaarde maken. Dus we zijn in oktober begonnen op Nieuwswaarde. En helaas hebben we in december afscheid van hem moeten nemen. Maar ja, met heel veel wilskracht hebben we die dingen er toch nog opgehangen de donderdag voor de IFK's. Dus ja, ze doen hun werk. Dus André doet het goed. Ja, André Wiersma zweden. Hij hem scootje hing in de verwisseling. Zijn initiaal staan er in. Ja, morgen dan zullen ze Eschen. Dan zullen Jose Xen. Er binnen filmpjes maken bij die zweden terug in social media team. Dus die krijgen morgen te zien tijdens de wedstrijd van de B-klasse. Ja, en die doen het goed, volgens mij. Ja, het is natuurlijk allemaal weer nieuw. Vandaag was ook weer nieuw met dit weer, want dat hadden we natuurlijk nog niet gehad. Maar we zijn er zeker niet ontevreden. Nee, hartstikke mooi. Ja, Geert het terug successen, want het is een pittige klasse. Het is zeker pittig. Ik denk dat het is een iets minder niveau dan de A-klasse, maar het niveau ligt zo dicht bij elkaar en een foutje ook 5 plekken kost. Ja, en nu zie je het al een periode hier in de B-klasse, dat kunnen we wel sissen, maar er komt wel mooi in de top mei. Ja, we hebben ook wel 2 jaar aan mogen doen. Dus we doen altijd een beetje, we schommelen een beetje. Ja. Maar we willen nog eens een keer die stap maken, maar nu nog even niet. Nu nog even niet. Dankjewel en heel veel succes ook voor die bemanning op de verwisseling dus in de B-klasse. En dan geef ik jou terug naar Jens Jongsma. Ik zei al, leuk dat is de best, want toen bist je net een onbekende, hè? Nee, dit viel toch weer een beetje als thuiskom. Ja, leuk. Hartstikke leuk. Vlienie Erik, verslag die van de Grutte A-klasse onder oren Martin Heid, Jaap Jongsma. Nou is het dadelijk dwan met Sjoerd Hofland, die we kennen van de C-klasse, het commentaar. Dan komt de krek weer uit het koetsjesielen uit de SKS. Ja, daar ken ik hem van. Hebben we 12 weken in elkaar gesield. Dus leuk. We kunnen wat leuks van mij zien. Ja, absoluut. Ja. Loop JRV en hij op snit. Ja. Bist een beetje bijkaan? Ja, wel ja. Ik moet eerlijk zeggen, die 2 dagen die ik nou even iets wat rustiger aan die in de stem komt ik langzaam weer bij. Dus het is prima. We zijn klaar voor. Dat is belangrijk voor het commentaar, Jan. Ja, heeft de wedstrijden die we nou horen hebben van de Grutte A-klasse al een beetje volgekend? Zeker. Wat valt u op? Nou, dat er goed zield wordt. Ik vind de ST ontzettend hut erin. Ik vind dat ze altijd even goed de hicht erin, maar in ieder geval de snelheid. En dat ze last binnen, dat echt wel goed van elkaar is. Jeste Mar valt nog net 100 punten mij. Door de pier hier juist wat aanverrijden. Begon mijn tweede plakje juist er een jongen op mijn hollen. Dus het is best wel wisselvallig en makkelijk mijn 2 en een 3. Die doet het ik goed. Dus ja, wat Bas Krek zei, maar dat is denk ik hoe de hele breedte wint. Krijg ik even hoe de Lietse A. Die klasse groeit ik gewoon in niveau heel erg. P.J. Lint koest echt worden verschillend duidelijk zijn. En nou Zwanenblom bijvoorbeeld zit ik weer redelijk in het einde van de midden. Dus dat schommelt gewoon heel erg. En dat jouwt het niveau, het groei van het niveau ik aan, denk ik. Ja. Maakt het leuk, ja. Ik denk dat het woord van Hewitt is champagne sailing. Mooi Fries woord. Het komt er mooi voorbij Hewitt de hele dag. Want het houdt een beetje in dat we en zinnen hebben en wien. Ja, dit is voor elke liefhebber is dit haast het mooiste wat er is. Je kan je korte broek en je slippertjes en je fut. En er stiet gewoon een dikke bries. En ik kwam redelijk begin van de mid-Julemma waar het nog wat hudder. Dus ik denk dat er wel een beetje aanhelpt. Nou ja, er varen ook nog verschillende zonder reef. Maar ik denk dat er haast wel eens een reefje stekken zal. Ja, want u zei het al, de wie neemt nog helpt nog wat on naar alle gedachten. Ja, liekt het op. Ja. Daar liekt het op. Wat voor keuzes worden er nou makkelijker terug de Grutte A die tot inziel? Ja, je zult toch in verschillende settingen zielen gaan. En dan is daar de keuze. Je het krijgt mijn Wietsek even hoor. Die ging juist op de ST. Gingen ze toch nog wat de licht waar staan, licht mid waar staan erop. Nou, begon het ik aardig terug te helpen. Nou, dan lig je op kop, dan kan je het nog wel redelijk lang uitjongen. Maar als je in de duels komt, wordt het wel lastiger. Dus je moet echt zien dat je scherp op je trim zitten en op je setting. Nou, en dat is voor iedereen de kunst. En ik neem wel dat iedereen dat hij zijn boekje kleer heeft hoe dat daar zijn moet. Ja. Zit ik een soort vlagen in de wien? Ja. Wat doen ze daar mooi?
Ja, die moet je goed opvangen. Zeker op de droegere kant van de maar is het belangrijk om met de bovenkant van de zwut een goede mij te steunen. Op die een knikje op de scoort. Het hoeft net volle te wezen. Maar als Crack het skip even in de juiste balans hoort. Ja, dat is weer een stukje boothandeling. En dat is wel het leuke, vind ik. En deze wien alles bij elkaar. Het zielt altijd hut. Daar moet je goed op denken. Maar je moet de boel onder controle houden. En ik denk, dat is wat een cliché. Maar degene die dat het beste doet haasten. En tactisch de minste fouten maken, die zullen winnen. Ja. Heeft het een favoriet te benemen? Ja, ik zit er redelijk blanco in, maar ik vind het wel leuk. Wij hebben zelf wiskunde die en ouder de 2 weken. Dus het is vooral heel leuk om gewoon te zien wie het goed doet. Ik hoop dat het gewoon voor het klassement zo'n eerste maart zo mooi was dat hij een goede dij pakt. Dat hij mooi nog wat aanjekje in de top. En voor de rest stiet de druk ik wel een beetje op de ST en maak hem die al 2 goeien. Nou, die zal ik nog weer een goede dij varen willen. Dan ben je haast klinkt heel apart, maar ben ik al haast weer op een held. Ja. Dus dat is, die dagen ben ik kwad. En dus kap erbij. Ja, gaat heel gauw voorbij. Ja, en we zeggen van de morgen een op- en delbaan. Van de middag bij de Lietse aan een Olympische baan. Ja. Heeft u enig idee wat de Westerische Commissie hier erin lezen zal? Ja, dat hing denk ik een beetje van de wie nou. Ik hoop natuurlijk dat het een op- en delbaan wordt, want dat is het leukst. Waarom is dat het leukst? Nou, je hebt gewoon de keuzes bij Rommer. Hè? Iedereen speelt nou continu op dezelfde manier om dezelfde boei. Daar ontstaan gotten, want er kom ik een aantal met 3 of jou tegelijk op die met op elkaar wachten. Dus het lint wordt steeds langer en de verschillen worden steeds groter. En met een gatebaan hoort de boel gewoon compacter en dichter bij elkaar. Dus dat is als liefhebber is dat het mooiste ziel. Ik omdat je aanvallen kennen en wat meer dwang kennen. Ja. Maar misschien met deze winst is ik wel een gate, plat voor het lapje, misschien ik wel wat link. Maar het risico dat er is, dat ze dan dezelfde banen willen inhouden. Maar qua lengte zou het volgens mij van de maart nog wel kennen met om er een gate in te lezen. Ja. Of de dubbele gate. De dubbele gate, die ken ik inderdaad. Ja, baan 5. Die hebben we flink weekend, dus dat vind ik wel heel leuk. Er is met een soort sprutsen deze week inderdaad. Want voor de SKS wie dat ik voor het eerst. Hoe wie dat voor die? Ja, ik vind het prachtig. Maar bij de NK's 16 kwadraat, Pampus, vaar ik regelmatig dat soort banen. Het jouwt gewoon nog weer een keer, in plaats van alleen onder een gate, heeft ze boven ik. Het jouwt gewoon nog weer meer mogelijkheden. Maar je moet er wel goed op anticiperen. Maar ik denk met deze wien dat een dubbele gate bovenin kan wel link is qua veiligheid. Maar dan komt ze wel alle keer in die terecht. Ja. En de rest met alle keer weer voor de wien. Maar ja, verleden weekend hebben we het 1 keer niet en dan blijf maar. Als je het hele veld binnen 6 minuten binnen zijn finish, dan hoort het super compact. En dat ben kansen voor iedereen. Dus ja. Het zou wel leuk zijn om van de weekend nog even een keer ervoor krijgen. Nou, als het er zijn lezen blijft, dan zou het nog kennen, want er is wel wat rond te nedig, volgens mij, hè, absoluut. Die baan. En je moet hem goed inhouden, dat is de uitdaging. Dus als er een stabiele dij is, maar een stabiele wien, en dat lijkt het nou wel redelijk te wijzen. De schifting leidt wel heel wijd, maar elke keer wat aan de rechterkant. Maar als ze het er goed in krijgen, hoop ik dat we het van de weekend een keer beleven kunnen. Ja. Bas, is het, wist ik van boord, is het werkje van de middag? Ja, Jens had een beet. Is het het werkje, maar deze wien? Ja, zeker. Zeker voor de schoten mensen. Die, alles los, alles aan. Op een gegeven moment hebben we de uitkijk maar op een fokkerschoten bijgezet. Want daar was de puffer op een gegeven moment ook al uit. Ja, hè? Dus bij hem om boord wie het ik al goed te vernemen. Ja, daar ging ik ook in om vanzelfs bij hem in de klasse. Het is witbrutsen. Ik nog? Ja, en wie krijgt 2 halen. Ach. Dus hij komt 2 oude zwaarden bij ons halen. Nou, gelukkig binnenrijden voor elkaar hè, in de IFK's. Je helpt elkaar ik ben. Het is dan wel die concurrent, maar... Con-collega, zweten uitwisselen, hartstikke mooi. Dus dat is bij Eben H.E. het scootje wat omgang. Die het nou dadelijk zien zweten. Ja, die gaat met onze oude verder. Nou, hartstikke mooi. Dan kan Willem Kramer mooi bij mij dan. Ja. Super. Nou, dat is dus Timmercorsiele en Mario-Corsiele. Dadelijk de Grutte A-klasse met het verslag van Sjoerd Hofland en Jan Jongsma. Ik wens je een hele mooie middag. Soort Willem. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Grutsk. Wij zijn trots op ieder project. En het gaat ons niet alleen maar om het eindresultaat, maar ook de weg ernaartoe. Immers, om een droom tot leven te laten komen, moet je het zelf aanpakken. Op je eigen manier. Bij Kooi wachten we niet af. We willen de kartrekker zijn, ook in duurzaamheid. Want beveiligen is meer dan opletten. Het is verantwoordelijkheid nemen voor mensen,
Voor morgen. Het Kooistadion deed het voor. En voor iedereen die volgt, is de lat hoger gelegd. Kooi. Rest assured for a secure and sustainable future. Op zoek naar de scheepswerf van Noord-Nederland? Welkom bij Multiship Holland. Vanuit Harlingen verzorgen we onderhoud, reparaties, refits, straalwerk en coatings voor een breed scala aan schepen. Van robuuste werkschepen tot exclusieve jachten. Dankzij onze moderne faciliteiten en een hefcapaciteit tot 100 ton kunnen we snel schakelen en efficiënt werken. Heeft uw schip vakmanschap nodig? Neem vandaag nog contact op of ontdek wat wij voor u kunnen betekenen via multishipholland.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Alles onder één dak, dat is Campernet. Als dealer van Hymer, Carrado, Eriba en LMC vindt u bij ons een ruime keuze aan nieuwe en jong gebruikte campers. Maar ook voor onderhoud, reparaties en accessoires bent u van harte welkom. Zo heeft u alles voor uw camper onder één dak. Alles zien? Kom naar Drachten. In de haven van Harlingen, waar zwaar werk de routine is. Al 20 jaar staat KTF klaar voor hijswerk en transport dat niet vanzelf gaat. Van bruggen tot windmolens. Van scheepskasco's tot superjachten. Kranen tot 500 ton. Speciaal transport door heel Europa. KTF Harlingen, waar kracht en vakmanschap samenkomen. FOV. Jouw leverancier in kwaliteitsverf, coatings, non-paint en elektrisch gereedschap. We helpen bij de keuze van het juiste verfsysteem en we maken scherpe calculaties. Met meer dan 10.000 producten op voorraad kunnen we altijd snel leveren. FOV, professionele verfoplossingen. Voor elk project. Slaapschepen groeit. En daarom zijn we op zoek naar nieuwe collega's die met ons mee willen bouwen aan bijzondere projecten op en rond het water. Binnen onze organisatie hebben we verschillende vacatures. Van techniek en projectmanagement tot financiën en planning. Ben jij op zoek naar een nieuwe uitdaging waarin je jezelf kan ontwikkelen? Solliciteer en groei met ons mee. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Goedemiddag beste mensen. Vanuit onze commentaarpositie ben hier Sjoerd Hofland en we zijn heel blij dat hij er weer is. Ladies and gentlemen, mesdames en messieurs. Daar komt hij. Danny, pa. Nee, die is het net. Jens Jongsma, goeie, allegaar. De stem is weer helder. We hebben 2 weken SKS weer hoe leeft en we gaan weer even naar ons hoogtepunt van hier.
IFKS TV met de Olympische baan linksom op een hege maar. We krijgen al even buiten de wien helpt wat aan. Voor een beetje, begin van een beetje toen het lemmen wij rieden weer toch al pittig. Even op een C-dik even zien. Maar dat windje komt wel redelijk deze kant op. Dus het zal ik een stukje veiligheid wezen om hem een zijn te lezen, denk ik. Dus we hebben boeien. Daarna gaan we naar de Zuidboei boei 2, onderboei boei 3. Waarom naar Ian en dan voor de wien. Dus driehoeklus. En dan giert het on, Sjoerd. Ja, misschien net helemaal wat we hoopt hier, maar... Nee, ja. Je krijgt net alles in het leven wat je wil, hè? Nee, helaas net. En we hebben wel z'n volle. No? Ja. En ik dacht, de eerste 2 dagen net heel veel wien. Ik denk als ik nog mentjes kom, dan hebben we misschien wat meer wien. En dat is niet een beetje. Dat is niet een beetje. Ja, dat is niet best wel een beetje. Ze krijgen wien buiten al even aan Tjen uiteraard naar de Lietse A-klasse. Maar de hier en de man nu het abbekeer ging de broek ik aardig vol. Letterlijk en figuurlijk denk ik, want daar weer de gang wel uit. Ja, dat scheelde net volle. Nee. En er wien er nog een peer die aardig dicht bij het kantelmoment wien, zeg maar. Het kantelpunt. En dan is het toch wel nieuwsgierig haasten wie doort het aan. Of je kent het omdraaien, wie doort het aan om een reef te stekken, maar wie doort het dan aan om vervol te zien. De bredere schippen, we hebben de ST in beeld. Met een andere reef in, denk ik. Daar liep het al wat op. Maar kijk even wie in welke setting. We krijgen in de voorbeschouwing met Michael even hoor. Als het goed is, heeft iedereen zijn trimboekje wel klaar. Van nou welke wien er een reef in kent en wanneer net. Maar dat verschilt gewoon. Je hebt net zeker wat een sneller schip als dat wij bij Heerenveen hebben. Daar doe je het misschien ook wat sneller dan het oren. Ja, nou ja, zeker de beslissing van nou is dat het zeker in de wedstrijd waarschijnlijk net minder gaat worden. Dus dan kan een reef, als het bang is dat de scheven giest, dan is het een reef op zich net een onverstandige keuze. Kerst mooi die grutskoort langer aanhouden. Het skipper in er beter van, maar het is voor de spierballen achterop wat noffelijker. Ja, en toch is het grappig hè, dat mensen die keuze best wel heel lang uitstellen. Hè? Als zijnde, we zijn bang dat als er wat uitgeeft, dat we wat te min druk hebben. Dat zijn er alle keer wat oerwegingen, terwijl we hier de 4 minuten vlag omheen gaan zullen. Maar er zijn alle keer oerwegingen die je wel even belangrijk meidje moeten. En hier de Grutte Pier links in beeld, dus ik zo'n voorbeeld, ik kan wel redelijk wat wienhuisjouwen kennen met hun type schip. Maar ja, als je zegt, we hebben er inderdaad een reef in en het zielt makkelijker. En dan komt hij in basiscontrole met die trim. Ja, dan is dat gewoon een veiligere keuze dan dat er eventueel nog wat terughelpt en de best verlegen. Want daar verleent meer mij, denk ik. Ja, daar wordt het skip heel onrustig van. Wiskeven, weer rechtop, wiskeven, weer rechtop. Nou ja, dat kost voor de foto is spectaculair, maar het kost alleen nog maar een bult met snelheid en ik hichte vanzelfs. Dus ja, ik denk dat het... had ik het ijskatten, maar ik hier de reef kan stutsen. Nou, dan gaan we associëren wie daar heeg zitten heeft in een advies. We gaan even turven wie het wel heeft en wie het net heeft. Maar de Japaner, nomregel. Maar de beslist, hè, Rafael van der Vaart, die drinkt een grapkoer van het net over de Japanners. Maar goed, we hebben net meestal beledigen hier. Hé, dat wie net. Maar de Japaner er doorzien, buitenom vlaggen. Te vroeg start is buitenom terug. Ja, het duwt al een paar keer schoen. De skekel onder oren. Hier de partier staat onder de buitenom vlaggen. En die zie je het redelijk in het midden van het veld. Ja, dan is het een heel eind. Dat is een heel eind, ja. En dan is het al redelijk gauw zeker met deze wien, normaal sprutsen een vrij kansloze missie, denk ik. Dus is een beetje veiligheid inbouwen is wel makkelijker. Want bij deze wien, Sjoerd, dat we nou even stil lissen op het lintje en je wil weer aanspringen, hoeveel... Nou, dat gaat nou wel vrij rap. Ik denk dat is echt volledig op gang is, een seconde is 20. Ja, nou ja, dat is toch wel vrij snel, uiteindelijk. Ja. En dan moet je wel, dan kun je timing wel redelijk let op aanpassen. En dat is natuurlijk op zich prima. Maar als je 2 dagen licht waarhouden hebt, wat er toch wel het geval is, nou de Grutte A hier juist een beetje, toch nog wel weer redelijk wat wien. Maar daar ben ik altijd weer even aan wennen, dat het elke keer krek wat sneller onder de kont zit als het maar lichter waar. En dat het langer duurt voordat het stil lijkt. Absoluut. Dus daar
zullen ze hun trainingsoeren hopelijk al even maken. Hè? We zullen even hier onder in beeld nou bij de reerde boei, de pin en boei, de kaaf van Jim de Koopmans. Wil ik toch wel even benoemen als tot nu toe wel mijn positieve verrassing eigenlijk. Ja, het 2 keer een hele degelijke wedstrijd, Siel. Wie er zelf ook echt tevreden mee, Saaier. Het rint al heel lekker en het ziet er fris uit. Geen rare ding. Gewoon voor je tweede hier in de A, voor het hier krijgen onderin bleun. Op een laatste dag wat dat beslist. Het voorseizoen weer natuurlijk net helemaal rooskleurig voor hem. Hij wie bij de slag omheen wie er in een laatste. En Lemmer in de Silverfleet wie de laatste. Oftewel, dat wie nou net heel rooskleurig. Dan is het toch wel heel knap dat je dat nou op deze manier heel knap in die midden, eigenlijk vooraan in de midden naar mij door. Ja, zeker. Hier 34 voor de start. Die begint zich al wat te vormen. Alle skippen. Je ziet die is een beetje aan de letterkant. Komt er nog van boven de lijn en dan is het dreig om die plakje nog te vinden. Hè. Hij zal azen indraaien, maar dat is toch vrij dicht op een lijn. En dat is nou krek wat je net wil hè, met deze... Nee, zeker net als dan ik nog hier onder die krijgt. Hij draait nou ik nog redelijk met die in. Dus dat is maar krek even de vraag wat die skippen eronder uiteindelijk azen mij wollen. Maar dat gangje zet wel terug. Maar goed, we zitten al binnen een minuut. Dus in die zin, de rest vind ik het nou wel redelijk 4 oude dat ik heel eerlijk ben. Ja, en het is Emmanuel samen met die grote pier die helemaal onder zitten. Ik de Lonneke, of de vrouwen Jantje, moet ik zeggen, zit daar onderin. Dat is toch de vraag, denk ik, wat die grote pier nou met die leidt hebben wat heel achter. En nice Emmanuel, als die nog op tiert. Ja, wij komen kennen. Dat zullen zien rond ik wat creëren. De ST is denk ik een logische keuze, beetje onderin, omdat het skip toch wel echt wel de snelheid erin kan. Maar ja, dan is het de Redbad die daar maar gang omheen komt. Ja, dan krijgen we de situatie zoals we hem eigenlijk voorspelden. Dan zullen de ST'a's een gang zielen. Ja, dan moet de Redbad wegwezen. Die moet omheen sturen, maar dit is echt voor de ST. Het is de Strieber en Jester Maar, de Makkemers bovenin. En we zien eigenlijk de hele morgen dat in alle voorgaande wedstrijden een individuele teruggroep. En dat is nummer 10. Dat ben de Makkemers. Oei. Dat hier we even net verwachten. Dat is zonde. Zit je toch vind ik weer even het klassement hè, met 12 en het zelf futtel in de gaten. Ja. Maar ja, kom daar maar eens bij. Nou ja, en hoe komt daar maar eens bij sprutsen? We zien hier onder in beeld de grote pier. Ik net lekker, die houdt hem helemaal del om daar de vrije wien onder de Emmanuel bij te krijgen. In de hoop. Terwijl we helemaal bovenin joggen. En joggen is naar het hichtenverschil. Waar onder andere Jester Maas zit. Ja, de Strieber daarboven. En de allerbovenste. Dat is de vrije Verzena, ja. En we hebben eigenlijk de hele dag ook al zien dat de skip van bovenuit de stad waar toch telkens bij de eerste boven zitten. Omdat de skip niet helemaal onderin zitten. Zal lang trossielen moeten. Naar die gult af, voordat ze eens een keer draaien kunnen. Ja, bij Makkem, dit giet net... Die kent net fut, hè? Nee, die komen net fut. Alles los. Klapperende fokje, maar daar leidt de rader ook nog boven. En ze kennen het vallen, want daar leidt nog in. Dan, nou ja, als je dan boven of onderin staat, dan ken je nou redelijk simpel waarom we krek zijn. Maar dit giet wel... Ja, en het in... heel rigoureus. De Street bij Jester Maar, die denk ik de beste start hebben. Zit een mooie lijn daar. Strookje lijkt de krek wat beter als hier onderin. De ST en de Redbad in de midden die op een startlijn in duel wie met elkaar hier daar knapt de vakkerswoord los bij de ST. Ja. Dat gaat net goed. In één keer de hele scoort begint te klapperen. Nou, als je nog wat steun hebt van de vakkerswoord zelf, dan moet er nou wat hinjenbloeien wat hem chin houdt. Maar dit liep het mij... Hij giet ik al naar beneden. Ik heb mij een hele lastige. Dan hebben we de beide kaprinners bij malheur. Makkemers dus de betier. Die moeten nog helemaal rugs bovenin je beeld nog waarom. Buitenom. Ja. Bij de ST het vakkenblok rauw. Of squat of los. Of wat het ik maar is. Maar, en dan binnen het... ik Pieter Jelle Stjoker. Maar de sterke Jerke die daar mooi in een vrije strook zit.
Die zult toch op de strieber en eerst maar wasje moeten. Maar voor de rest heeft hij het spul aardig onder controle. En de Grutte Pier hier helemaal onder in beeld. Die is toch wel, of die zielt echt een heel eind leger, of die heeft hem echt een heel eind minder. Maar het verschil in hicht is toch wel heel erg groot. Hier de ST mooi in beeld, de vak voor de helft naar beneden. En dat is juist heel gauw wat je daar aan meters verliest. Dan is de hoop voor hun dat ze als de boel weer aankrijgen kennen. En dan voor toen staan en dat is dan wat vrije wien pakken kerst, denk ik. Het is ook de Via Fresena, helemaal midden boven in beeld, de witte turen. Die deed toch aardig meters maken op de strieber en juist maar. Nou ja, dat is, het is wel gewoon heel nieuwsgierig. Ik vind wel dat ik de Pier, ja, ik denk omdat ze wat romancielen, die rennen daar wel hut eronderin, maar die meters kiest op hecht en nooit goed meisjes short, hè? Nee, zeker niet. Het is de strieber die nou als eerste het treintje verdraait. Om hoe bakboord als eerste bij die tonnen om te komen haasen. Zal achter de Via Fresena deel gaan. Nou, dan kennen we die toch als wel even een beetje als startkoning van Joert opschroeven. Aangebandstra. Just er een DNF? Ja, Zwitbout die krom of knapt, dat weet ik net helemaal, maar daar hingen ze maar leur mee. En dat zit ik net op. Nu wordt het nieuwsgierig, want je draait de Grutte Pier onderin, die zet de draai in. Ik heb mij dat die toch wel een heel eind futje hè, voor hen. Ja, waar kom je dan uit, hè? Dat is de vraag. Zeker omdat de orenhelft van het veld is redelijk gauw. Stuurbord helemaal bovenin je beeld de mar in klapt. Die komen daar ik nog eens een keer op bakboord waarom. Ik vind trouwens net iets dat er hem qua richting heel slecht heeft. Nee. Grutte Pier, maar dat in mijn krek even... ik denk dat ze toch die mindere strook gingen. Omdat die boppen in de mar waar we zijn, daar wordt er over het algemeen wat beter, de hele morgen al. Terwijl de ST de vak nog steeds net om me heen gaat. En nou is Sterke Jerke achter de Via Fresena deelgang en die draaien nou ik vind het mooi. Dan wordt het toch... Maar ik denk eigenlijk echt dat die Grutte Pier sowieso op een leelijn zit en misschien wel wel boven. Ja, dan is het wel grappig hè, want die rennen gewoon hut. Zeker met deze wien, met dit schip, dan is het van Geeftem en het trappen met het hok. Maar dan is het wel grappig om te zien hoe ze hier haast nu komen. Want dan is een heel eind leger bij de start. Echt een eind leger als het veld. Maar kun je dan in een goede klap en de juiste snelheid kun je er dan weer bij komen. Dat is haast een... Ja, als je track en trace dat ze ten opzichte van de orenskip zeg maar een 0,8 kilometer in de oerenhudde redden. Nou ja, door het is 10 minuten. Ja. Dan moet je het fietsen. Ja. Nou ja, en bovenin de mar is het natuurlijk haast een... En dat liep dat Jeste Mar en de Sterke Jerke daar even een draaiing te krijgen. Ja, dus dan is het toch wel leuk haast. En natuurlijk Grutte Pier haast op stuurboord. Dus die is heel ergens toch een plakje vinden moeten. Ja, hoofd van de pol met een redbad, die zit er ook nog tussen. Het is nou als de strieper die als eerste bij die bakboordskippen komt. En dat is de rade roep, denk ik. Ja, het lijkt mij dat ze daar wel voordeel kennen. Maar ja, er was nou ook net de schalen onder ze draaien hem nou wel. Ik vind hem nog net bijsterend heeg, hoe bakboord ik heel eerlijk ben. En het is nog een heel eind. Ja. En dat hele clubje wat er nou aankomt, zal er onderdraaien. Ja, maar Jeste Maar draait ook al. Ja. En dan komt de Sterke Jerke derde ik. Dus dat wordt aanzien gewoon een krappe hoeken. Hier de Sterke Jerke die je met dus ik ondergooit. Dat hier net volle letter hoeft. Sje, de Grutte Pier. Ja, die had een... Maar ja, waar kom je uit? Je moet haast wel, die man zal in ieder geval goed gaan. Als je de krek van lijns komt, dan zeggen we, goh jongen, dat is een geniale actie. Maar red je het krek net op, dan wordt het wat reeg. En er komt helemaal rugs in beeld, de vrouw en Jantje dan weer aan volgens mij. Dus die hebben de vakken weer bij en dan gang ik te pakken. Want wij zijn juist er schrokken wel even hoe het snel hiet. Terwijl we het hier heel mooi zorgen. Dan moet die Grutte Pier, die moet je raasten ergens een plekje vinden. Ja, op bakboord. Die zul je ergens een gatje reserveren moeten. En je zoent toch eens inderdaad op die te knikken bescoord. Nee, ze doen het net door. Voorsorteren op die lijn en zorg dan dat het op een goede Anneminse lijn haasten weer ergens onder kerst of tussen kerst. Ik heb naast dit zo juist dat het
dit hier wel iets soepeler kent, denk ik, achter. Sterke Jerke, die zal Azen nog een opzittelijke maatje met de vrees ik. Die krijgt nou ook botlijst van Jester Maar. Ik wil de bier gooit meer in het gat. Daar is ik een gatje. Dan denk ik dat hij de start en het vervolg daarvan gewoon heel tevreden zijn met dat ze hier op 4 om een bovenboei komen kijken. Ja, zeker. Hier de kopgroep. Sterke Jerke, Jester Maar en de Strietber. En dan de Grutte Pier die hem helpt. En dan is dus het hege risico van op Stjorbo bij een bovenboei komen, hij ze redelijk mooie oplossing kent. En dan sluit je gewoon aan in de kopgroep. En nou is het vervelende, maar zijn baan, door het probleem te zitten, het vervelende. Je moet daar een binnenkant boei hebben, maar hoe meer je binnenkant boei varen, hoe meer je leidt te krijgen van je bovengangers. Dus het is het hele tijd het speeltje van vrij varen, om wat in wind te houden, maar eigenlijk op die ik weer voor sorteren om binnenkant boei te pakken. Ik vind het altijd ik werd er altijd heel zenuwachtig van, deze baan. Ja, het is nou de Jester. Het is wel leuk om er net te zeggen als dat je het shot leuker vindt dan dat je erop zit trouwens. Ja. Maar hier zie je het mooi. Grutte Pier gaat wat omheen. Dan krijgt Jester Maar weer leiden van de Grutte Pier. Maar Grutte Pier het Strietber er weer boven. Maar eind van het liedje, waar Strietber nou leidt, dan ben je gewoon helemaal bakkerauw. Want dan zou je de buitenbocht met jou skippen. Ja. Ik denk dat de Sterke Jerke dit vrij goed doet. Terwijl we hier... Testwagen sjurren bij de vrouw Christina. Christina en ik bij de Grietjovers. Ja. Dat zal ongetwijfeld bij de boei wezen. Zullen we toch Jim ik weer in de middenlijn? Ja. De vrouw Christina, ik wil redelijk mooi voorin. Die had ik al 2 echt wel mindere dagen aan. Die zoals ik vind dadelijk Del hadden. Dat denk ik, is dat heel slim. Ja, die jonge Jan die stuurt echt goed om leeg in de vlaar. Hè. Die heeft precies even een vrij strookje wien. Wat zullen we even het op denken, hè? Het is een rondwinsrak. Dus nog helemaal rugs in beeld dat de Sterke Jerke als eerste de loer erin heeft. Stel nou, je bent nou de jonge Jan. Gijpen? Nou, Gijpen weet ik niet. Maar zoals hem helemaal voor het lapje gooien, maar het risico dat er misschien een clubje wat omheen gaat, maar dat is toch wel in een vrije wien naar beneden kerst. Het bent van die lastige keuzes. Ik denk dat je nou de vrijheid hebben gewoon in die, zeker als je in die vrije druk zit, maximaal vallen in de vlaag. Ja. Dat is voor de ST denk ik de enige kans nou, hè? Die leidt je toch in de lijst. Ja, want ik denk dat zelfs de ST nou nog een graad als 4-6 boven de koersboei stuurt. Ja. Dus pak die leegte inderdaad maar. En hier zo links in beeld de Makkamers, denk ik. Ja. En die liggen er toch wel niets achter aan vals staat. En dan moet ik eerlijk zeggen, dan valt het me altijd wel bij mij hoe dat dan weer aansluit. Want ik ben echt minuten later. En dat is ik. Maar de vrouwen Jantje natuurlijk zijn. Ja. En hier zie je het, hè. Die Raderoek die schoot eronder terug, maar die had wel leid van zien bovengangen. Grutte Pier die steekt hier de loer erin. Dit ben gewoon een hele vervelende stikking om te zien. Maar nog vervelender om een keuze te maken, waardoor je verstandig houdt. Dus de Grutte Pier ik eigenlijk voor de helft de loer erin. Even mijn boomke erbij. Misschien is het trouwens ook nog wel even leuk om wat te zeggen over de shirts van de Strietber. Want daar is het de oude dagen nog helemaal net hoe gang. De modepolitie? Nou ja, ik denk misschien Bosto er nog wat te zeggen. Nou ja, ik vind wel dat het opvalt. Ja. Maar smaken verschillen. Toch? Short. Ja. Moeten we het er nog langer door, hè? Nee, we gaan gewoon naar de wedstrijd. Ja. We kennen natuurlijk Aas wel even... We kennen natuurlijk Aas nog wel even op ingaan. Dat is helemaal prima. Zo toch hier Sterke Jerke die zich toch in de drukte zijn eigen plakje vinden kent het. En die is toch wel op een of andere manier wel redelijk losgegaan. Of losgegaan, maar in ieder geval van het voorste groepje. Grutte Pier doet het denk ik heel goed. Die heeft zijn vrije wien. Nou toch de loer erin. Die krijgt het windje heel mooi tussen terug. Wat je nou ziet bij de boven de vrije Frisena en tussen Jester Maar en Strietbetrog. Ja. Je krijgt een beetje vol. Dat is de Raderoek die dat heel goed doet. Ja, en die zul je binnenkant broei hebben, denk ik. Op het hele groepje van Fjouwer, hè. We hebben het krekwoord hier. Sterke Jerke zet de Gijpel in. Ja, dan ben je als Strietber zijn, dan ben je wel... ik ken nog zulke mooie shirts, hè.
Maar dan wordt het toch achteraan sluiten. En dan komen we in de volgende interessante situatie. Dan komt de Grietje Oberzoon. Dan komt de Grietje Oberzoon. En de... Is je natuurlijk de jip er net helemaal. Maar hoeveel scheepslengtes rond kunnen wij hanteren bij de onderboei? Dat binnen de treien. Nou ja, tel dat even naast elkaar. Dan wordt dat altijd weer een discussiepunt. Want dan lijkt de streetbird wordt dusdanig buiten de zone. Nou ja, ik denk dat het zichzelf nou redt. Maar het levert altijd wel interessante Ik denk dat de krek inderdaad wel verdeels komen nog, dat groepje. Maar dan is het inderdaad de ST die dat goed deert heeft. Ja, ik kroep hier onder treinschippers terug en binnenkant boei. En de jonge Jan die had het ik geprobeerd, maar die komt op dus de in de volle lijst lijst van uw maat Koopmaas. Koopmaas. De winnaars van de laatste jaren op heug. Zeker in 2022 met de Engelsman. Wie dat zien eerste jaar 2022 met de Engelsman? Oh, ik net eens deze. Nou ja, hier laten wonen we, dus dat we dan misschien in ieder geval net zien de eerste hier. En de Lietse Liefstoon Brundel in 24. En vorig hier wie het lekker warm, maar hebben we net zield. Smoekerdij, wie dat? Ja, dat heet soms. En wat dat betreft hebben we denk ik over de vooruitzichten qua waarschuwing hebben we de minste dagen aan. En bloeit het ondanks dat het warm wordt en Co ik van Stalhel is. Hè? Co de Geel, broer van Co de Rood. Dat valt al even bij mij. Zolang het windsysteem bloeit, dan hebben we het mooi. Jonge Jan hier binnenkant boei bij Jim de Koopmans. De redbad dus helemaal buitenom. Hier in beeld. Dan zie je hoe gigantisch hij dat je omzielen. En het leuke voor het hele verhaal is, we krijgen nou zijnzelfde raak weer. Ja. Dat is wel fijn. Maar hij is in ieder geval iets meer richting de anderwindse koers dan het rondwindse. Hier een mooi in beeld. De ST die hem, sorry dat ik die onderbreek, Sjoerd. De ST die hem tussen de redbad gijpt. Hier met even hoe die scheeps... redbad komt Safir buiten het hele verhaal. Wij dat de ST daar besluit om ertussen te gooien. Dat krijg je dan, hè, met zulke grutte en lange schippen. Ja, schat dat maar eens zien. En overtuig elkaar dan ik nog maar eens dat je gelijk hebt en dat Noord het ik nog accepteert. Ja. Maar ik kreeg trouwens een app ik zal net zeggen wie het zijn, maar ze vonden die Co de Rood grapje een beetje ondermaats. Oké. Nou, neem maar dat ik mij. Het is ook mijn eerste dag, ik leer graag. Oh, daarom. Mooi jammer dat het zo kritisch is. Ja. Maar ja, het niveau van vrienden je lijk heeg. Dom praat. Oh. Nou ja, Ron Stik, broers voor de kop. Hier onder in beeld. En dan is de sterke Jerke al... Ja, die bent toch aardig ontloeven, hè? Ja. Strietber en de Vrije Frisena. Dus ik denk dat die Raderoek, die zielt twee hele goede Romwinse rakken. Die had nou ook weer gewoon inlijn naar de tonnen. Hier de schoort aan. Deze man leest er een eind uit al. En het is altijd wat gevaarlijk. Met zo'n sissen. Had skip gerend. Maar deze baan. We kennen ze een beetje. Die zullen we net weer. Is dat een gewaagde uitspraak? Nou ja, hier begint het zijn. Raderoek op 2. Dat is toch knap. Dit is net per se de wien van de Raderoek. Die had er een knappe reving. Hoe keuzes mij te sprutsen, dat is dan wel mooi. Dan komt de tegenovergestelde erachteraan. Dat is gewoon vol gas power met de grote pier. En dan juist er maar op fjouwen. Ja, hij werkt nog net echt een heel goed lokker 2 dagen in hand. Zielde wel juist er aardig naar voren daar. Ja, die toch net helemaal de stad heb ik een goed voorseizoen draait weg. Maar dus. Constante factor, hè? Eigenlijk altijd. Ja. Dus helemaal misten we eigenlijk een beetje de oude 2 dagen, maar ze binnen. Nou, in ieder geval de hicht aardig op daar in het treintje. En dat is natuurlijk ook belangrijk, omdat als je nou geen gate hebt, kiest alle her om dezelfde onderboei. Nou, dan is het gewoon in alles bepalend dat je en op die de schoot aan hebt en die boei goed onderhelst en op snelheid best en vooral op hichte best. En dan is dat eigenlijk alles bepalend. Want ik denk dat er net zo heel veel binnen de jaar zijn futten dadelijk een klap de Marine door. Ik denk toch dat de meesten richting een beetje richting die shift richting Indiek varen. Ja, dat is
Dus je Jonge die Jan. hem ertussen gooit bij de jonge Jan. En is daar romte. Denk ik wel, want die jonge Jan zal net omheen kennen door de Rietje Obers. Maar dit Dat gaat er nou wat aan, denk ik. Want hij liet hem even vallen. En nu gaat het gat op slot voor Jimte. Oei. Maar ja. Ja, nog meer oploeven. Ze sturen maar echt wel even... dit zijn wel riskante manoeuvres. Nu weer de tonnen natuurlijk mooi aan de bovenkant. Ik heb net zien als ze die raken, hè. Als Jimte zijn, die zoest nou natuurlijk bossen. Ze ken ik... Nou, dat dacht ik inderdaad. Hij kwam met Saffelgang omheen. Gewoon dan maar door de wind. Trap hem even terug in en zal altijd wat want, denk ik. Ja. En dat kan ik wel... Die kan ik wel vatten. Want dus is de hele tijd in die uitschieten wien van Jimte daar te kwakkelen. Dan hebben we de ST ik al. Dus de strieber daar, denk ik, die ik vergiet. Ja. Rijntje. Dan hebben we toch even, we hebben nog maar een paar dagen gespeeld, maar de Makkemers hier ik tussen de jonge Jasper lieken te komen. Ja, die jonge Jasper komt gewoon te leeg uit, hè. Ja. En op zich snap ik de keuze om iets langer trot te gaan en dan op een gegeven moment, hoe start ik in? Misschien hier de strieber nog een beetje verder trots zetten met hem. Maar dan weet je in ieder geval zeker dat je 100% profiteren kan van die strook waar die in lift. Zonder dat je de leelijn moet zielen. En dat is natuurlijk het risico wat die jongens die helemaal trots zielen aan het einde wel nemen. Ja, want hoe groot is dat risico? Is dat overweegbaar? Of zo inderdaad de Ik hier verhaal nooit, strieber... zeker als ik net op kop hier lijn. Hier kun je het treintje verder draait. Ja. Maar dan net helemaal... misschien net zo betierd als de strieper, maar een beetje nog even verder terug. Wolfswagen, dat is de eerste best. Die verder draait. De vrije klap in. Ja. Ja, het is toch... hoe verder je terugzielen, zit ik een risico in. Zeker in de eerste van de groep. Die hoeken van de maar word ik wat ontjipper. Kost dat een hoop? Nou, dat kan het een hoop kosten? Dat kost wel wat. Ja, het heeft natuurlijk... gruttere fjouwenkanten skippen hebben daar wat minder last van als wat lietsere skippen. Omdat die uit hunzelf al wat meer dragen en steunen. Sterke Jerke helemaal boven in je beeld nou, die is haast tot aan de wal gegaan. En dat is wel interessant om te zien hoe dat uitkomt. We krijgen al even hoe het toch wel onze positieve verrassing Jimte Koopmans tot nota. 2 keer vooraan in de middenmoot. Wij zijn wel benieuwd, Sjoerd. Wat hij zelf voor verwachtingen net van dit jaar, hè? Nou, bellen we hem even. Zullen we daar misschien iets voor hebben? Nou, goedemorgen. Wie bent je en van welke scootjes zielst je? Goedemorgen, ik ben Jimte Koopmans van de Deviatie. Van de Deviatie, ja. Hey, en we zeggen de vorige jaar ben je hem 12e winnen. Wat zijn de verwachtingen van dit kampioenschap? Ja, nou, we wonen eigenlijk gewoon een beetje beter dan vorig jaar en wat stabieler. Vorig jaar ben we 2 keer laatste geworden en dat wonen we eruit. Hè. Maar tot nu toe gaat het hartstikke super. Dus we staan nu Sander. Tot nu toe ben ik met 2 wedstrijden geweest. Maar nou ja, dit is wel echt te gek. Dit is helemaal super. Ja, dat lijkt het inderdaad op beter. Hey, nou oude winter, ik aanpassingen deden ons coachen weer terug. Had je hem hopen dat het beter gaat dit seizoen? Nou, nee, eigenlijk net. We zijn met het team bezig geweest, met elkaar. Denk we praten hoe wij als team beter kunnen worden. Want daar hebben we het uithalen. En het schip, we hebben verder alles waren van elkaar. Vorig jaar hebben we naar je turen en naar je vakken gekregen. En dat hebben we het gewoon, dat hebben we goed. En nu hebben we het er zelf uithalen al. Ja. Dus daar ben we maar bezig geweest. Ja. En dus zoals we hebben naar je vak gekregen, is dat dan iets waar je met oude een heel soort juist op traind hebben? Of andere dingen waar je hem meer op trainen? Ja, we zijn heel erg aan het ziek in Wismoos Grutzel. En dat hebben we er nou bij. En dan, dat is gewoon een hele tocht om dat spul er goed op te zetten en te krijgen. En dan, daar ben we eigenlijk wat heel hier mee bezig geweest. En we zijn heel blij dat het er nou alweer even uitkomt. Ja. Dus dat precies op het goede moment. Ja, nou dat is leuk om te horen. En dan zeg ik, er binnen 2 allereerste scootjes. Is er nou ook iets van onderlinge strijd? Nou, vanuit u is net, nee, helemaal niet. Het is van mij er nooit vaak om dat er 2 uit Aardige nou in de A-klasse ik nog zielen. Dus dat is hartstikke leuk. Nee, ik vind het machtig. We kennen hun al heel goed en hoor het nou mee en het is hartstikke leuk. Ik gun het hun in ieder geval wel. Ik denk dat hun dat precies zagen. Ja, dat is mooi om te horen. Hey, en voor wie ben je hem eigenlijk het meest benauwd? Benauwd? Nou, dat is ook een weet ik. Nee, we zijn net benauwd.
Nee, we doen zijn eigen dingen, daar zijn we mee bezig. En we zijn net op een oor ontzielen van het chat. Nee, heel goed. Hey, en waar valt er Tinkstoon nou nog het meeste winst te behalen? Van us? Ja. Nog scherper in de start. En nog beter met de trim van het schip. En dan... dan hebben we zien dat er nog een stapje meer. Misschien krijg ik nog wat hoger in de klasse met. Dat zou mooi wezen. Ja, dat zou hartstikke leuk wezen. Nou, we gunnen het hier van harte. Heel soort succes en dankjewel voor die tijd. Ja, hartstikke bedankt. U Jimte. Ontbreekt hem net aan enthousiasme, hè? Dat is altijd wel mooi. Nee, dat moet er voor de camera steeds Cecile te rekken. Ja. Even een binjekje, het is wel leuk, hè? Toevallig ben ik in mijn werk, ik was wat betrokken bij Nijshelden en dat soort dingen. Het is altijd wel leuk om te jaren en te zien en onderling in contact met de zielers te wijzen van het uitvinden met Nijshel. Wat moet je er even mee? De zielsport is op zich al best heel complex, zeker met schuutjes. En om dan ik alles op de juiste setting en de juiste manier uit te vinden. Het is altijd wel heel leuk om in contact te staan met de zielers. Ben ik eens even een keertje mee geweest. Dus ik heb mij zien. Het is gewoon, het is best wel lastig om alle radartjes op de goede kant te krijgen. En het is toch wel heel leuk om te zien dat ze dan heel hier daar wel wat in zitten en daar mee bezig zijn. En dat het er op deze manier dan in ieder geval 2 dagen een heel goede voor hun shot. Ja, en dan is de sfeer ook lekker. Hè? Je zou beginnen. Ja. En nou ook weer keurig erbij. Van harte gegund. Maar klapje van de streetbar wie net helemaal bingo, hè? Nee, wie net zo bingo als ze zelf die in hoop, denk ik. En dat is Jester Maar die de boei ik net niet halen, denk ik. Nee, en dan is altijd, wij zitten dan altijd wel sterke jerken hier als eerste beton geert. Ziel dan, zoals Jester Maar nou maar net 4 die voeken in, want dan moest hij nog een keer draaien en dan zit ik achter. En dan komen er alweer 12 bakboord. Dus dan moet je toch een plakje in vinden. Dus deze sales er sowieso net van Del komen. De grote pier, liek het mij. En dit is ook net echt een lekkere hoek. Er is best wel 2 heerlijke hoeken, hè? Die staan nog nimmer must. Terwijl de hoek daarachter ik alweer. Dit is wel dan. Dan moet je inderdaad nou nog accelereren en dan draaien. En op die draaien. Nou, dat zei ik wel weer. De radar roept mij, terwijl dat ze die draaien, geen les van die hebben. Dus dan ben ik wel benijd dat ze daar... Dan zullen ze wel al voorbij zielen, liek het mij. Nou, de peddel zit er al weer helemaal dwars achter bij Geerle. Dus die zullen me toch tussen draaien, denk ik. Grote pier hier op 2. Hier ik net toch, dit staat wel. Nee, dat is... ik ben wel benijd... tussen vrienden Pieter Jan, Johan de Beeld, met Romshot. Vliegen hier hebben we leuk bij mieten. Ja, het is gezellig. Evaluatiemomentje. Maar ik denk als die zelf was, dan staat waarom zorgen dat ze misschien ik wel verrast binnen. Terwijl we hier zorgen dat Jester Maar het gaat dichtgooit. En daar hadden we ook daar even omheen met om... En dat ken ik alleen. Misschien vrij je plakje. De grote pier die voor de wien ik voor de gate mis. Terwijl de sterke Jerko bakboord via de shield. Maar nou wordt het wel leuker, hè? We gaan nou dus... plat voor de wien. Plat voor de lap. En dan zal er ik wel eens even een gijpje in komen hier en daar. Dus ik eerst maar die fut gaat gijp. Terwijl ik je bellen wil door Hartman Brouwer, die wil natuurlijk graag meedoen in dit verhaal, maar hij had 3 aanvragen aan. Niet beantwoorden. Sorry vriend. Straks weer aan de beurt. We hebben dus een sterke Jerk op 1, grote pier op 2. Jester Maar op 3. De Roek op 4. Streetbar op 4. Dan in de klap van de Streetbar naar de Denderen geweest, maar ze had er net een hoop plakken met verleid, maar wel een stukje aansluiting. Dan zullen we hier de Go, die een... protestvlagen erin het. Ik denk dat er een eigen postcode heeft. Zag ik het? Ja, die... Oh shit, in de Streetbar gijpt. Ja. Gijpen, Jerk. Ja, dan gaat de Go ik. Ja, en dan komt de volgende direct achter hoor. Dit wordt toch interessant. Jongens. Dit komt niet goed. Dit komt niet goed. Want de ST lijkt gewoon een bakboord. Ja, en die moet ik nog gijpen. Oeh, jongens. Denk erom. Denk om die kiek dan. Niet al hier gelukkig rustig. Die gaat wel rustig, maar net goed. Nee. Dus het zou me niks verbazen als de ST hier protesteert. Ja, dan zitten we nog op elkaar.
precies op het zwet. Dat is nooit echt handig. En dan moet de geek eigenlijk wel een beetje vrij bloeien van de voorste haast. Maar dan krijg je nog mooi in beeld gebracht trouwens. Dan zoek ze dat de ST-crack wel weer mooi opgeschoten is. Maar dit hoeft niet eens ontzettend nadelig te zijn voor hun. Maar, qua positionering net. Nee. Want we beginnen naast een bol linksom. Dus in principe is het binnenkant boeien. Ja. Maar de verlies er natuurlijk altijd meters mee. Dan is het toch wel onvoorstelbaar hè? Hoe het dat ze opzetten. En de Markemers die ook al aardig... Zitten er ook al weer tussenin. Ja. De vrouw Christina doet ik nog... maar Luc ik nog mooi mee. Die had hem ook aardig staan. Dan hebben we de vrije Frisena. Dan hebben we de jonge Jan. En dan Jimte. Dan is Jimte wel een beetje oude zakken. Ik hoop net dat de instart van Krek hem helemaal in de war bracht heeft. Na Jimte hebben we dus de Makkermers al. Dan de Redbad. De Emanuel. Dus er een mooi resultaat voor de Grausters. Ja, absoluut. Het is maar Krek even wie welke ambitie heeft natuurlijk. Maar zoals Jimte, bijvoorbeeld ik denk dat hij gewoon vol inzet op lijfsbehoud. Ja, als dan beginnen kerst met Twakker en Zoon. En zoals de Emanuel, juist een vierde, wat is het? Vierde, dacht ik, maar goed. In ieder geval gewoon mooi in die voorhang. Ja, dat zijn wel punten die gewoon heel erg meetellen. In positieve zin. Hier de achterlijn met de jonge Jasper dan op het eerste plakje en ziet zijn Broersma. Die voorlopig achteraan sluit hem uit. Ja, wist je dat iedereen, als iedereen nu stuur wordt, voor de wie naar beneden gaat. Dat correspondeert ook wel weer met het feit dat die slag van de striepen net helemaal werken heeft. Want dan is de wien toch wel een beetje naar rugstang om. En dan is het nou leuk om te zien dat door die pittige guide van de ST en de Go, dat die op deze manier haast misschien ook wel eens binnenkant boertje bij Streetbeer pakken kennen. Altijd zat er scharreld. Het zal nog wel een stukje tussen zitten, maar dan hoeft het misschien net eerst zo super nadelig te wijzen. Ik denk al, ging het net helemaal zoals het moest. Weet ik net dat er uiteindelijk nog een vlag inkomen is, maar ik kan me zo voorstellen dat dat de man van de ST het in ieder geval net helemaal niet is weer. Hier de sterke Jerko weer om de boei. Scoort zie je misschien zei het niks? Ja, dat is vol letter. Ja. Letter in de wieken. Oh ja, sorry. Die Grudde Pier op 2, die had dus al een tweede plakje zielt. Juster en Jochen, dus die bent voor de ambities van het klassement. Ik wil weer mooi in een race dat ze nou in de voorrijn komen kennen. Skipper Tim Roosgeuris hebben wij, ik nog 2 weken als adviseur op Drachtentje in in Eskes. Dus die heeft zijn vakantie ook mooi invult, 3 weken. Altijd wel een machtig gezicht hè, dat skip. Dat is gewoon... Het is heel wat. Het is een knappe massa. We hebben een paar nieuwe zwoorden dit hier met Rosse. Ik qua hichten wat lekkerder in het treintje meekomen en mij bloeien kennen. Nou, ja, dat is wel, zeker met dit soort banen, is dat alles bepalend. Want als je op hichten gewoon net meekomen kerst met de eerste, dan is het continu valstuur de treintje bij. En dan is het net ziekje naar de goede slagen, maar dat is meer ziekje naar de vrije slagen. En dat wordt vaak wel een lastigere opgave. Eerst maar op treien. En dan leidt het toch aan nu begonnen, jongens. Sjouwen die hebben hun loskudden van de rest van het peloton. De Raderhoek. Super Cisco was dit, de Raderhoek. Maar die krijgt hem even heel mooi daar hoe stuurboord. Ja, dat ben gewoon gratis mee te shoot, hè? Oprichten. Ja, en als daar even Krek even wel die vlagen krijgt die voorgangs net hebt. Ja, dan moest het net volle voor te dwan om even
Om even wat meters goed te maken. Dus, de strieber die toch het oprijden om voor die Grietje Obers en de vrouw Jantje vrij voor te blijven. Dus die kan als vijfde onsluiten. En de vrouw Jantje, maar die Heekse Gijp toch wel een plakje pakt ten opzichte van de Grietje Obers. Dan stoom ik weer mooi naar voren. Nou ja, en even de kortzichtige gedachte erbij pakkende. Dat die man de strijdber eventueel nog pakken kennen. En die worden hier 4. Ik denk dat ze... Dan mag je net klaaien. Wel bekende handjes dichtknijpen. Ja. Strijdber juist er druk aardig bij. Ik wil een skip die wat wien herken. Die hoeft net zo gauw te even, hè? Nee. Strijdber. Dat was mijn microfoon op iets van mij alleen maar de huis, jongen. Dat hier 3 overleven. Maar man, hier liet knikje bescoord. En ome Sibo die helemaal aan de gang. Hier om de onderboei. En als je de Grietje Obers die een volle rommere tonronding maakt als de vrouw Jantje. En dan mutten ze erachter deel kennen. En ken dat hek. De oorzaak snijden ze zichzelf wat in de vingers hier. Nee, sure. En dan moet je nou in ieder geval opsturen. Als dat spul er net aanwijzen, maar dan moest in ieder geval dat gat dicht, meisje. Dat doet Arjen wel goed. Nou, Sjen, dat je zo gauw mogelijk die Turen nationaal is kennen. Ik zou die fucking aanpennen. En het is toch ik dat hun weer iets heger kennen. Hebben ze misschien krek het gelukkig dat vrouw Jantje hem toch wel op powervaren giert en misschien qua hichten. Dat ze de krek en wat bovenuit eronder kennen, maar hier onderin... Die gaan even goed dokken. Ja. En dan is het wel echt heel soer, want er komt gewoon nou helemaal nergens. Nee. Er komen haast al die skippen om mijn boei. Nou ja, en het is ook die jonge Jasper die heel gretig is, maar... Neem hem nou ietsje rommer. Ja. Zo doet dat nog wel aardig trouwens. Het was zichzelf nog wel aardig op, maar zo zie je hoe ontzettend belangrijk die focuspunten op die boeirondingen binnen. Zeker met dit soort banen, wat bekrekkeld zijn. Het is gewoon... Het liep het heel simpel. Volgas naar het hoekje bij de Indiek. En dan de goede bakboordsklapping. Ja, die jonge Jan die draait hem nou. Ja, en daar komen de makkers zo. Ja. Wat doet die dan? Ja. Ik zal het draaien met haar, want ik zit er net weer achter deel. Zo in het midden dat Luc Elzinga ook op draait is. En dan zullen er aas nog meer volgen, want dat zust ik altijd wel heel vaak. Als die ingeert, dan hoorde ik dat dit de go daarboven. Dus just dat die vrouw Jantje, ik nog naar een heger geert, dat is een strijdber. Dus die sprokkelt symmetrisch mooi bij elkaar. Ja, hoe wiet ze intussen naar boord? Nu is de commentator. Nee, hij is toen hier nog aan dek. Hij is toen hier nog aan dek. Misschien een leuk liedverhaaltje, wel leuk. Als je mooi met te praten krijgt. Dat Sjoerd zei, terwijl we hier een bakboord stuurboord joggen. Met een redbad en een vrije Frisena. Dat is wel een hele heftige hoeken. Nou, gewoon verder weer naar Bedel, ja. Liksem. Ze rijdt ze me gewoon net, maar... Dit is niet bevorderlijk voor uw snelheid en uw hoogte. Of hartslag. Of hartslag. Maar Wietse Banstra, die was toen mooi even te praten kreeg dat het Sjoerd op een gegeven moment heel subtiel zei. Wietse, volgens mij vaart de schutsjaar weg en dan weer de ST weer al aan het zielen. Maar Wietse moest al nog even aan boord. Maar ik hoop dat het helle heeft. Het zou wel leuk werden. Nou ja, dan horen ze dus het ik wel redelijk. Ja, zeker, zeker. Zullen we toch een hoop jongens nou die vrije bakboordsklap erin gaan dan tot aan de wal? Het is bij de meesten, of bij de meesten is de keuze en bij de anderen is het noodgedwongen. Maar zoals ik wel weer het verschil in hichten wat ze bovenin hebben en hier onderin bij de makkers, helemaal links boven in beeld, liet je hem toch qua hichten gewoon eind. Ja, dan is het gewoon geduldbewaarding soms, hè? Nou ja, en dat is soms wat lastig om te accepteren dat er sommige banen gewoon net heel vol in zitten. Door de patroon in de wien. Dan is het gewoon die lange klap, ouwmaatje en in het treintje bluwen.
En dan hopen, kijk, zaten we zo bij die bovenboerse passaren maar de vrouwen Jantje en die Grietje Obers, dat is op die manier een plakje pakken kerst. En zo skip voor skip wat naar voren skarrelst. Geduld. Ja, en hoe is het de illusie te hebben dat je helemaal een magistrale klap in één keer trein voorbij kiest. En toch is het jammer. Het is, je hebt toch wel zeker die voorsten. Nou ja, wij hebben dat zelf bij de zandloperbaan in de SK's. Ik word regelmatig meemaken. Als dan uit de stad wij bij de eerste trein boven komt en alles doet zijn dingen en het rint staat het rint, dan heb je eigenlijk een kwartier al kun je de vlag al haast uit het loekje pakken. Iets wat overdreven, maar dan zit er van het zien net zo vol in, want de rest geen extra klappen, maar je gaat vertragen. Koprenners hebben ruimte, dus ze elkaar ook net vertragen bij de onderboeien. De rest zit alle naast elkaar, onder elkaar bij de boeien. En in de rommerakken is het gewoon op elkaars rondsturen. Af en toe just nog wel eens in een luchtdueltje dat er hier nog voorbij gaat, maar... Ja. Terwijl, toch ik wel liek het. Het is aardig stiller worden. Dat het wind zit wat... een beetje inzakt. Hier is de maar... zult toch ik weer een beetje onder de boeien komen, denk ik. Dus die het probeert om een krappere lijn te varen ten opzichte van de Grote Pier. Op zich, maar het gat wat je achter je hebt, is het best nog wel eens te verklaren. Maar stel dat is de tussenkomst, en dat zou ik nog wel eens kennen. Maar dat wordt wel een hele krappe hoek. Maar stel dat ze hem op die manier een keer pakken gest, dan moet je de kans in het litten. Maar ze zullen haast in ieder geval les krijgen van de Grote Pier die hem een beetje deljouw te kunnen. Ja, en dat is nou ook wel interessant natuurlijk. Het hier uit het raamsje liep het echt een stuk stiller als aan het begin van de wedstrijd. Ja, dan wil je wel schakelen nou. Ik kan zo niet meer hè, volgens mij. Maar dat is... nee, maar ik ben even schakelen. En dat is leuk wie in het krek even in de voorbeschouwing natuurlijk. Wat doe je als het begint te waaien. Nou ja, daar pas je alles op aan. Maar ga je dan in een wedstrijd kijken naar waar we omschakelen. Een vakwissel zal zoudreven zal het net wezen. Ik denk dat de meeste mensen gewoon met een midwaarvak zielen. Nou ja, mijn midwaarvak zit wel wat overlap in. Dus ik kan mijn hudder weer om te futten. En mijn lichterwaar komt er ook nog wel mee fut. Maar ik zou me voorstellen kennen dat als er echt nog wat verder in zakken, dat is nog wel power inbrengen kerst. Waar is het Jester, maar die krijgt net in één klap die boeien, Nellet. Nee. Dat je misschien hoopt hij om de Grote Pier op een kont te zetten. Is die nou weer kwijt, hè? Dus het komt je iets verder uit zicht. Dit ben ik net echt draaien om over de staat te schreeuwen. Echt, dit is een... dit kost een hele hoop meters. En dan is daarnaast de Raderhoek er nog achteraan. Stel dat die nou wat aansluiten kennen, dan jou zie je toch best wel een hoop meters voor. Aan de andere kant ze hebben ik redelijk de rondte. En stel dat je het een keer... Stel dat het een keer lukt om er vol onder terug te komen met een kwartere slag, ja, dan zijn het mooi dieren. Maar dit is gewoon, die Grote Pier is hartstikke zicht. In ieder geval op de camera. Maar goed, je kent een keer weer. Nou, als het gat zo groot is, dan is het een keuze. De vrouw Jantje die dicht op een strieber, oncommercieel. Had ik wat meer druk in die stuurbaardslag. Ze zullen het fut nog net verdeel kennen, maar... Hij had in ieder geval afstand van de Grietje Obers, dat ligt het. Raderhoek dus op Sjouwer. Die heeft er mooi onder controle. Komt de strijdberoepbak wordt op 4. Die toch wel een stabiliseren shield, hè. Ik begon met een 6, juist er een 4 en lijkt nou weer 4. Dus, nou ja, en de binnenkampioenschap weer 6 keer een 4, of 7 keer een 4. Ja. Zo samen in de buurt van het podium komen kennen. Als je krijgt zo zielig dat wij houden het wel weer niet in, hè. De jojo's. Het duo jojo. Maar nou ja, dat is het. Het is het grootste cliché is waar. Degene met de minste fouten wint. Zolang dat je elke keer een plakje of jou 4 of 6 zielen kennen. En de pakt asem misschien nog eens een keer een duiwwinnetje en een keer een tweede plakje.
Nou, dan vaak gewoon een heel solide kampioenschap dan. En dan is maar krekken wat de rest doet. Maar... Mooi shirt trouwens. Het valt echt op. Ja. Wist je toevallig wie deze kleurcode bepaald heeft bij de Streetbus Club? Is zo'n beetje inside information? Ja, ik weet wel wat, maar ik... Hoe was degene bescherming, merk ik? Nou, vooral mezelf. Oké. Nou, ik zal die steunen, hè. Ik zal die steunen. Ik zie hier al de oude dagen al menig door AI-bewerkte afbeelding voorbij komen. Ja, start er maar in, jongens. Nee, grap. Die hebben we net. Ja. Nee. Hier de Grietje Obers. Arjen de Jong. Maar een 4 en het zien in de voorgaande wedstrijden nou toch op zo'n plakje nog. Dus die bloeit er mooi in het middenmoot. Dan zullen we hier de jonge Jasper. Die is dan toch aardig naar voren met Karel. Die had een mooie stap maken, want die had in de tweede bovenboeironding lezen in je laatste. Dan hebben we hier een ronding later heb ik hem net opgeschreven. Dan is vriend Koopmans ik net ongelukkig weg. Vriend Koopmans dat het ik word. Slagerij Koopmans. En ondanks dat het de Code Giel is, zitten wij hier in een heerlijk... Een beetje flauw dit. In een heerlijk klimaatgecontroleerd commentaarhok. Ja. Die wordt hier een beetje vrij warm. Het eerste nog maar iets oerhaan toevallig. De wie ik in zijn onderbroek. De wie een niet nader te noemen bagger Sheikh riep die er aardig wat commentaar op hier. Ja. Dus toen hij hier samen met de organisatie, dat ken het meer. Nou, wij het van elkaar, ja. We zitten nou in de koers. We het van elkaar, ja. De vrouw Christina sluit ik mooi aan. Jonge Jan mooi aan. Hier bij de Makkemus. En dan de redbad, ondanks dat er verder weer naar achter in je lijn gegaan is, het nog steeds wel wat aansluiting. Dus dan is er zo mooi als wij zitten, er zit haast niks in, dan hebben we het al wel aardig wat verhoord, ik zie het. Ja, tot zover de geloofwaardigheid. We hebben er echt verstand van. Ja, dat is wel mooi. Ja. En het is ik weer de Grietje Obers die de fokkeloert eruit het in dit op papier Rommelwiense rak. Hè? Ja. Erin het, hè, denk ik. Ja. Ja, dus dan is het jou ik wel aan dat de winder ik ietsje ozer weer inkomt. Ja, en het heeft natuurlijk maar te krijgen dat de druk dan al echt minder is. Hè. Dan is het natuurlijk makkelijker om onder een minder gunstige hoeken die loerte erin en eruit te krijgen. Want dat je dat mooi een dikke fjouwer A4 hele rommewien dwammetten, dan schiet het niet op. Kan je hem nog wel eens verliezen, inclusief eventueel bemanningsleden. Hier hebben we vakbak bij de Emanuel. Die moet even opzitten, meidje. Waarom doen ze dan die vakbak? Dat is om de voorkant van het schip toch wat extra druk mee te gaan, zodat hij zichzelf eigenlijk een beetje del stuurt, het schip. Ik dacht het idee dat de Emanuel, zou er even naartoe kennen. Ik kan me net aan de indruk onttrekken dat ze toch misschien wel wat een beetje te min druk hebben. Nou er een beetje inzakken. Ja, want even voor de helderheid, hè, die reven, als je die er op een bepaalde manier inlezen, dan kan je die onder de wedstrijd. Ja, bij de IFK's is het helemaal makkelijk, hè. Die had hem, ze hebben hem een paar blokjes vast en wij moeten hem eruit snijden. Ja. Maar zij kan hem vrij makkelijk weer, in ieder geval eruit halen. Maar ik vind toch zeker dat je nou een beetje achteraan lezen, dan zou je toch op een gegeven moment zeggen, jongen, probeer het eens. Nou ja, en ik had je voorhand lezen. Ik bedoel, de omstandigheden binnen nou echt wel dusdanig dat je voor vol zielen kennen. Ja. En dat we naar de loft en sjurren, dan lijkt het net alsof er iets oor zijn komt. Nee, er komt geen code in de lucht. Nog. We hier het gong van de Monsagoed. Mart zou de haast te beginnen. Ja. En we zijn nee, dat doen we van dit hier niet meer. Daar hebben we het niet meer. Ik had juist beloofd, ik stap er nou ook mee, maar dan is het weer. Hij is wel weer €20 voor het 24. Krijg door die €4. Zullen we zorgen dat de sterke Jerke hier weer om de onderboer giet. Terwijl we ze krijgen natuurlijk zeggen dat de Emanuel
en de vrije Frisena om de bovenboei nog moesten. Dus je moet nog weer die zietboei en dan nog naar de benedenboei. Dus dit lijkt toch wel een aardig eind uit elkaar. En dan vind ik toch het gat tussen Jester Maar en Grutte Pier ik wat lietser worden werd. Dus dan is maar krek even probeert Jester Maar haast mij een beetje meer richten. Toch nog een keer om er weer onder te komen. Terwijl we hier de dubbele boeironding zorgen van de jonge Jasper en de Go. Die kunnen toch ik omheen, hè, beide. Ja. Dus je staat de moeilijkheidsgraad van boeirondingen wel waarom komen, hè? De hoeken van hoe je aankomen. En het liep het heel makkelijk, hè? Ja. Zeker vanuit de positie waar wij zitten. Het is heel lekker makkelijk lullen. Het is geen kritiek, hè, wat ik heb. Nee. Maar het is wel een kunst als je die beheerst. Er zit gewoon echt een hele hoop in. Als je dat, ik geloof er heilig in, als je dat een wedstrijd foutloos doet, dan wordt het voor Noor een hele tour om... Ja, het kan hele beslissende momenten wijzen in de wedstrijd. Even bij die boeironding, krek wel even. Krek wel even met het kopje erboven. Krek wel even dat vrije wientje. En wat maakt het moeilijk, Sjoerd, zo'n boeironding? Nou, als je het natuurlijk, het is net alleen nog de skipper die de boei naar de boei sturen moet. De hele handelingen om boord moet totaal op elkaar afgestemd wijzen. Want als die jongens achterop te snel beginnen te loeken en het grutsheld te betieren onloeken, ja, dan shit dat skip omheen. En dat die skipper dan weer chin sturen moet, ja, dan is de beweging al lang niet meer ideaal. Dus het is echt een samenspel van Schoteman, het zwart met erop die het in, goed op jipte. En daarna zie je in invloeiende bewegingen hoe dat skip en eegaren voor waar de wien wij komt. Dus ik net de betiert alles onloeken, want dan loekt de gang eruit. Ja. Wat misschien wel mooi om even te vertellen, je doet natuurlijk met sturen een hele hoop, maar je doet de sturende werking van de zeil op zijn schuitje gewoon super bepalend en belangrijk. Mijn de wien is dat, nou ja, kom je daar meer maar bij, maar mij echt stil waar, zeker ik in mijn boeirondingen, het is gewoon heel bepalend dat als een harmonie samen strakker en losser giert. En soms misschien de fok ietsje losser om hem even wat meer richten te gaan. Daar zit gewoon een hele hoop in. En dat is, bloeit van mij toch altijd wel het leuke aan het schuiterseizoen. Het is echt het team die het verschil meidje kent daarin. Alles moet kloppen. Tje, nou heb ik bij de strieber. Achterop is het druk bezig. Voorop de fokhorn. Ik vind die shirts per raak mooier. Het is een heel rare vraag. Wij als commentatoren. Zijn shirt kan ik krijgen? Ja, Vree is altijd een... Ja, dat doe je net eigenlijk, hè? Nee, maar we hebben nou al die in. Zet vast die uit. De vrouwen Jantje. Ik heb weer om de onderboei. En die had hem toch aardig los wraakselen. Om het even mooi Fries te zeggen van de Go. En in dit geval jonge Jasper die bij de Go weer aansluiten is. Dus die creëert zichzelf wel wat rond om eventueel haast nog wel iets te doen, hè? Ja. Terwijl we genieten van de prachtige beelden. Ja, wat is Friesland nou mooi, hè, Sandais, joh. Ja. Moedertje natuur doet zijn ding. Nou ja, dat is gewoon... als het mooi trof heeft, dan is het wordt altijd een mooi gezicht met zulke massa's. Nog steeds de vlaggen erin bij de Go. Dat gaat dus net, in ieder geval net om de situatie met de ST die we bij de Gijp zeggen. Maar nee. Dat zal ergens toch in de startplek voor, hè. Nou is dus Arjen, ik wil... is ik wel pittig, zeg maar. Die, wat er vindt, daar komt ik wel een consequentie op. Dus het is krijgen wat er gebeurd is. En dan heeft de jonge Jasper inderdaad toch vanuit de achterlijn een hele groep te pakken houden. Dat zou je het hun eigenlijk wel eens hebben kunnen als ze een keer knap in de start komen. Maar je zou makkelijk dan wel naar voren scharen, dan moet je toch geen kaas. Dus een keer een goede startpositie mooi voor hem bloeien kennen, denk ik.
bloeit voor mij een van de mooiste skippen die er rondzielt, de jonge Jasper. Zeker. Ja, prachtig mooi piepste. Het skipje zielt mooi, gedraagt mooi. Hou je regen in, dat is echt wel een lieve lust. Ja, en het eet ik altijd heel makkelijk hoe het skip stuurt. Reageert op vlaren. Absoluut. Wat jij hebt nou voor geschreeuw? Er binnen de aanmoedigingen bij een onderboei om de scoort aan te krijgen. Dat is prachtig altijd. Meestal ik eventjes die elkaar even ondersteunen. Even fanatiek aanmoedigen dat het spul op hier weer even aanmunt. Die ene zijde hou hem al even stil. Ik doe het best als niemand wat zei in de oren. Die schreeuwen mooi bij elkaar. Je hebt baat bij wat ondersteuning. Bij wat pittering. Dus dat is ook mooi. Ieder zijn eigen dingetje en ieder doet er zijn eigen ding in. En dan mak hem inmiddels op het 12e plak, denk ik. Ligt het op, ja. En dan zul je die achterlijn toch de Vrije Frisena, die een prachtige stad hier. Die houdt het dan op tempo en hecht het dan net helemaal toch net helemaal bij. Oh, in de Savat zat al wel een beetje terug in de zakken. Zielting dan wel mijn vrije oudere tugage. De rest is al best wel knap up-to-date. Dat is ook wel mooi, vind ik, de laatste jaren wat er al ken en wat de materiaal. Maar eigenlijk varen al die schepen al in topconditie mee. Dat is het oude scootje van de Venema's in Snits. Yes. Nou, de jonge Jan die achter het oren de eerste scootje omgaat. De strijd in de strijd, ja. Die toch weer kiezen voor een klap door de min. Ja, dan is die voorrijn, terwijl we hier de laatste om de onderboei gaan sjoggen, dan is die voorrijn toch ik haast weer onderwijs, liep het mij naar de bovenboei. Ja. Dan lijkt het toch wel echt wel op een lang lint, hè. Dat is eigenlijk wat we van tevoren, al zijn, maar net hoopten. Maar door die baan, het lint wordt steeds langer en de verschillen worden steeds groter. En dat is, het is ook wat het is. We moeten er 3 keer zeuren. De sterke Jerko weer. Pure controle. Dit just zit de grote pier er toch net 4 achter. Nee, liep het... Het is hoe leuk wij dat we daar nog even wat... Ja, dat is toch ook wel weer grappig om te zien op die track-and-trace beelden. De snelheden die daar in aanjongen worden. Dat is gewoon heel grappig om dat erbij te volgen. Dus je ziet dat wat de verschillen. Nou, onder andere in beeld bij de grote pier die zij zijn hele knoopvaart. En de sterke Jerke die de hele tijd rond de 4 jongen, 4, 8, 4 zaan. Nou ja, dat... En als dit zo just is de hichte zeker net minder. Nee, dus dan is het... had die gewoon de snelheid of even het momentum krijgt wat meer het. En nou is het natuurlijk leuk, want nou gaan we natuurlijk voor de wien. Nou ja, stel dat ze samen eens redelijk aansluiten kennen. En dan komt daar eens een gijpje in of dit of dat. Ja, dat is... dat liep het mij tijdtechnisch. Ik bijna het moment om de trucendoors dan nog even niet op te gooien. Ja. Want de volgende route is dus weer een truienhoek. Nou, daar zit net vol in. Dus had je als grote piers zijn eventueel nog wat rollen, dan... Terwijl we hier mooi even schenken en een sterke Jerke. Die had de vak mijn reeftouwtjes erin. Wat betekent dat de hudde wienvak erop stiert. Terwijl volgens mij bij het inzelen de grote pier juist van de hudde wienvak waar naar de midwaarvak gong is. Dat ken ik een verschiltje wijs. Hè? Als die wind er een beetje uitzakken, dat het krek even de keuzes. Want dat is altijd lastig. Werken je met fut en wat binnen verwachtingen. En welke keuze maakt je daarop? Maar dat is alweer onderdeel van het spul. Ja. De pier zet je hier alvast de loer erin. Mooi gezicht.
Die heeft mooi aan boord al gecommuniceerd dat ze gijpen gaan. Dus die zet in de leiter van Tuur de loert alvast aan de andere kant. Dan het grutzeilhoer. En dan kan Futtivak de wien pakken en het grutzeil ik. En het zou toch leuk zijn als we nog even een duel aan de wien kennen. Ja, nou ja, het is Jestema die een beetje in niemandsland vaart ertussenin. Maar daarachter tussen de Raderhoek en de Strietber is de rondte echt minimaal. Ja, en zou de Raderhoek dan nou ook les krijgen als je reef? Ja, dat ben, omdat het toch echt wel wat minder is. Ik ben toch wel dingetjes. Jestema nou wel in één keer mooi om die boei. Sterkerk gijpt weg. En ik de Grutte Pier. Haast synchroon. Ja. En dan hebben we het toch wel leuk, want ik heb net het idee dat Sterkerk daar een hele hoop wien heeft. Ze komen eigenlijk heel hard omheen, dik het. Dus dat is heel... en dat Tjurwek, dat die druk op rugs gewoon volle grutter is. Nou ja, en dan wordt het nou helemaal grappig, want dan gaat Jestema ook aansluiten. Want die ligt hem heel mooi in die druk zakje. Ja, perfect. Dus dat. Ja, dan... we hebben hoop op een duel met Twa, krijgen we misschien wel een duel met Rijen straks. Just mooi rugs in beeld, hè. De wienbaantjes op het wetter. Ten opzichte van de linkerkant werd natuurlijk de schaduw en de zonwerking wel een beetje vertekend. Maar het is echt wel... echt wel wat het verschil is. Als de Strietber nou ik, dan is het natuurlijk even een scherrig wat de Raderhoek doet. En dan zou ik als Strietber zijn er toch een beetje proberen om de bovenkant in ieder geval vrij te houden. Mocht de Raderhoek gijpen, wel of iets, of noodloert erin. Dat is eventueel nog iets aan de hele kant komen kerst. Of gewoon mooi in de wien met zakje litten, daar staat een vrije keuze is om eventueel toch die linkerboei te pakken. Het is de Sterkerk die nog verder omheen giet. Ja. En dan vind ik de lijn toch wat apart als ik heel eerlijk ben. Want het is wel heel extreem. Ik let hem nou langzaam bij vallen. Ja, maar de... Je won heel eind bij de boeiwijs, Sjoerd. Nou ja, en zeker omdat dit de Grutte Pier de kans houdt om in een eventuele volgende vlaag boord aan boord te komen aan de binnenkant. Of nog maar iets meer druk van links en een gijp in te lezen. Ja, exact. En dan kom je gewoon even bij de boeien als Sterkerk zijnde. Dat is wel... Zeer wat onrustig uit. En wat rigoureus, ja. Dat is misschien hetzelfde wel. Maar dat, ja... Jou je toch je godsje redelijk gauw wat fut. Bij de ST met hun grote lappen ik plat voor de wien erop uit komt. Nou, dan is het nou haast natuurlijk echt wel heel erg leuk om bij die onderboei te zien hoe dat u komt. Want dan liep het godsje, sterke jerke, grote pier echt wel een hele liedje voor te wijzen. Er zit Jestema nog wel wat op een vinkentouw, maar er zit echt nog wel een godsje tussen. Dit is ook nogal veranderd, de Go en de jonge Jasper. Het is juist hoe weinig gangen in zitten. Hè? Dus ja, het is echt een heel stuk stiller worden. Als ik ga naar de ST-shirt trouwens, ken ik die nog een wedstrijd heugen op... bij Hielpen wie dat loopt, toen leidde Grutte Pier, toen nog maar Lucas Bouma een mooi aan voor op de Strietber van Sibo Siesling. En die hier toen hetzelfde euvel als wat de vrouw Jantje nou hier. Dat het blok losklapte van de vork. En ze hebben dat zo gauw repareerd en ze hebben de wedstrijd dus nog woen. Ja. Maar het is toch wonderlijk, dat is just, je denkt dan, nou ja, dat is kleren, kansloos. Wordt hem niet meer. Nee, dat is toch wonderlijk. Maar jou dik aan dat zij en mijn vertrouwen zielen en dat ze gewoon de gang hebben. Hè? Want hij, nou ja, dus ze relatief snel weer in ieder geval aansluiten en toch wat er terug in komen. Ja, terwijl dit toch een lastig stukje nog is voor de man. Want dan krijgen ze hem weer even wat rommer. En nu krijgen ze hem nog even op een kop het laatste stukje. Maar zeker nog gang, de jonge Jan. Dus die komt er wel om. Denk ik. Nou, helaas. Hier ik het zijn komen, vakbak.
in stelling tot de SKS waar wij met de Geek de boerderijtje mij is hier net de bedoeling. Daarom zit de kraanlijn omheen. Dat ze echt de Geek als het ware oer die tonnen hinnen tillen. Als je nog wel los kennen trouwens. Maar ja, mooi. Ja, ze hebben live verbinding. Hier de vlag nog bij de vrouw Christina. Die zullen we toch het hele extreme sturen. Hè? Wij zijn boerenronding, dus ik net altijd is net altijd handig. Hè? Is beter het skipje. Het giet er net hudder van. Nee. Ik vind natuurlijk wel de logische gedachte. Je wordt zo snel mogelijk met het skip naar de onderkant werd daar. Maar zeker met Sam Wientje wat er dan nog stiert, dan is het wel heel handig om gewoon het skip een beetje de gang en de willen te lutten. Ja. In alle Heekse hoeken die stuurt. Terwijl Jimte er nou wel heel rap terug in zakkert. Ja, ziet toch net 4 achter die jonge Jan in dat klapje, maar toch even wat misgong. Toch even ziet zijn broers maar hier nog Fietje. Krijgen we haast de heren en dames in grauw nog met Emanuel. En de Vrije Friesena die daarvoor leidt. Of de Emanuel moet nog uit de Noorderhoeken komen. Ik denk dat hij erachter leidt. Terwijl hier de Grote Pier alweer om de onderboei is. De sterke Jerke moet dat en ik wijzen. En Jester maar daarachteraan. Wat is dan het verschil? Nou, Sjoerd. Net volle. Dat is net volle. Scheepslengte zit er tussen ongeveer. En nou ben ik benijd dat de Grote Pier het lijntje op hichte houden kan. Of dat de sterke Jerke echt denken, jongens, alles hartstikke leuk. Maar hoe heger dat ik gaan, terwijl de Grote Pier draait, kijk ik op horen mijn vriend het verhaal. Maar hoe heger dat je in de treintje gaat, je hebt natuurlijk de controle als eerste daarin. En dan je een beetje die vrije wien en een beetje prikken kennen zonder dat het jezelf al te volle gang kost. Ja, dan kan je het Noor echt wel vernielen. Ja, aan de orenkant, hè, hier de sterke Jerke. Ik bewust ervoor kiezen kan om de Grote Pier achter hem te laten overleven. Want dan weet je zeker dat er net verder draait. Nou is het natuurlijk interessant. Ben je helemaal overtuigd van je keuze als sterke Jerke zijnde om die hoek in te gaan? Maar Kiem loopt al in mij draait. Of het met echt dusdanig helder wijzen voor die man. De Grote Pier zal net uit wilde die kant uit gaan misschien, omdat ze even in die vrije wien wijzen willen. Nou is het wel zo dat we eigenlijk de hele tijd al zeggen dat aan die linkerkant meer druk stiet. Ja. De rechterkant is qua hoek misschien wel wat verdeliger. Maar ja, ze passen hier nog een mooie stabiele wien. Oeral eigenlijk. Hè. De drukverschillen net heel groot. Ja, de drukverschillen nou wel iets groter wijzen. Ja. Dan kun je soms beter even een gebied invaren waar de slag misschien wat minder gunstig is. Maar dat is meer snelheid varen kist. Dat is soms wel een tegenstrijdig een beetje met scootzielen. Dan is de gang levert die haast meer op dan de goede richting. Maar dat is altijd wel een beetje onmestige keuze daarin. Ik heb wel het idee dat sterke Jerke nou ik wil gewoon echt wel lekker op druk vaart. Schip een beetje scheef. Golf springen wat voor de boeg wij. Nou ja, dit wordt toch interessant. Als je beide vegen zijn hoek in. Dan is daar zo'n krek. Dan is het bidden. Wie het beste idee gewoon net. En is het dan, zitten we dan al in het laatste raak naar de finish? Dat is hoe kwartier het haast. Nou, als dat zo is, Jens, dan kun je het echt wel ophouden. Want dan, ja. Als meester voorspeller moest dan maar verder te leven. Zullen we het eerlijk zeggen? Daar krijg ik invloed erin. Ik denk, ik maak even een bruggetje. Maar de finish leidt erin. Ja. Dus het is alles of niks. Wat in dit geval de Grote Pier doet. Maar eigenlijk een sterke Jerke. Ik wil een beetje doet dan. Want het is, we gaan beide een hoek in. En dan ben ik benieuwd hoe je de camerameester dit in beeld brengen.
Want die drone die flint heel even. Maar ik geloof nooit het hele plaatje erop krijgen. En dan is het misschien wel even leuk om te zien dat wat dan naast die snelheidsverschillen weer een beetje binnen onderling. En dan is het... oh, hier heb ik al. Die grote pier is weer omdraaid, dus ze maken hem net maximaal. Nee. Die hoekie. Sterke jerken, zo'n knopen varen en de grote pier op dit moment 6,6. Dat scheelt natuurlijk net alles. Het is een beetje heren lijkt het. Ja. De sterke jerken zijn elektrodewinger in. Nou is het natuurlijk wel interessant, want stel dat de grote pier hier in de klimmende klap zit. En de sterke jerken moet weer om, dan krijg je toch... Het is wat lastig oordeel natuurlijk van nou deze track and trace, maar... Ja, we moeten wel wat van meidje. Ja, we moeten het spannend. Is toch spannend? Ja. Is dat net spannend? Ik haal het haast erbij. Ja. Hier de eerste Martens, die gaan natuurlijk mij die hoek in. En die zullen misschien nog een beetje verder gaan. Want ik geloof nooit sterke jerken het een route jeder volle vierde tot de wal wees. Dus hier leidt in die zin ik weer even een kans voor de eerste Mart. Als de sterke jerken net richting boei gaat, dan is het natuurlijk voor hun een kans hier om nog een beetje verder te gaan. Dus zo heeft iedereen zijn overwegingen. Zullen de draaien hoor, ik zetten erachter. Nou, ik vrees dat zij correct wat 4 erachter lezen om... Maar ja, goed, als we nou zo correct bij die boeironding en de grote pier erbij in, dan zou die denkbeeldig een beetje tussenin lezen. Ja. Had die grote pier een te grote gok neemt. En die verschiet erin, ja, dan verschiet je toch nog even een plakje. Dat zou ik nog samen kennen. Ja, dat de eerste maanders ertussen komen. Dat ze samen kennen. Als ze sillazen in beeld komen... Moet haast wel ergens bij jou als een rug in beeld. Terwijl je eerst de marm ik oppakt, hè, daar. Ja, die heeft toch even meer druk als de sterke jerken. Kunnen ze dat volhouden? Nou, en dat die man in een klimmende klap zitten en wat meer druk krijgen vanuit de rechterkant weer, dan wordt het voor de grote pier toch wel een hele tour, denk ik, ja, om erbij te komen. En dan hoop ik voor hun dat het alleen de eerste markt kost. Dat het alleen de eerste markt kost, ja. Dus ze komen daar. Nou, de sterke jerken die kunnen ze sowieso verjitten. Ja, ben je eerste markt kwijt. Dat denk ik wel, ja. Ik krijg hem hier nog een keer beter. Die hebben er al een knik op. Ik denk dat die eerste man dus in dat wel de plak zullen. Nou ja, laten we eerlijk wezen, dat kan de man ik wil even gebruiken. Ja, zeker. Ja, dus dit maakt het voor het klassementsverhaal natuurlijk wel weer hartstikke interessant. Dan jek je toch wel weer een aantal aan. En de grote pier doet, zo simpel is het wel weer. Je kan van 3 of van 12 niet ingaan. En zo zat ik overwogen om het risico te pakken dat ze van 12 naar 3 gaan. Terwijl ze me nou... draaien ze hem eronder? Ik indraaien. Nee, ze winnen erachter. Ja. Het risico is enorm. Nou ja, dan verliezen ze daar in een plakje mee. Dus het risico beperkt. En dan hebben wij de top 3 in beeld. Ja. Op wij naar de finish. Dan kunnen ze samen wel opschreeuwen. Dat is alleen nog de vraag even, moeten we nog een klapje meidje of net? En dat is misschien nog interessant, omdat die Aston Martin eigenlijk de hele tijd wel wat heger heeft dan sterke jerken. Het verschil is wel te groot, ze zullen daar geen les van hebben, lijkt het me. Maar dat heb ik wel eens meemaken, dat je als bovenliggend schip op een gegeven moment in de shift komt, dat je toch aan een heger kent als degene onder je. Zus maar hoe het kent soms. Maar ja, het is skraal, denk ik, bij die finish daar. Nou, zo eerst maar ik werd een beetje zakje, dus dat zult voor de sterke jerken hier geen probleem hebben. Nee, ze zullen wel met voet komen. En desnoods draaien ze dan een keer. Dan toch het team van de sterke jerken, goede zaken. Die hebben natuurlijk een fjouwer shield, een treien shield. En er komt daar nou een IM bij. Dat is net raar. Dat is niet slecht. Ze gaan hem helje, als zult mijn opzettelijke wijze. Ja, dit komt helemaal goed. Die gaan hem helje. En nou is het toch zaak, in ieder geval voor de Aston Martin, is wel om hem wat te heljen. Want daar leidt de grote pier natuurlijk boven op het bakboord.
Ja, Boeiken nog maar net rijdt, want dat zullen we snel wijzen. Harry! Van Herte Lokwenske. Namens is beide soort, hè? Ja, zeker. Ja. Geconsolideerd, goed zield. Weinig op aan te merken. Jester maar die giet met een mooi vlaagje, die finish ik heel in. Ja. En dan die kan daar ik gewoon dik tevreden mee wezen. hebben we toch nog een beetje spanning gekregen. Ja. En toch, uiteindelijk verloor het er dan net zo heel vol. Ja, ik de Pier giet dan nog het laatste rakje van 12 naar Treien. Eerste maar blij. Goed voor het moraal, helemaal goed. Fluitje van de technische commissie. Die zullen even melden moeten. Dan de Grutte Pier op Treien. Die hebben nou inderdaad een 12, een Jochem en een Treien. Ja, ik vind het altijd zo mooi. Ik ben alle keer blij mee. Ja. Maar nou hier mijn vriend Bart van de Mol constateert dat dat is wel een... de daling in het volume van het juichen het zich nou wel inzet. Oké. Nou ja, dan gaan we daar net op wachten, op die daling van het volume. Want dan kunnen we beter als eens even zien hoe het verder gaat. Want dat de daling van het volume dusdanig daalt, dan is het misschien toch wel heel even leuk om naar Uus Maaike te schakelen aan boord bij Pieter Jelle Stielker, Sterke Jerken. Pieter Jelle Stielker, skipper van de Sterke Jerken, Lokwenske. Ja, dankjewel. Oh, ik is het eindelijk adem je. Ja, zeker. Wat een spannende wedstrijd. Toen we er wat uitgang, toen kwam ze hut dichterbij. Dat we spannend genomen, maar het weer op het nippertje, maar we hebben het gelukkig. Ja, want voor ons zielen, het liep het zo makkelijk, maar ze ziet niet meer op de hiel, hè? Ja, we kregen ze net voort. Ze bleven ohne spraken, ze kwamen dichterbij, een beetje verder voort, maar dat voelt net een god. Wie de start meteen goed als ze vooruit kwam dus? Nou, de start, we wisten eigenlijk net zo goed dat we vals winnen. Maar dus we een beetje, het eerste stuk een beetje rommelig zield, denk ik. Maar wel uit de midden waren we gang en toen lost het veld zich wat op. En toen konden we op een gegeven moment mij klappen met Jester Mar en Strieber volgens mij. En dan konden we hier rond draaien. En dan konden we mooi de bobbeton onder, dus toen ben we er mooi wat uitskarrelen. We zijn tot de spanning tot de laatste, het skot, want de finish leidt er eindelijk in. Ja, we houden het hier constant bezig met die scootjes die achter die lezen of vooral maar die zelf? Ja, nou ja, dat is maar een beetje de gulden midden waar je vinden, hè? Want je moet zelf de kop erbij houden. En mijn team en Shanna is zo snel mogelijk ziel, hè? En ik stuur en dan vang ik maar achterom, Shanna. Wat is van morgen ik wekker en dacht is dit wordt hem, Joet, zielen we verdorie even een eerste plakje? Nee, nou ja, we worden wel wekker met het idee, we gaan er even voor. Lekkere wien, we gaan net te wachten en we kunnen voor in beuken. En de wien leidt dus wel een beetje die harde wien, vinden wij prachtig. Dus we hebben er heel veel zin in en dat krijgen we elke dag, ik ga er vol gas voor. Dick Verzinnen, gefeliciteerd. Dankjewel. Ja, mooie, prachtig mooie beelden aan boord van Sterke Jerken. Blijdschap en opluchting samengevat. Nou, dat kan ik hartstikke blij mee wezen. Terwijl wij ondertussen toch zorgen dat het rak uiteindelijk toch net heel makkelijk bezield weer. Bij de Raderhoek dus op Fjouwer, de Streetber op 4, vrouwen Jantje op 6, man met ik. Daar heb ik het geluid net van jet, maar ik denk dat hij toch heel blij binnen naar wat ze al heeft. Hè? Ja. Grietje Obersan, jongen Jasper 8. Dus daar weinig wisselingen meer in het laatste stuk. En dan hebben we het dan allemachtig gehad, hè. Dat is het echt wel... Ja, we krijgen nou de best of de rest. Ja. De volgende. En dat is de jonge Jan, die komt hier denk ik rugzoon. En de vrouw Christina, die zielt daar op bakboord. Dan lijkt het toch dat de skippen die links in beeld uit de markt komen toch wat wispelturig winstje gaan. Hè. In het begin liep het heel best. Daarna hebben we gekregen dat de Streetber hem haast net iets hellen, of net hellen. Die had nog even een keer draaien moeten. Nou, zie we dat ze wat redelijk goed bezield wil weer aankomen. Dus die winvariatie daar uit de wal is dan wel wat onberekenbaar, beetje. Maar ik denk dat ze eind van de rit daar wel de goede haal uithellen. Hè. Maar het is maar even hoe je bij die finish uitkomt. Zullen we hier rechts in beeld natuurlijk de jonge Jan nog aankomen. Die zal er
denk ik tussen het ook in. Wist je wel dat Harmen en Sietse Brouwer dat een heel mooi scootje vinden? Ja, dat is het mooist. Als ze er naar vegen is, dan best een kwartier verder, want dan komt een verhaal bij. Maar het is wel leuk, hè? Ze kunnen altijd wel redelijk verhaaltjes vertellen. Of zullen ze hier nou nog verder vrouw Christina langs zien? Ik denk het wel. Ik denk dat ze dat wel redden. Dat is dan... En hij zei dat ik gewoon heel knap oplost. En dan gaan ze weer naar een... terwijl ze me nou nog even op een neus krijgen daar. Nou, en vierde plakje Juster. Ja. Is dat voor debutanten net raar. Ze zet nou de draai in. We hebben hier een raas bij Luc Elzinga. Ja, dat wordt. Maar... En de umpire leidt erbij. En ken dit. Had Luc ik maar één keer opsturen met, dan ben je aan de beurt, hè? En dat gaat gebeuren. Ja. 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 Met de sisser af? Nou. Nee, die jonge Jan krijgt een straf. Ja. Ja. Oei. En dan is de vraag, hoe volk iets dat kost je? Dit is een duur, hè? Sowieso 2 al. Dit is een duur, hè? En dat is juist toch dat het... Omdat die wien wat variabel is, juist over de Paul Jerik... komt Jerik aanschaaien nog, maar... Het is dan toch de link, hè, om zijn keuze te maken. Ja, sure. Ja, met die komt daar... Kost jou. Ja, die werd daar een... die gaat naar een veertje in de plak. Oeh. Ah, dat is wel pijnlijk, hè? Dit zijn risico's die het net waard binnen. Nee. Het is... Het is gewoon apart. Het is gewoon zo lastig om het in te schatten, maar zeker met zo'n windje. Maar dan moet je... Ja, monsieur. Misschien dat het ik nog wel... Het wordt nou het regen, want de man met een rondje meisje natuurlijk. En die hebben ze net volledig al maken. Ja, dat hebben ze nou die in. Nou die in, ja. En dan moet je nou op gang komen. Ja. Het is... Dit is een zure appel, is dit. Nou, dan mag je mij nou haast wel draaien. Ja. Of ze ben duizelig van draaien, kijk. Ik weet wat er aan de hand is, maar... Dit lijkt mij net helemaal de bedoeling. Volgens mij moeten ze nog even finishen, maar... Hè? Nou, hier heb ik de logica net bij. Het sweet me zeer, maar je bent finishen, je hebt een fout begonnen, je krijgt er nog een protest van. Dan zou ik ze draaien een rondje en finish opnieuw. Maar ze draaien een rondje en zullen futje wordt. Uit beeld. Ja. En dat is dan wel... Ik heb de regels iets helder dan mij, denk, maar dit heb ik net zo vaak gewoon. Nee, maar ik begin dan in dit soort situaties dan altijd toch een beetje om jezelf te twijfelen. Ja. Van, ja, ik denk net dat het hoeft. Maar het is wel heel apart. Wat voor mij vallen ze nou weer... Rugs in beeld een giekje, maar is die van hun? Ja, het is in ieder geval heel nuwer. Ja, om even uit te lezen waarom wij zo verbaasd binnen. Had je een fout begaan en je krijgt na de finish een straf, dan moet je die straf nemen en daarna opnieuw finishen. Want oors ben je net finished. Omdat simpelweg de fout in de wedstrijd nog. Ja, en oors, als je een straf neemt na de finish, ja, dan is het geen straf. Nee. Oors dat je even 4 keer in die scoort loeken moeten. Daarom valt mij de bek een beetje hier. Maar Claire, dat zal... Misschien is er een hele logische verklaring voor die wij net weten. Nee. Dat is wel misschien een mooie teaser van morgen. Dan gaan wij even achteraan. Dit gaan we uitzieken. En we hebben Kees van der Spek al vragen wat hij het helemaal uitvinden wil. Hier de vrije Frisena als hier in de laatst. En dan komt... de nummer 3 van Juster. Emmanuel, nummer 3 van Juster. Op dit moment zonder reef. Dus... dan hebben wij... Ik zie trouwens de nummer 3 van Juster, dat is net wie, het is de nummer 6 van Juster. Maar de sterke Jerke wie natuurlijk 3 Juster. Dat is die van jou. Dat is die van jou. Nou ja,
dan hebben wij de lijst vol. Dan hebben wij een toch wel een leuke wedstrijd met een hoop wisselingen. Maar ben we er wel uit en is dit te staan. We gaan even op het onderzoek uit wat de jonge Jan betacht heeft en dat mocht. En dan zitten daarover later meer. Tot morgen. Tot morgen. IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. In de haven van Harlingen, waar zwaar werk de routine is. Al 20 jaar staat KTF klaar voor hijswerk en transport dat niet vanzelf gaat. Van bruggen tot windmolens. Van scheepskasco's tot superjachten. Kranen tot 500 ton. Speciaal transport door heel Europa. KTF Harlingen, waar kracht en vakmanschap samenkomen. Maatje die kleer voor het grootste zielevenement van het jaar. Van 1 tot en met 8 augustus brengen wij het Scootse ziel dichtbij. 64 scootjes, 4 klassen, in 6 verschillende plakken, 28 wedstrijden. Maatje het mooi, vanuit de kant, het wetter of west ik best. Feel de street, de passie en de emotie. Dit is de IFKS. Geef voor alle info naar ifks.frl en onze social media. FOV. Jouw leverancier in kwaliteitsverf, coatings, non-paint en elektrisch gereedschap. We helpen bij de keuze van het juiste verfsysteem en we maken scherpe calculaties. Met meer dan 10.000 producten op voorraad kunnen we altijd snel leveren. FOV, professionele verfoplossingen. Voor elk project. Slaapschepen groeit. En daarom zijn we op zoek naar nieuwe collega's die met ons mee willen bouwen aan bijzondere projecten op en rond het water. Binnen onze organisatie hebben we verschillende vacatures. Van techniek en projectmanagement tot financiën en planning. Ben jij op zoek naar een nieuwe uitdaging waarin je jezelf kan ontwikkelen? Solliciteer en groei met ons mee. Grutsk. Wij zijn trots op ieder project. En het gaat ons niet alleen maar om het eindresultaat, maar ook de weg ernaartoe. Immers, om een droom tot leven te laten komen, moet je het zelf aanpakken. Op je eigen manier. Bij Kooi wachten we niet af. We willen de kartrekker zijn, ook in duurzaamheid. Want beveiligen is meer dan opletten. Het is verantwoordelijkheid nemen voor mensen, voor morgen. Het Kooistadion deed het voor. En voor iedereen die volgt, is de lat hoger gelegd. Kooi. Rest assured for a secure and sustainable future. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.
De sterke Jerke wint Juwet de Grutte A-klasse bij Heeg. Mooi. Skipper Pieter Jelle-Stulker en zijn bemanning. Ja, een prachtige wedstrijd om te zien. Zenuwslopend voor de skipper en de bemanning. Want ja, van Roorstielen is leuk, maar je moet het wel volhouden. Degenen die het alle jaar pensioen hebben, ben Jens Jongsma en Sjoerd Hofland. Ja, je weet er alles van. Dat is echt even de adem inhouden en uitzielen. Ja, zeker. Geen fouten maatje, want ze hijgen die in de nekken. Dus er moest alles goed van bloeien. Ja, en die oren achter haar, die het ik goed. Want die kwam vol dichtbij, of kwam net via de achteren. Nee, zeker. De Jeste Madders die had dat heel knap diend. En de Grutte Pier die er weer achter zit, die kwam hut dichterbij. Wat dient zij goed? Nou, het is eigenlijk de vraag, wat doen ze verkeerd? Net z'n volle. Nee, daarom. Dus... Nee, hier en daar hebben bij een boeironding misschien zien dat ze wat meters lieten lezen. Maar het wie goed, eigenlijk begon dat al in dat eerste stuk, naar die eerste geiboei daar. Bij de rest, eigenlijk wat de volle meters het zielt en hun net goed positioneren, doen zij dat wel redelijk goed. Ja, dus hij is een wedstrijd jongen van goed niveau. Ja, zeker. Het wie leuk om te zien en we zien weinig nuivere dingen in. Ja, op het einde even. Maar, Ja, op het einde. Daar komen we straks op waarom, want we beginnen bij het begin. De start. Er wie een valse start tussen. Ja, de Makken biedt beteerd. En dat wie voor een heel zoer, want als je maar de buitenomregel starten, dan moet je dus om de buitenste boeien, startboeien heen en dan weer opnieuw starten. En ze zitten helemaal in de midden. Koen daar net goed bij komen, hij alles losgooit op een gegeven moment. Maar kon net omheen verdraaien, kon ik net naar beneden vallen. Dus dat duurde heel lang voordat ze überhaupt kon beginnen om het herstellen van hun fout. Ja, en dan moest het eerst nog schenken natuurlijk, want er werd een boert omhoog geholpen, maar die noemen erop. Ja, maar volgens mij is dat wel vrij gauw wel in de gaten. Okay. Maar ja. Ja, maar het wil helemaal dus waarom beginnen. En heeft ze die ontsluiting nog fine kind? Ja, zeker op een gegeven moment. Wij schrokken er eigenlijk al een beetje van op een gegeven moment van, daar ben ze alweer. Let daar ben ze wel weer 1 of 2 skip achteruit zakken. Maar ja, voor het feit hoe vier het ze achterlijn wie het, mooi ze net ontevreden wezen. Nee. Wat vonden ze van de baan die erin lag voor deze klas en dit waartype? Nou, on het begin van de race, maar die hele Huddewien kijk het wel begrepen. Omdat ze ellende in die gate voorkomen willen, maar skippen die binnen de wien varen of op het laatste moment gijpen moeten. Maar ja, als het als wedstrijdzielen als just, dan wist er net heel blij van eigenlijk. Nee, wat dan? Omdat een baan mooier, een op- en delbaan, denk ik. Ja, omdat je dan meer de keuze hebt in Westwangiest. En nu is het vaak gewoon achter elkaar aan. En voor de wien, hier en daar water wel eens even impact, toch slimme positionering, maar net echt toch echt tactische keuzes, zeg maar. Nee, op de rommere koersen wie het gewoon een beetje achter elkaar omvaren. Ja, en daar trok krijgt nog, omdat het maar een enkele onderboeier is, dat het automatisch in het cruiserak ik zou worden. Ja. Jens, als wij uit de start komen en als eerste om de boei komen, zit er volle verschil in? Je bent weer een beetje achter elkaar omzien, maar ziet ik best wel wat dueltjes zien, volgens mij. Ja, klopt. Ja, wat Sjoerd zei, met zulke baan is het eigenlijk de simpele dingen goed van. Dat betekent de start met klappen, de onderhelling van de boeien met goede wijze. Ja, en als je dan bij de eerste treien eruit komen, we zeggen de Grutte Pier uit de start echt helemaal bij de pin en echt een heel eind leger zielen dan de rest. Toen in het begin dacht je, hoe zullen ze daaruit komen? Die had toch maar het nadeel nog dat je op stuur bij de boot moet uitkomen. Terwijl je bak wordt om. Dat wel een risico. Maar die kon heel mooi dadelijk bij de top 3 aansluiten. En toen weer het kapgroepje weer eigenlijk al makken. Nou, toen zijn wij op een gegeven moment dat eerste rondwinstenstek, dan is de positionering heel belangrijk. Daar heeft sterke Jerke wel een gotje creëert. Ja, en daarna is alles gewoon best wel op een lange lint komen. En dat is, dat is aan de ene kant jammer, aan de andere kant. Je moet toch zien dat je ergens in je wedstrijd die kansjes die je krijgt, daar die pakken kennen. En dat zit hem in goede boeien onderhel je. Gewoon tactisch oerzicht houden en een stukje geduld, denk ik. Ja, heel veel geduld. Er zijn een aantal, zoals jonge Jasper, die is echt wel van die achterlijn voor in de middenmoot nog in die groep kwam. Nou, die binnen wordt toch in de schakel. Dus het kan wel. Het kan wel, ja. En goed zijn werd de meeste wienlight in de baan. Ja, nou ja, dat was best wel verschillend. Hè. Die kwam op een gegeven moment, de Grutte Pier uit de start wij helemaal van links. Terwijl het letter op rugsweg goed weer. Dus daar zit wel wat in. Maar mijn gate wordt het nog interessanter, tactisch. Ja. De vrouwenjantje, 2 dagen op Riegen, eerste plak. Waar wint zij Joert te vinden? Ze winnen in de start redelijk in de midden, maar de redbad boven hun. We dachten dat we het eventueel nog vals voor de redbad, want die moest omheen. Nou, daarna liegen ze toch wel redelijk oké voor te wijzen, totdat in één keer de vakbal kon te klappen in.
En ik denk dat er of iets knapt is of de aanhechting van de fok en de schoot losrek is of wat ik maar. In ieder geval de fok, die heeft wel 4 minuten voor de helft naar beneden geweest. En ja, dan denk je, jeetje, ja, dat is toch wel een hele sneuwe reden om op die manier achterin te komen. Maar die klimmen toch ik wel weer door het veld heen. Dus dit is juist voor dat die kansen er binnen en dat de jongens die goed aan de praat hebben, dat die er toch wel redelijk terugkomen. Ja. Dan naar de finish daar is wat gebeurd. Sjoerd op de gang is te krekkeloer, dus misschien kan je het omheidje. Want er wie een scootje die ging over de finish, maar is net finisher. Nee, er kwamen de jonge Janka moest Joerboord op de finishzone. Meende dat ze voor de vrouwen Jantje draaien kon. Vrouw Christina. Dat kon net. Of de vrouw Christina protesteert het of net, dat weet ik net. Maar ze hebben wel de straf gekregen van de umpire. Maar ja, toen wien ze al oer de finish in. Het Scott hier al west. Maar als je een straf krijgt van de umpire, echt nooit de finish. Ja, dan moest die straf nemen. En als na die straf moest dan alsnog opnieuw finishen. Want oors is net finished. Want oors zou een straf na de finish eigenlijk geen straf hebben. In de wedstrijd? Nee. Dan ben je er al uit. Dus dan zou dat niks voorstellen. Ja, dus of ze dat net in de gaten hebben of ze het net weten, geen idee. Maar dit is wel wat zuur. Want oors zien ze nog voor 12 west en nou hebben ze de maximale puntenaantal. Ja, heel snel. Nou, een goede les van jou, Sjoerd, voor de volgende dit ik een keer meemaken. Ja. Nog even een keer finishen. Nou, als het een finish of een strafrondje maken, is na die finish. Hartstikke goed. Ja, geef wel een beetje naar het klassement. Ja, voorzichtig wel. De Grutte Pier, vrouwen Jantje, Makkem, die winnen Joert wat minder, maar die doet het goed. En ik Pieter Jillis natuurlijk met een sterke jerker die ik net zo vol in het lezen. Nee, onze kampioen Jester Maar? Hij Joert, we hebben weer dat we zich net uitpoetsen moeten, want na 2 mindere dagen hier zit Joert weer prima onder rit. En nou dus eigenlijk wat we ze vorig jaar en ik het hele voorseizoen al het is gewoon heel stabiel zielen, geen rare dingen en constant in de top meidwan. Ja. Juster hebben we nog het mysterie van Starum. Op is weer de Freya Versena weer uit het veld. Weet je hem wat er gebeurd is? Dat hij de wedstrijd verliet? Ja, ik weet het. Ik weet net of Jens het ik weet. Nee, ik leer het wel dan. Nee, ik weet het net. Nee, we hebben er wel benijd naar. Dat hij averij ging maar de zwart bouwt. En of die Trowie of Krom, dat weet ik net. Maar ze konden in ieder geval net meer verder. En dat gebeurde tijdens de wedstrijd, kwamen ze erachter? Ja. Ah, dat is wel spietig dus. Ja. Ja, dat is altijd jammer dat het over je materiaal leidt. Maar ja, dat kan gebeuren. Dat heeft iedereen wel eens, denk ik. Ja, maar hadden we een beetje kritisch wijzen, mag dat eigenlijk net gebeuren. Nee. En je wil in zijn kampioenschap gewoon, als het gaat om deze 4-6 dagen, dus nou moet het gebeuren. Dus dan moet je direct verzwaren dat alles van die materiaal goed voor elkaar is. Ja. Dan maak je komers, want ja, alles moet goed wijzen, want in de Grutte A is nog niks beslissen. Nee, zeker niet. Want het is echt een strijd in deze klasse en er kunnen een heel soort scootjes komers maken op die titel. Ik ben heel benieuwd. Ben je hem er morgen wel? Ja, absoluut. Je bent er morgen wel? Vroeg op en ik pik morgen de hele dag in mij, dan weet je het vast. Hartstikke mooi. Jens en Sjoerd, dus die zullen morgen het commentaar weer van de Grutte A-klasse. Morgen de 4e dag van de IFKS en dan zien wij bij Sleert. Dan kun je goed zien op het strandje of zelfs us volgje. Heb je nou een vraag? Stel die lekker onderin. Vertel ik even een beetje, Sjog. Dat vinden we hartstikke leuk om te weten. Ik hoop dat je een hele mooie dag gewoon hebben. Wij wel. Ja, champagne zielen. Wie wil een beetje het wit van de dag, denk ik. Wien en zinnen. Mooie dag en ontmoen. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.